Hallo, hallo. Goedemorgen allemaal. 9:10. En we willen zeker 8:30 starten. En als de paarden aanwezig zijn, de jury staat al klaar, dan gaan we misschien wel een paar minuutjes eerder starten. Het weer is droog, het is mooi, het lijkt vandaag redelijk goed te blijven. En daar gaan we dan ook maar vanuit. Afgelopen woensdag begonnen op de centrale keuring natuurlijk met de Friso, Florian Bokaal, dressuur. Donderdag de jeugd gaat met ook weer dressuur. Gisteren het sportmatinee met de 3-jarige merries. Waarvan 2 prachtige kampioenen die we vanmiddag weer terug gaan zien bij het algeheel kampioenschap. En vandaag gaan we natuurlijk genieten van de oudere merries. Spannende momenten. Welke merries worden misschien vandaag nog kroon verklaard? Welke merries worden model verklaard? En daarbij wil ik ook iedereen heel veel succes wensen. Vooral de deelnemers, de eigenaren van de paarden en de fokkers. Maar ook zeker de trainingstallen. De jury wens ik heel veel succes. Qua organisatie hier in Haring is het altijd perfect voor elkaar. De banen liggen er mooi bij. De catering is goed. Dus wat dat betreft maken wij er een zeer mooie dag van. Heel veel succes iedereen. En we hopen aan het einde van de dag een hele mooie kampioen en de reservekampioen te kunnen huldigen. Maar daaromheen gaan we natuurlijk genieten van onze mooie zwarte parels in allerlei rubrieken. Heel veel succes iedereen. En wat voor mij betreft mogen de eerste groepen rubrieken wel naar de baan komen. In baan 1 gaan wij starten met de rubriek 6H4 tot en met 6-jarige stermerries. En in baan 2 gaan wij starten met de rubriek 6J4 tot en met 6-jarige stermerries. Op dit moment doe ik het speakeren nog even alleen. Henk Dijkstra is onderweg en die zal mij straks gaan bijstaan. En zo gaan we vandaag proberen om de dag weer vol te praten. In baan 2 hebben we inmiddels de eerste al staan. Prachtig op tijd. Jenna Wietske van der Polen. Een stermerrie van 14 april 2019. De vader is Tiemen 503.
De moeder is Wietske van der Polen. Een stermerrie van Maurits. Fokker-eigenaar PM Annema Hoekstra uit Hoornsterzwaag. In baan 2 staat opgesteld 209. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. De meesten zullen het weten, maar 4 tot 6-jarige stermerries komen hier op de keuring om misschien vandaag wel het voorlopige of definitieve kroonpredicaat te behalen. Ook wat betreft rubriek 6H in baan 1. Als u uw paarden klaar heeft, u mag komen. De jury is er klaar voor. Dan gaan we mooi op tijd van start. Het zal een lange dag worden, dus graag indien mogelijk, zo snel mogelijk, bij de banen. In baan 2 staat 204 opgesteld. Janneke van der Kadiek. Stermerrie van 26 februari 2019. De vader is Jouwe 485. En de moeder is Venna van der Alderiek. Een ster-preferente merrie van Lutger. Fokker-eigenaar T. de Boer uit Sint-Johannesga. 204 staat opgesteld in baan 2. In baan 1, vanaf de foyer gezien, de rechterbaan, staat opgesteld Sietske van de West-Friesenhof. Een ster A-merrie van Mathies. De moeder is Hendrikje van de West-Friesenhof. Een ster sportmerrie van Meeuwis. Fokker-eigenaar S. Vriend Boekschoten uit Bakhuizen. 255 staat opgesteld in baan 1. In beide banen keuren we op dit moment de 4 tot en met 6-jarige stermerries.
252 staat opgesteld in baan 1, Sjoukje van de Zuiderlijnen. Een stermerrie van 17 april 2021. De vader is Tiemen. De moeder is Imtje, een Maurits stermerrie. De fokker-eigenaar is Haardijnem uit Schraat. 252 staat opgesteld in baan 1. Tiemen keer Maurits. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. En Lieke van Oosterijn, de stermerrie nummer 203. Staat opgesteld in baan 2. De Ulbran keer Tjalle. Fokker-eigenaar, Langhoutbos. Nummer 203 staat opgesteld in baan 2. In baan 1 staat nummer 253, Rosa van Hilpen. Een dubbel A stermerrie van Wiemer. De moeder is Fruile van Hilpen. Een ster dubbel A merrie van Pier. Fokker-eigenaar De Vries uit Hindelopen. Nummer 253, Rosa van Hilpen. Wimmer keer Pier staat in baan 1.
220 staat inmiddels in baan 2. Mientje van Wetterzicht. Een stermerrie geboren op 7 maart 2030. De vader is Omer 493 en de moeder is Ildouw van Wetterzicht, een sterpreferente merrie van Tjalle. Fokker en eigenaren zijn GG van Dijkhuizen en MG Griffioen uit Volga. ...220 in baan 2, Mientje van Wetterzicht. Een stermerrie uit de combinatie Omer keer Tjalle. In baan 1 staat 257 Sietske O, een stermerrie van 8 mei 2021. De vader is Teun, de moeder is Margie O, een kroonsportmerrie van Jisse. Fokker D. Dijkstra uit Sint-Nicolasga en de eigenaren zijn D. Dijkstra en Christina Dijkstra uit Sint-Nicolasga. Nummer 257 staat in baan 1, Teun keer Jisse. 4 tot en met 6-jarige stermerries.
En in baan 2 staat opgesteld Madame SW, een ster dubbel A-merrie van Omer. De moeder is Yveske LG, een ster sport dubbel A-merrie van Tjarda. De fokker is S. Wind uit Nijenveen en de eigenaren zijn S. Wind uit Nijenveen en G. de Vrieze uit Nijenveen. Nummer 218 staat opgesteld in baan 2. In baan 1 staat opgesteld 259 Sinne, een stermerrie van 6 mei 2021. De vader is Tiemen 503. De moeder is Mila van Stal Bellefleur, een kroondubbel A-merrie van Norbert. Fokker is A. Hakkenbord uit 1. En de eigenaar zijn Cor en Nel Beentjes uit Heilo. Nummer 259 staat opgesteld in baan 1.
Nummer 206, graag met spoed naar baan 2. We staan op u te wachten. 206, graag naar baan 2. ...254 staat opgesteld. Sibranda, een stermerrie van 7 mei 2021. De vader is Jurre 495. En de moeder is Wietske Hesternienke, een stermerrie van Aan. Fokker-eigenaar JGM van Gelen uit Schinnen. Nummer 254 staat opgesteld in baan 1. In baan 2 staat nummer 206, Lotte van Bloemhof. Een stermerrie, geboren op 29 maart 2019. De vader is Johannes 484 en de moeder is Inger van Bloemhof. Een sport dubbel A-merrie van Stendert. Fokker F. Bloemhof en J. Bloemhof uit Bolsward. En de eigenaren zijn H en F van Rossum uit Marenkessel. 206 daarop gesteld, Lotte van Bloemhof, Johannes keer Stendert in baan 2.
Marissa. In baan 2 zijn we inmiddels al klaar met de eerste groep. De rubriek 6J, 4 tot en met 6-jarige stermerries. En die willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben. 206 mag binnenkomen. 220 mag binnenkomen. 209 mag binnenkomen. 204, 203 en 218. En als het goed is hebben we dan de groep compleet. 206 op kop. 220, 209, 204, 203 en 218. En zoals we altijd zeggen, dit is een voorlopige volgorde, nog niet definitief. De jury bekijkt ze nog even in stap. Is dit de juiste volgorde of wordt er nog geschoven? Volgens mij hebben we in baan 1 de laatste ook voor de jury staan. Dan gaan we zo van deze baan naar baan 1. Gaan we daar ook de volgende groep 4 tot en 6-jarige stermerries op tal zetten. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan Jan Hellings. Ja, dankjewel. Onze eerste groep 4 tot 6-jarige stermerries. Op kop gezet nummer 206. Een paard dat heel goed in trastype staat, veel front daarin heeft. Lange hals, goed gevormde hals ook. En de bouw grootramig is. Ook hoogbenig, goede romprichtingen. Ook voldoende sterk in de verbindingen. Beenwerk is rechtgesteld, ook voldoende hardheid erin. De stap is, heeft hij goede ruimte, voldoende kracht in de draf. Waardeert hij zich heel goed op. Heeft hij mooi opwaarts, heel lichtvoetig, goede balans erin. Kan ook makkelijk schakelen. Deze wordt gepromoveerd naar kroon.
Even correctie, dus hij wordt gepromoveerd naar voorlopig kroon. Dus definitief moet hij nog behalen. Dan gaan we verder met de 220. Ook een paard dat rasuitstraling toont, royale voorhand heeft. De bouw evenredig gebouwd is, ook sterke aansluitingen, voldoende lang gelijnd. Beenwerk heeft veel hardheid, ook rechtgesteld, wel iets sabelbenig in de achterbeen. Paard dat heel makkelijk stapt, goede ruimte en tact erin maakt. Ook in de draf heeft hij ruimte, is hij ook goede souplesse en lichtvoetig. Mocht daarbij nog iets meer ruggebruik hebben. Deze merrie wordt ook gepromoveerd naar voorlopig kroon. ...209, ook een merrie met veel rasuitstraling, jeugdige opdruk, mooi gevormde hals erin. Ook hoogbenig en evenredig gebouwd, wel iets fractiehellend in het kruis. Beenwerk heeft veel hardheid, veel kwaliteit, ook royale hoeven eronder, fractie sabelbenig. In de stap is hij actief en taktmatig, in de draf maakt hij veel houding. Heeft hij ook goede ruimte erin, mocht erbij nog iets meer souplesse tonen. Maar voldoende voor promovering naar voorlopig kroon. Verder met 204, ook een paard dat goed in trastype staat, een mooi gevormde hals, lichte hoofd-halsverbinding. De bouw evenredig gebouwd, hij is wel neerwaarts gebouwd, we missen de voorbeenlengte. Beenwerk heeft goede hardheid, royale hoeven. De stap, ja, dan mocht hij wat meer ruimte maken, hij is wel actief, maar blijft hij toch wat afgepast. De draf heeft hij goede ruimte, ook goed krachtig achterbeen, maar blijft te veel op een voorhand. Dus geen promovering naar hogere waardering. Dan 203 is een langgelijnde merrie, ook correct in de bouw, mooi evenredig gebouwd. Ook goed rastype, goed gevormde hals, mocht erbij iets meer halslengte hebben. Het hoofd is voldoende spreking. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook rechtgesteld. De stap heeft hij wel ruimte, mocht hij iets meer kracht tonen vanuit het achterbeen. Dat zien we ook terug in een draf. Hij maakt wel ruimte, maar we missen toch het dragende achterbeen. En wel voldoende souplesse, dus ook geen promovering naar hoge waardering. Dan 218, paard dat veel behangen heeft, mocht een front toch rijker zijn, een horizontale hals, mist er ook wat lengte. En de bouw is evenredig gebouwd, maar was strak in die bovenlijn. Vooral in de lentepartij. Beenwerk heeft voldoende hardheid, wel correct gesteld. De stap is ruim, dan mocht erbij meer activiteit tonen. In draf heeft hij ook goede ruimte, maar we missen dan toch ook het krachtige achterbeen. Dus geen promovering. Dankjewel Jan voor de uitleg in baan 2. 206, 220 en 209 voorlopig kroon en 206 en 220 zien we vanmiddag terug bij het kampioenschap 4 tot en met 6-jarige merries. Dan gaan we naar baan 1, die inmiddels ook al rondstappen. Dan steken we over. Ook weer een mooie collectie 4 tot 6-jarige stermerries. De jury is eruit. De volgorde blijft zo en ik geef het woord aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel Dick. Wij zijn inderdaad gestart met de rubriek 6H, 4 tot 6-jarige stemmerries.
Bij ons op kop geplaatst, nummer 255. Dat is een merrie die goed in verhouding staat, ook een edel hoofd heeft, goede halsvorm, goede lengte erin, verticaal gesteld, van een correcte, sterke bovenlijn. Het kruis is goed gelegen met een goede lengte. Beenwerk is hard en droog. De hoeven zijn voldoende royaal. In de stap daar zien we veel activiteit. Achterbeen sluit daarbij goed aan, laat daar ook een goede taktvaste stap zien. Draf is krachtig, toont daarin een goede gedragenheid. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon verklaard. Zou de volume van de microfoon iets harder kunnen? Dan nummer 254. Dat is een voldoende evenredig gebouwde merrie met een goede romprichting. Voldoende sprekend in het hoofd. Een wat zware hoofd-halsverbinding. De hals wat horizontaal aangezet. Voldoende sterk in de bovenlijn. Ook een goede kruisligging. De beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook royale hoeven. De stap is ruim en actief. Je stapt ook makkelijk door het lichaam. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. In draf maken ze voldoende houding. Ook een goede ruimte in het voorbeen. Het achterbeen zou nog iets meer door kunnen treden. Helaas, deze merrie hebben we geconstateerd dat ze een C-lijn heeft. Dus geen promotie tot voorlopig kroon. Nummer 257. Ook een voldoende evenredig gebouwde merrie. Voldoende sprekend in het hoofd. Een goede lengte in de hals. Correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag minder hellend zien. Het beenwerk aan zich heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is vrij sabelbenig. Ook zou wat minder week gecoat kunnen zijn in het achterbeen. De stap is voldoende ruim. Laat daarin ook een goede tact zien. Zou iets krachtiger kunnen stappen. In de draf. Daar draaft ze opwaarts, komt ze ook makkelijk in balans door een goede gedragenheid. Maar gezien de kwaliteit, het beenwerk, vandaag geen voorlopig kroon. Dan 259, voldoende langgeleide merrie die iets meer jeugd uit kan stralen. Voor het mooie een iets langer voorbeen kan hebben, wel voldoende sprekend in het hoofd. Correcte bovenlijn, het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Voorbeenstand zou het correcte kunnen zijn. Ook het achterbeen zal minder sabelbenig kunnen. Stap voldoende ruim en voldoende takmatig. Zou daarbij wat meer door het lichaam kunnen stappen. Wat meer lossigheid in de bovenlijn kunnen tonen. In draf voldoende krachtig. Zou iets ruimer kunnen. Ook hierin zouden we graag zien dat de merrie wat meer lossigheid in de bovenlijn toont. Geen promotie tot voorlopig kroon. Dan 252. Dat is ook een langgeleide merrie die iets op de voorhand gebouwd is. Voldoende sprekend in het hoofd. Al een lange hals die verticaal gesteld is. Ook een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis zou iets minder hellend kunnen zijn. Wel een goede lengte erin. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap, daar zouden we zien dat ze toch wat meer ruimte in het voorbeen maakt. Het achterbeen kan daarbij ook wat meer doortreden. De draf maakt ze een goede houding. Voldoende krachtig. Daar laat ze ook wel een goede buiging in het achterbeen zien, maar er zou wat meer souplesse kunnen tonen. Ook gezien de stap vandaag geen promotie tot voorlopig kroon. En 256, ook al voldoende in verhouding staande merrie die iets meer jeugd kan uitstralen. Al een voldoende sprekend hoofd heeft met een goede halsvorm. Correcte bovenlijn, kruis zien we graag iets minder hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, voldoende royale hoeven eronder. De stap heeft een goede tact, zou wat meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Het achterbeen sluit wel voldoende aan. In draf daar zien we toch dat ze wat hoog ritme heeft. Zouden we graag wat meer gedragenheid en souplesse willen zien. Dus geen promotie naar voorlopig kroon. Dankjewel. Ja, nummer 253. Het is al een royaal gebouwde merrie, lang gelijnd, die hoogbenig is. Het hoofd zou wat sprekender kunnen, wat zware hoofd-halsverbinding. Verder wel een correcte bovenlijn. Kruis goed gelegen met een goede lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zou iets minder sabelbenig kunnen zijn. De stap maakt wel voldoende ruimte. Alleen zouden we graag zien dat ze wat meer tact toont in de stap vandaag. In de draf veel buiging in het achterbeen, ook voldoende krachtig. Maar gezien de stap vandaag geen promotie tot voorlopig kroon.
Dankjewel. In baan 1 krijgen we een ereronde met de voorlopige kroonmerrie voorop. En daarachter de mooie 4 tot en met 6-jarige stermerries. Nee, niet 2,52. En dan gaan we in deze ring ook verder met de volgende rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Even een kleine aanvulling nog. Nummer 255 nodigen we uiteraard graag uit voor het kampioenschap. In baan 2 staat Sinne van Galinga Staten. Een stermerrie uit de combinatie Ulbrand Norbert. Geboren op 26 januari 2021. Fokker en eigenaar Geert Oosterhaven uit Tsum. ...261 Smaragd van Zomerstaten. De ster AAA Merrie staat opgesteld in baan 1. De vader is Arend, 515. En de moeder is Charmant van Zomerstaten. De stamboekmerrie van Lodewijk. Geboren op 17 mei 2021. En de fokker-eigenaar is Zomerstaten BV uit Mijnsherentland. Nummer 261 staat opgesteld in baan 1.
Baan 2 staat opgesteld 230. Micha G. van der Rietwaai. Een sterrenmerrie, geboren op 18 juni 2020. De vader is Marcus 491. En de moeder is Jalene van Zeenland. Een sterrenmerrie van Uldrik. Gefokt bij W. van der Veen in Langenzwaag. En in eigendom van H. Hoeks en mevrouw W. van der Veen uit Langenzwaag. Nummer 230 staat opgesteld in baan 2. Test. Voor de jury 264, Romke van Vierhuizen, sterdochter van Willem 508, geboren op 28 mei 2021. De moeder Dirkje H. En die is van Alwin 469, Fokker van Zeeburg in Oldenbroek en in eigendom bij A. de Ruiter Bosma in Kamperveen.
231 staat in baan 2. Romy Utegrachten, een stermerrie geboren op 1 februari 2021. De vader is Mathies 504, de moeder is Laukje van de Benninger. Een sterpreferente merrie van Dries. Fokker-eigenaar MHA Schothorst uit Soest. 231 loopt in baan 2. ...460 in ring 1, Rashida, een sterdochter van Tierde 501, geboren op 20 mei 2021. De moeder is Alice van de Waterhoeve, een stamboek, Mary van Gerben 479, Fokker P. Dekker in Grijpskerke, in eigendom bij Sipke Brouwer in Born-Bergen. Tierde maal Gerben, Rashida Ster. 460. Baan 2 staat 258. Panamera van de Hondshoeve. Een stermerrie uit de combinatie Epke keer Torben. Gefokt bij S.A. Snellenburg in Grashoek. En in eigendom van Stoeterij Boszorg BV uit Sint-Antonius. Geboren op 17 mei 2021. Nummer 258 staat opgesteld in baan 2. Epke keer Torben.
262 in ring 1. Rayleigh Jede, ster met een dubbel A, geboren op 10 mei 2021. De vader is Teun 505. De moeder Puk van Vels, Kroon Sport Triple A Merrie. Moedersvader Norbert 444. Fokker-eigenaren stal Jede in Steenwijk. Teun 505 maal Norbert 444. Rayleigh Jede, ster dubbel A, 262. Nummer 246 staat in baan 2. Tjitske Driske P. Een stermerrie uit de combinatie Tiede. De moeder is Driske Ritske P. Een ster dubbel A-merrie van Onne. De fokker is J. Peters uit Hogeloon. En de eigenaar is Zomerstaten BV uit Mijnserenland. Geboren op 15 april 2021. Nummer 246 staat opgesteld voor de jury.
Dan krijgen we de volgende groep 4 tot en met 6-jarige stermerries in baan 2 binnen in de volgende volgorde. 231. 231 mag als eerste binnenkomen. 227. 317, 246, 230 en dan 258. 231, 227, 317, 246, 230 en 258. Dan hebben we deze rubriek 6K rondstappen in baan 2, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Ring 1, 265. Renske van Tessa, geboren op 12 juni 2021. De vader is Marcus 491. De moeder Tessa Sjoukje, een sterdochter van Wisse 408. Fokker J. van den Ende in Wezep in eigendom bij G.J.J. Boersma en J. Bijlaert in Stegeren. 265 Renske van Tessa, Marcus keer Wisse. De jury is eruit en ik geef het woord aan Jan Hellings. Ja, dankjewel. Onze tweede groep 4 tot 6-jarige sterrenmerries. Op kop geplaatst nummer 231. Dat is een merrie die goed in trastype staat, ook een jeugdige opdruk heeft. Correct gebouwd, mooi evenredig gebouwd, goede romprichting. Beenwerk heeft veel hardheid erin, ook rechtgesteld, fractie sabelbenig. Een vlijtige actieve stap, ook in een draf lichtvoetig, goed ruimte maken, een goede balans erin. Wordt gepromoveerd tot voorlopig kroon. Dan nummer 227, ook een merrie met veel rasuitstraling, lange hals erop, goed gevormd. Helder hoofdje erop, ook in de bouw lang gelijnd, goede schouderpartijen, ook goede rug, veel lengte in kruis, fractie hellend. Beenwerk heeft goede hardheid, ook royale hoeven in, rechtgesteld. Goede stap met ruimte en tact erin. Draf ook een ruimte, veel buiging in de gewrichten, fractie hoog ritme, mocht er ook bij iets meer reizen, maar wordt wel gepromoveerd tot voorlopig kroon. Dan nummer 317. Dat is een royaal gebouwde merrie, lang gelijnd. Mooi evenredig ook, royale schouderpartijen, sterke rug erin, een lang kruis. Ook goed rastype, het hoofd kon iets sprekender zijn. Beenwerk heeft goede hardheid, veel kwaliteiten erin. Mocht wat royaler in de hoeven zijn. Een ruime vlotte stap, ook in een draf. Goede ruimte erin, krachtig in de achterbeen. En ook mooi opwaarts. Ook deze merrie wordt gepromoveerd voor voorlopig kroon.
Nummer 246 is een hele luxe merrie. Ook goed een trastype, lange hals, lichte hoofd-halsverbinding, mooi edel hoofdje erin. En de bouw is evenredig gebouwd. Kon in de bovenlijn een fractie sterker zijn, mocht ook wat meer lengte in het kruis hebben. Beenwerk heeft ook een goede hardheid. De stap is taktmatig met voldoende ruimte. De draf is ook wel goede ruimte, maar het blijft een beetje hoog ritme, mocht u wat meer balans tonen. Dus vandaag geen promovering. Dan nummer 230, ook een merrie met veel rasuitstraling, edel hoofdje, veel behang, veel front erop. De hals kon iets meer bespiering zijn. Dat zien we ook een beetje terug in de bouw. In de bovenlijn kon hij toch wel rijker in de bespiering, wel voldoende evenredig gebouwd. Beenwerk heeft ook goede hardheid, kon iets correcter in de voorbeenstanden. Een taktmatige en een vlijtige stap, een draf. Ook wel lichtvoetig, maar mocht er toch iets meer op het achterbeen komen, iets meer balans tonen. Vandaag ook geen promovering voor Kroon. Dan nummer 258, ook een merrie met goede rasuitstraling, edel hoofdje, goed gevormde hals. Is wel ietsje zwaar aan de hoofd-halsverbinding. De bouw hoogbenig. Ook lang gelijnd, wat hellend in het kruis. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook wel heel sabelbenig in het achterbeen, een beetje stijl gekoord in het voorbeen. De stap wel maar ruimte, maar was wat zoekend naar de juiste tak erin. Een draf ook ruimer, maar we missen toch het dragende achterbeen. Had altijd soms ook wat zoekend naar de juiste ritme. Dus vandaag ook geen promovering. Paarden nummer 231 en 227 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dankjewel voor de uitleg van deze groep. 4 tot en met 6-jarige stermerries. Waarvan 3... En dan mag rubriek 6a zich gereed maken. Rubriek 6a, de paarden rubriek 6a mogen naar de baan komen. Vanaf nummer 200. 4 tot en met 6-jarige stermerries, derde groep, mogen richting baan 2 komen. Ring 1, de voorlopige volgorde, schrijft u maar even mee. 264, 261, 262, 318, 265. Ik herhaal. 264, 261, 262, 318 en tenslotte 265. Gaat de groep nog even rondstappen, geeft de jury nog even gelegenheid om die paarden ook in alle ontspanning nog eens even rond te zien stappen. En dat kan natuurlijk nog wel eens leiden tot een verschuiving, dat wachten we natuurlijk in alle rust af.
202 staat in baan 2. Lise van de Sprong, ster dubbel A-merrie Marcus keer Heinze. Gefokt en in eigendom van A. van Kempen, Elberse uit Rijkenvoort. Nummer 202 staat opgesteld in baan 2. Goed, dan zijn we hier toe aan het moment dat we van de voorzitter van de jury, Manuel Gasseling, iets horen over deze groep. Ja, dankjewel Henk. Ja, de uitslag van rubriek 6i. We hebben op kop staan nummer 264. 264 is een langgelijnde, evenredig gebouwde merrie met een edelhoofd, met een goede halsvorm, met veel lengte erin, ook wel veel behang. Correcte bovenlijn, het kruis heeft een goede lengte, beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is ook wel rechtgesteld. Het achterbeen is iets ouderbenig. Dus de stapel laat een goede takt zien, is ook ruim. En daarbij sluit het achterbeen goed aan. In de draf daar zien we veel balans, een krachtig achterbeen, kan daarbij ook makkelijk schakelen. Deze merrie verklaren wij vandaag voorlopig kroon. Dan nummer 261. Dat is een evenredig gebouwde merrie die een jeugdige opdruk heeft. Goede romprichting, ook een sprekend hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn. Het kruis heeft ook een goede ligging en een goede lengte. Het beenwerk is hard en droog. Het achterbeen zouden graag wat minder sabelbenig zien. De stap was overwegend wel actief en goed door het lichaam gestapt, maar bleef daar wel wat gespannen in. De draf in een rustig tempo laat ze veel gedragenheid en ook lichtvoetigheid te zien. Deze merrie heeft ook een goede test gelopen. Deze merrie kan daardoor definitief kroon worden verklaard. Dan nummer 262. Dan een hoogbenige merrie met een goede romprichting. Ook een edelhoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn. Kruis zou iets minder hellend kunnen zijn, wel voldoende lengte. Beenwerk is hard en droog. Hoeven zouden iets royaler kunnen, maar wel correct gesteld verder. De stap, goede ruimte, actief. Het achterbeen sluit erbij goed aan. In de draf maakt ze ook een goede ruimte in het voorbeen. Voldoende krachtig. Ook deze merrie heeft al een voldoende test gelopen om definitief kroon te worden vandaag. Dan nummer 318. Dat is een grootramige merrie die wel een voldoende belijning heeft. Ook een voldoende sprekend hoofd. Verticale hals die goede lengte heeft. De lendene partij zou iets sterker aan kunnen sluiten. Het kruis iets minder hellend. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Dan kan de voorbeenstand wel iets correcter zijn. In stap, daar zien we een goede ruimte. Is ook actief, stapt goed door het lichaam. In de draf, daar heeft ze ook een goede ruimte in het voorbeen. Voldoende buiging in het achterbeen. Blijft daar wel iets op de voorhand. Helaas, deze merrie hebben we ook een C-lijn geconstateerd. Dus deze merrie kunnen we niet promoveren tot voorlopig kroon. Dan nummer 265. De merrie die misschien iets gerekt aandoet. En iets jeugdiger zou kunnen zijn, al wel een sprekend hoofd heeft, al een voldoende halsvorm, wel een correcte bovenlijn, goed gelegen kruis. Beenwerk is hard en droog. In de stap daar zou ze iets meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Het achterbeen sluit wel voldoende aan, maar zou iets krachtiger kunnen zijn. In de draf ook voldoende ruimte in het voorbeen. Zou daarbij wat meer in verbinding kunnen draven. De bovenlijn iets meer beter kunnen gebruiken daarin. En mede door de beweging vandaag geen voorlopig kroon. Eigenaren van harte. Dan hadden wij in de baan nog bij jullie in de catalogus nummer 260. Voor ons hier in de baan 460. Die hebben wij doorverwezen naar de nakeuring. En bij deze rubriek wijzen we de eerste twee paarden graag aan voor de kampioenskeuring. Dankjewel, Manuel Gasseling, mede namens Sabine Zwagen en Corrie Terpstra, alle drie leden van de inspectie van het stamboek, voor je uitleg bij deze rubriek. 264 en 261 zien we dus later vanmiddag terug voor de kampioenskeuring.
207 staat opgesteld in baan 2. Jet van het Lansink, een ster A, merrie uit de combinatie Tiemen. Keer Norbert, moeder is Pleun van het Lansink, model preferent prestatie AA. De fokker is M.H. Lohman uit Zwichelte. En de eigenaar is M.H. Lohman uit Zwichelte. Nummer 207, Jet van het Lansink. ...201 staat opgesteld. Lady G. Ster triple A-merrie van Tiede. De moeder is Oedille van Groot Altena. Model dubbel A-merrie van Uldrik. Fokker en eigenaar is Gerarda van Harten uit Lunteren. Nummer 201 staat opgesteld in baan 2. Lady G. Tiede keer Uldrik.
Ring 1, rubriek 7a. Een tweetal gezoogde merries. Te beginnen met 266, Hester van Verwoerden, een sterdochter van de hengst Omer 493, geboren op 23 april 2018. De moeder is Lutske van Verwoerden, een stamboekmerrie van Doortje 420, Fokker Klaas Bakker in Verwoude, in eigendom bij A&M Timmer te Verwoude. 266, Omer maal Doortsen, Hester van Verwoerden. Laurine W. van der Sprong, een ster AAA-merrie, staat opgesteld in baan 2, 205. De vader is Uize 489, de moeder is Wijke van de Hinsteblom. Een stermerrie van Beert. Fokker-eigenaar is A. van Kempen, Elberse uit Rijkenvoort. Nummer 205 staat opgesteld voor de jury Laurine W. van der Sprong. Uize keer Beert. Ring 1, rubriek 7a, 321.
Hetty van Bungarten, sterdochter van Omer 493, geboren op 25 mei 2018. De moeder Niske van de Boppelan, sterdochter van Anders 451. Fokker-eigenaar Vanessa Bungarten in Baar-Vrijlingen. 321 Omer maal Anders in Hetty van Bungarten. Nummer 200 staat opgesteld in baan 2. Keetje van der Brillenhof. Een dubbel A-merrie van Hette. Als vader. Mevrouw van der Brillenhof. De ster Sport A-merrie van Ulderik is de moeder. De fokker is Willems van de Meeraker. Uit Hunsel. En de eigenaar is Toeterij Boszorg BV uit Sint-Antonius. Nummer 200 staat opgesteld Keetje van der Brillenhof. Een Hette uit een Ulderik. 4 tot en met 6-jarige stermerries rubriek 6a.
Dan komen hier in ring 1 die 2 zojuist beoordeelde merries terug. In de volgorde zoals ook in uw catalogus staan, 2,66 en dan 3,21. En dan vervolgen we zo dadelijk uiteraard in dezezelfde ring met rubriek 7b. Geef het woord aan juryvoorzitter Manuel Gasseling. Ja, dankjewel. Ja, dan de uitslag rubriek 7a. 7 jaar en oudere stemmerries. 2 merries gekeurd, 2 merries in de baan. Dat zijn beide merries die dit jaar een veul hebben gezoogd. Op kop gezet nummer 266. Dat is een al voldoende langgelijnde, royaal gebouwde merrie. Met een sprekend hoofd, met een goede halsvorm, veel lengte erin. Al een correcte bovenlijn. Het kruis is iets hellend, maar heeft wel een goede lengte. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook royale hoeven. In stap, daar zien we, zet ze het voorbeen goed naar voren weg. Een actieve stap, goede takt erin. In de draf, daar zou ze misschien iets meer oprichting kunnen draven. Maar ze laat wel veel buiging en veel kracht in het achterbeen zien. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroonverklaard. Dan nummer 321. Dat is al een langgelijnde merrie. Iets sprekender in het hoofd kan zijn, een iets zware hoofd-halsverbinding heeft. Verder wel een voldoende halsvorm, al een sterke bovenlijn. Het kruis is ook iets hellend, wel voldoende van lengte. Het beenwerk zou in totaliteit wat meer kwaliteit kunnen uitstralen. Iets royalere hoeven zou ook niet meer staan. In de stap daar kan het voorbeen wat verder naar voren weggezet worden. Het achterbeen zou wat meer buiging kunnen tonen, wel voldoende takmatig. In de draf daar maakt ze voldoende houding, maar zou het achterbeen wat meer door kunnen treden. Gezien de bewegingsvorm vandaag geen promovatie tot voorlopig kroon. Dankjewel. Dankjewel. De linten. Voorlopig kroon de op kop geplaatste Hester van Verwoude, een jonge omer uit een Duitse moeder. Fokkereigenaar Klaas Bakker te Verwoude in eigendom bij A&M Timmer in Verwoude. En vervolgens Hetty van Bungarten, de omer maal anders. Van Vanessa Bungarten uit Baar Vrijlingen. Geen uitnodiging in deze rubrieken. Dan gaan we naar baan 2. Rubriek 6a gaan we op tal zetten. De paarden mogen in de volgende volgorde binnenkomen. 205. 205 op kop. Dan 200, 207, 201 en 202. ...205, 200, 207, 201 en 202. En dan hebben we volgens mij de groep compleet. ...205, 200,
207, 201 en 202. Rubriek 6a, 4 tot en met 6-jarige stermerries. En dan mag rubriek 6b zich al voorbereiden om hier naar de baan te komen. Naar baan 2, rubriek 6b mag inmiddels richting de baan komen. De jury is eruit en dan geef ik het woord aan de heer Hellings. Oké, onze derde groep paarden op kop gezet nummer 205. Dat is een grootramig paard, correct gebouwd, goede bovenlijn erin, mooie romprichting, opwaarts gebouwd. Tras ook voldoende rastype, voldoende sprekend hoofd, de hals heeft voldoende lengte, mocht wat meer neklengte hebben. Het beenwerk heeft ook een goede kwaliteit, is rechtgesteld, een goede hardheid. Het paard dat heel makkelijk stapt, mooie ruimte erin maakt, tact pakt en ook door het lichaam stapt. Ook in een draf mooi vanuit achteren vertrekt, opwaarts en veel ruimte en balans erin toont. Deze merrie wordt ook gepromoveerd voor voorlopig kroon. En daar is een goede test bij, dus dan wordt hij definitief kroon. Dan gaan we verder met nummer 200. Een paard dat veel statuur toont, goed in het rastype staat. Mocht nou bij nog iets meer luxe snit hebben. Ook in de bouw correct gebouwd, lang gelijnd, goede bovenlijnen, veel lengte in het kruis, fractie hellend. Beenwerk heeft ook een goede hardheid. Mocht er in de afwerking ook iets fijner zijn. Maar royale hoeven onder. Paard dat ruim stapt met een goede tact. Ook voldoende actief is. En een draf zich ook wel opwaardeert, sterk achterbeen, heel makkelijk van de vloer komt en goede balans toont. Ook deze merrie wordt gepromoveerd naar kroon. Dan nummer 207. Merrie die modern gebouwd is, lang gelijnd, sterke bovenlijn erin heeft, ook een lange kruis. Goed in het rastype, een verticale hals, fractie zwaar in die hals. Mocht ook in de hoofd-halsverbinding iets lichter zijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit, rechtgesteld, voldoende hoeven. De stap heeft ook goede tact, ruimte. Mocht daarbij nog iets meer souplesse tonen. Maar de draf ook sterk van achteruit. Een goede balans erin. Mocht erbij het voorbeen nog verder uitleggen. Deze merrie wordt ook gepromoveerd naar voorlopig kroon. Dan nummer 201. Ook een sterk gebouwde merrie, lang gelijnd, goede bovenlijn, lang kruis, fractie neerwaarts. Ook goed een trastype, royale voorhand erin, veel fronttonend, een beetje klassieke opdruk, beenwerk, goede kwaliteit, royale hoeven erin, ook rechtgesteld beenwerk. Ook een voldoende stap, met goede ruimte erin en tact. Een draf ook krachtig vanuit het achterbeen, heel lichtvoetig en ruimte. Deze merrie wordt ook kroon. Dan nummer 202. Merrie die door het vele behang toch wel rasuitstraling heeft. Een besprekend hoofdje. Mocht in de hals iets meer verticaal en meer kap tonen. In de bouw evenredig gebouwd, maar de totaliteit mocht hij wat meer langer gelijnd zijn. Beenwerk heeft wel goede hardheid, kon wat karakter in de voorbeenstand. De stap heeft voldoende ruimte en tact, mocht daarbij iets meer souplesse tonen. De draf is ook voldoende lichtvoetig in ruimte, kon daarbij nog wat meer dragen vanuit het achterbeen. Deze merrie wordt niet gepromoveerd. Paarden nummer 205
en 200 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dankjewel Jan voor de uitleg van deze rubriek. 6a, 205 kroon geworden. 200 is kroon, 207 voorlopig kroon, 201 kroon en 202 is natuurlijk een hele mooie eerste premie Ster-Merrie. 205 en 200 zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. En dan mag rubriek 6b naar de baan komen. Rubriek 6b mag naar baan 2 komen. En dan hadden we hier zojuist al 267 voor de jury. Is intussen al beoordeeld en de baan alweer verlaten. Wiltje van de Annahoeve, de Tonjes keer Onne van KD de Vrij in Heemskerk. Vervolgens hier 268, Anna van Wetterzicht, een sterdochter van Johannes 484. De moeder Wietske van der Loodijk, sterpreferent. Moedersvader Oege 267, Fokker J.J. Griffioen in Kortenhoef. En in eigendom bij GGF van Dijkhuis en een MG Griffioen in Vollega. ...208, Lopke van de Peesterhoeve. Ster-Merrie geboren op 24 april 2019. De vader is Marcus 491. En de moeder is Nienke van der Kleiterp. Ster-Merrie Norbert. Fokker-eigenaar is J. Eckhart uit Peest. Nummer 208, Lopke van de Peesterhoeve. Marcus keer Norbert. In baan 2.
Vervolgen we in ring 1 met 272. Harmina van de Klaster. Ster, geboren op 10 april 2018. De vader is Julius 486. De moeder Carina van de Klaster, een sterdochter van Standard 447. Fokker O.M. Maus in Koudem en in eigendom bij B. de Groot in Grauw. Julius maal Standard. Harmina van de Klaster 272. (2:14) staat opgesteld in baan 2. Moed van het Hoge Land. Stermerrie geboren op 18 januari 2020. De vader is Alwin 469. De moeder is Reina van Stal Zadelhof. Stermerrie uit Pier. De fokker is JWGT Weterings uit Uithuizen. En de eigenaar is Westra Tegelaar uit Sumaar. Nummer 214 staat opgesteld in baan 2. Alwin keer Pier.
In uw catalogus onder 270, maar hier in de baan met 470. Didi van Boskzicht, een stermerrie uit 2017. De vader is Julius 486. En de moeder Nienke van Boskzicht, een stamboekmerrie van Onne 376. Fokker Stoeterij Boskzicht in Balk en in eigendom bij Fleur van Kempen in Rijkenvoort. 470, Didi van Boskzicht, Julius keer Onne. ...213 staat in baan 2, Jitske van de Vierhuizen. Een stermerrie, geboren op 5 juli 2019. De vader is Alwin 469 en de moeder is Oetske S, een stermerrie van Brandes. De fokker is van Zeeburg uit Oldebroek en de eigenaar is Melissa Klaassen uit Dodewaard. Nummer 213, Jitske staat opgesteld voor de jury. Alwin keer Brandes.
Rubriek 7b, ring 1, 271. Else T. van der Boppelan, ster dubbel A, geboren op 1 juni 2017. De vader is Janus 484, de moeder Els FT, Kroon Sport, preferent en prestatie. Fokkereigenaren R&J Tjeertsma in Drogeham. Johannes Maal Fabe, Else T. van der Boppelonnen, ...212 staat opgesteld. Joliese Beurt van Vriesburg, een triple A stermerrie uit Ulberan. De moeder is Liesebeurt M. Een Kroon Sport, dubbel A merrie van Tjalbert. Fokker-eigenaar WP Elzinga en Anja Roos uit Nijholt-Paarden. 212 staat opgesteld voor de jury. Geboren op 26 februari 2019. Ulberan keer Tjalbert. ...215 staat opgesteld in baan 2. Mette van de Wolwarren. Een ster dubbel A-merrie van Heike. De moeder is Vrouwtje van de Wolwarren. Een kroon dubbel A-merrie van Maurits. Fokker-eigenaar T. Vaarstra van de Ploeg uit Oudega. 215 staat opgesteld. Mette van de Wolwarren. Heike keer Maurits in baan 2.
opgesteld. 269. Ring 1, 7 jaar en oudere sterren. Elana T., geboren op 2 maart 2017. De vader is Hessel 480. De moeder Veerle C. model AA. Moedersvader Beert 411. Fokker Arno Thomassen in Lunteren. En in eigendom bij N.M. van Steenis in Geldermalsen. 269. Hessel maal Beert. Elana T. Catalogus nummer 269. Nummer 210 staat opgesteld in baan 2. Klaske van de Lage Landen, een ster AA-merrie. Geboren op 19 april 2019. De vader is Alwin 469 en de moeder is Sitske van de Lage Landen, een stermerrie uit Onne. De fokker is JC van der Lippen en JPANAJ van der Lippen uit Linden. En de eigenaar is JC van der Lippen uit Linden. 210 staan opgesteld in baan 2. Klaske van de Lage Landen in de rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries.
Goed, dames en heren, gaan we naar de voorlopige opstelling van rubriek 7b. 272, 271, 470, 268, 269 en tenslotte 267. Ik herhaal ze nog een keer voor u. 272, 271, 470, 268, 269, 267. Dat is het klassement voorlopig in rubriek 7b. En dan gaan we uiteraard rondstappen. En dan komt de laatste uit deze groep. In de baan 211. Jils van Stal-Berkmeer. Een ster-sportmerrie uit de combinatie Nane keer Ilke. Fokker-eigenaar Stal-Berkmeer uit Opdam. 211 start opgesteld voor de jury in baan 2. Jils van Stal-Berkmeer. Nane keer Ilke. ...470 mag nog een plaatsje opschuiven. 470. 1 naar voren. Ja, en dan zie je, dames en heren, dat dat rondstappen toch nog wel degelijk zijn invloed heeft. De jury was nog druk in conclaaf. En dan zie je dat dat toch nog tot een verschuiving leidt. Spanning langs de kant. De jury is er nu uit en ik geef voor het commentaar op deze groep met alle genoegen het woord aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel Henk. Ja, wij gaan over naar de uitslag van rubriek 7b, 7 jaar oude stemmerries. Op kop geplaatst nummer 272. Dat is een hoogbenige merrie die goed in verhouding staat, voldoende sprekend is in het hoofd.
verder een goede halsvorm heeft, sterke bovenlijn. Het kruis is goed gelegen, voldoende kwaliteit. Ook royale hoeven eronder. Het voorbeenstand zou iets correcter kunnen. In stap daar zien we veel ruimte, goed, veel activiteit erin. Ook een goede takt in de stap. In de draf daar zien we een krachtige draf met een goede buiging in het achterbeen. Heeft ook veel gedragenheid in de draf. Deze merrie verklaren we voorlopig kroon vandaag. Dan nummer 470, voor jullie nummer 270. Dat is een langgelijnde merrie. Voldoende sprekend in het hoofd. Voor het mooie zou ze een iets lichtere hoofd-halsverbinding kunnen hebben. Wel een verticale hals met een goede lengte. Ook wel een correct aangesloten bovenlijn. Goede kruisligging en een goede kruislengte. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap ook wel ruim. Het achterbeen sluit goed aan daarbij. We hebben hem net op tal hebben we hem nog eventjes laten lopen in ontspanning. Dan pakt ze mooi de ruimte. In de draf dan zien we ook een goed gebruik van het achterbeen, een goede houding erbij. Ook deze merrie voorlopig kroon vandaag. Dan 271. Dat is ook een langgelijnde merrie, voldoende sprekend hoofd. Al een lange hals met een correcte bovenlijn. Het kruis zou graag wat minder hellend willen zien. Wel voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap, daar zou ze wat meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Het achterbeen kan daar ook wat meer aansluiten. In de draf is lichtvoetig, het toont ze heel veel gedragenheid, veel balans. Maar gezien de stap vandaag, geen voorlopig kroon. Dan 268. Een langgelijnde merrie die iets gerekt aandoet. Wel voldoende sprekend in het hoofd, wel iets lang. Wel een goede halsvorm, veel lengte. Correcte bovenlijn. Het kruis is goed gelegen, ook voldoende lengte daarin. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De voorbeenstand zou graag iets correcter willen zien. De stap is voldoende ruim, zou het achterbeen wat meer aan mogen sluiten. In de draf daar zien we voldoende houding. Dan zouden we graag wat meer ruggebruik, dus we wat meer in verbinding kunnen draven. Voor deze merrie vandaag geen voorlopig kroon. En nummer 269, ook wel een merrie die voldoende in verhouding staat. Voldoende sprekend in het hoofd. De hoofd-halsverbinding zouden we graag iets lichter willen zien. Wel een lange hals met een correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, is goed gelegen. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen is wat rechtgesteld. In de stap daar zien we voldoende ruimte. Want vandaag toch wat moeite om de goede tak te vinden. In de draf daar blijft ze wat op de voorhand. Zou iets meer souplesse willen zien. Geen voorlopig kroon voor deze merrie vandaag. Aan 267. Voldoende evenredig gebouwd. Ook voldoende sprekend in het hoofd. De hoofd-halsverbinding doet erg zwaar aan. Wel een voldoende lange hals. De rug is sterk, iets gedreven op de lendenen. Het kruis heeft veel lengte, wel iets hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Dus de voorbeen is wel wat onderstandig. In de stap daar zien we een goede ruimte en een goede takt. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. De draf, daar blijft ze iets op de voorhand. Wel voldoende buiging in het achterbeen. We zouden graag zien dat ze het achterbeen wat meer doortreedt. Dus geen verhoging naar voorlopig kroon vandaag. Dan gaan we naar baan 2, rubriek 6b. De volgorde is daar 210, 215, 212, 214, 211, 213 en 208. En volgens mij is de jury eruit en dan geef ik de microfoon aan de heer Hellings. Aankop dus 270, dan 470 die in het programma staat als 270. Dan 271, 268, 269 en 267. Nummer 210.
Paard dat goed in trastype staat. Royale voorhand, lange hals, ook goed gevormde hals, sprekend hoofd. En de bouw hoogbenig is en lang gelijnd. Wel een fractie hellend in het kruis. En beenwerk heeft een goede hardheid. Mocht daar wel iets meer royaler zijn in de hoeven. De stap heel vlijtig, goede ruimte erin. Mocht daarbij nog iets meer actie tonen. En eraf waardeert hij zich wel op goede houding, gewille ruimte, lichtvoetig en krachtig vanuit het achterbeen. Deze merrie wordt gepromoveerd. Naar Kroon. Dan nummer 215. 215 is een voldoende rassige merrie, wel front erop, iets zware hals, sprekend hoofdje, ook voldoende behang. En de bouw correct gebouwd dus, goede bovenlijn erin. Totaliteit mocht hij wat iets meer rek hebben in het lichaam. Beenwerk heeft wel veel hardheid erin, ook correct gesteld. Paard dat heel vlijtig stapt, mooie ruimte erin pakt en goede takt en veel souplesse toont. Ook een draf goede houding maakt, een krachtig achterbeen heeft, mocht daarbij nog iets meer reizen. Maar deze merrie wordt ook gepromoveerd naar Kroon. Dan nummer 212, ook een merrie met jeugdige en een luxe opdruk. Mooie voorhand erin, goed gevormde hals, ook een sprekend hoofd. En de bouw hoogbenig is en modern, ook voldoende sterke bovenlijn heeft. Beenwerk heeft ook voldoende kwaliteit, dus rechtgesteld. De stap heeft hij goede takt, mocht erbij nog net iets meer ruimte pakken. Maar wel voldoende krachtig. En de draf ook goede ruim, voldoende balans en goede houding. Deze merrie wordt ook kroon verklaard. Dan nummer 214. Dat is een langgelijnde merrie, ook een degelijke merrie, sterke bovenlijn erin, evenredig gebouwd. Ook goed rastype, royale voorhand. Mocht er misschien dan net iets meer luxe opdruk hebben. Goede hardheid in de benen, ook rechtgesteld beenwerk. De stap, goede ruimte, een goede kracht erin, goed door het lichaam gestapt. Ook in een draf maakt hij veel houding, een goede ruimte en opwaarts. Deze merrie wordt ook gepromoveerd naar voorlopig kroon. Dan gaan we verder met nummer 211. Een merrie die goed in het rastype staat. Veel front toont, ietsje zwaar aan die hals is. Hoofd is voldoende sprekend. De bouw evenredig gebouwd. Mocht wat hoogbeniger zijn. Beenwerk heeft goede hardheid. Dus is iets onderstandig in de voorbenen. De stap is goede activiteit. Ook goede souplesse erin. En de draf heeft hij ook wel ruimte, maar blijft het toch wat een hoog ritme. Moet hij meer op het achterbeen komen en iets meer balans tonen. Dus deze merrie wordt niet gepromoveerd. Nummer 213. Een merrie die rijk en trastype heeft, door royale voorhand, lange hals. Kijkt mooi de wereld in. De bouw ook evenredig gebouwd, dus lang gelijnd. Goede bovenlijn erin, wat ietsjes hellend in het kruis. Beenwerk ook goede hardheid, royale hoeven, fractie sabelbenig. De stap wel ruimte, maar mocht hij toch wat meer kracht tonen. Ook een draf wel ook een goede ruimte, maar een beetje een hoog ritme. Moet toch meer balans en meer souplesse tonen. Vandaag geen promovering. Dan nummer 208. Ook een merrie een goede trastype staat, een lange hals. Mocht daarbij iets meer kap hebben. Wel veel behang erop, ook sprekend hoofd. En de bouw voldoende lang gelijnd. De bovenlijn mocht iets rijker zijn in de bespiering. Fractie hellend in het kruis. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Kon wel iets correcter in de voorbenenstand. De stap is goede ruimte en takt. Een draf
Maakt hij ook wel ruimer, maar blijft hij een beetje op de voorhand. Mocht hij iets meer dragend hebben en iets meer balans tonen. Vandaag ook geen promovering. Paarden nummer 210 en 215 wordt uitgenodigd voor de kampioenschap. Dankjewel Jan voor de uitleg. 210 en 215 zien we vanmiddag terug bij het kampioenschap. 4 tot en met 6 jaar. Beide zijn kroonverklaard. 212 wordt kroon. 214 voorlopig kroon. 211, 213 en 208. Natuurlijk bedankt. 3 prachtige eerste premie stermerries. En wie weet wat de toekomst nog brengt. Ring 1 inmiddels begonnen met rubriek 7C. 2,74 is al geweest. We zijn toe aan 2,75 op dit moment voor de jury. Mirke van de Slachterdiek, ster sport AA, geboren op 6 april 2012. De vader is Reinder, 452. De moeder Rieke van de Slachterdiek, sterdochter van Olof, 315. Fokker J. van der Wal in Bozem. En in eigendom bij Dressuur en Menstal Laurena in Alphen. 2,75 Reinder maal Olof. Mirke van de Slachterdiek. ...217 staat opgesteld. Metske T. van Sessing, een stermerrie uit Tjebbe, 500. De moeder is Boukje T. van Sessing, een kroon dubbele A-merrie van Epke. De fokker is Tank uit Vragender. En de eigenaar is Monique Amico uit Marem. Metske is geboren op 21 februari 2020. En we zijn inmiddels aangevangen met de rubriek 6C, 4 tot en met 6-jarige stermerries.
278 staat voor de jury opgesteld. Yveske B. Ster AAA, geboren op 26 mei 2018. De vader is Menne 496. De moeder Marijke H. Ster preferent. Moedersvader Pieter 312. Fokker-eigenaar H. Bos in Hierden. Menne maal Pieter. Yveske B. 278. ...221 staat opgesteld in baan 2. Nelly W. Een stermerrie geboren op 2 maart 2020. De vader is Jouwe 485. En de moeder is Tessa W. Een stermerrie van Wolvert. De fokker is Dorette Prees-Wille uit Klutsen. En de eigenaar is Alice van der Wal uit Siegerswoude. Nummer 221 staat in baan 2. Nelly W. Jouwe keer Wolvert. Vervolgen we hier in ring 1 met 277. Heitske van de Weideblik, ster AA. De vader is Hette 481. De moeder Ildau van Koudenburg
een sterdochter van Heitse 425. Fokker J. Louter in Andijk, in eigendom bij J. Kistemaker de Goede in Warder. Hette maal Heitse 277 Heitske van de Weideblik. (216) staat in baan 2 opgesteld. Mevrouw van Wagensveld. Een stermerrie geboren op 26 februari 2020. De vader is Alwin 469. En de moeder is Nienke van het Oostende. Een stermerrie uit Jerke. De fokker is van Wagensveld uit Ede. En de eigenaar A. Brouwer uit Lunteren. 216 staat opgesteld. Mevrouw van Wagensveld. Alwin keer Jerke. (273) opgesteld voor de jury. Hinde R. Ster triple A, geboren op 22 maart 2018. De vader is Alwin 469. De moeder Leni van Oostenburg. Ster preferent. Moedersvader Doodsen 420.
Fokker-eigenaar R. de Jong in Oude Horne. Alwin maal Deutschen 273 Hinde R. ...219 Mara van de Noordermar. Een sportdubbel A-merrie van Tiede. De moeder is Bijtske van Oosterijn. Een kroonpreferente dubbel A-merrie van Jisse. De fokker is L. Volkersma uit Molkwerum. En de eigenaar is Marta Paksala. Zabor uit Polen. Nummer 219 staat opgesteld in baan 2 voor de jury. En een leuke bijkomstigheid. De tweede ronde wordt hij ook voorgebracht door een Poolse voorbrenger. Pavel. ...276 Helena van de Biest. Een sterdochter geboren op 11/5/2018. De vader is Julius 486. De moeder Henke van de Biest. Ster met een A. Moedersvader Heitse 425. Fokker L. van Olmen in Ranst en in eigendom bij AGM Nijhuis Krabbe in Oldenzaal.
Julius maal Heitse 276. ...222 staat opgesteld in baan 2. Mare van Bornwerd. Een ster dubbel A-merrie van Markers. Viera van Boppelanen. Een ster sportmerrie van Beert is de moeder. De fokker-eigenaar is JT van de Kooi uit Bornwerd. Nummer 222 staat opgesteld voor de jury Marcus keer Beert in baan 2. Ja, hierbij blijkt het voordeel van een eb- en vloedbodem. Overduidelijk. En dat was niet mijn grapje, maar van Sabine Zwaga, dames en heren, hoor. In alle eerlijkheid. ...223 staat opgesteld voor de jury. Minsje van Bokkum. Een stermerrie geboren op 24 maart 2020. De vader is Tiemen 503. En de moeder is Nilsje van Bokkum. Een sterpreferente merrie van Beert. Fokker en eigenaar is Bedeboer uit Nes. 223 Minsje van Bokkum staat opgesteld voor de jury. Tiemen keer Beert in baan 2.
Rubriek 7c, de voorlopige volgorde 273, 278, 276, 274, 277 en 275. Ik herhaal ze voor u. 273, 278, 276, 274, 277 en tenslotte 275. En dan gaan we uiteraard wederom rondstappen, groepsgewijs. En wellicht dat er nog een wijziging plaatsvindt, dat laten we uiteraard met alle genoegen aan de jury over. En dan worden we zo dadelijk bijgepraat over de indruk van de jury over deze complete groep door Manuel Gasseling. Laatste groep oudere stermerries. Zo dadelijk vervolgen we hier in deze ring met de eerste groep kroonmerries. Jury nog druk aan het overleggen hier in de middencirkel. We zijn eruit, zegt jurywoordvoerder Manuel Gasseling. Aan hem de taak om u bij te praten. Ja, dankjewel. Dank.
Ja, dat is de uitslag van rubriek 7C. Bij 7 jaar en ouder. Stemmerries. Voor ons staat nummer 273. Merrie met veel front. Met een edel hoofd, een goede halsvorm, veel lengte erin, correcte bovenlijn. Kruis zou iets minder hellend kunnen. Wel een goede kwaliteit in het beenwerk, ook verder correct gesteld. De stap is voldoende ruim en actief. De draf is voldoende krachtig, maakt daarin ook een goede houding. Deze merrie heeft ook een goede test gelopen al. Dus deze merrie wordt vandaag kroon verklaard. Dan nummer 278, dat is een royaal ontwikkelde merrie, ook een hoogbenige merrie. Voldoende sprekend in het hoofd. Voor het mooie zou ze een iets lichtere hoofd-halsverbinding kunnen hebben. Maar wel een lange hals die voldoende gevormd is. Ook wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis kan iets minder hellend. Wel een goede kwaliteit beenwerk. Royale hoeven eronder. De stap is ruim, laat een goede takt zien. Achterbeen sluit daarbij ook goed aan. In de draf heeft ze wel een goed gebruik van het achterbeen. Zou er wat meer souplesse in kunnen tonen. Maar wel voldoende ruimte in het voorbeen. Ook deze merrie heeft al een voldoende test gelopen om definitief kroon te worden. Nummer 276, voldoende evenredig gebouwde merrie, een edelhoofd, goede halsvorm, de bovenlijn is voldoende sterk, het kruis heeft ook een goede lengte, het beenwerk is hard en droog, voldoende royale hoeven eronder, voorbeenstand zou iets correcter kunnen, de stap laat ze veel ruimte zien, is ook actief, voldoende krachtig in de stap, in de draf daar maakt ze houding. Zou voor het mooie iets meer gedragenheid kunnen tonen, maar het gecombineerde geheel zorgt dat deze merrie vandaag voorlopig kroon wordt. Dan 274, een evenredig gebouwde merrie die lang gelijnd is, al een goede romprichting heeft. Ook een edelhoofd met een goede halsvorm, verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft wel een goede ligging, zou iets meer lengte kunnen hebben. Maar ook een goede kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. De stap is ruim, het achterbeen sluit goed aan, laat ook een goede takt zien in de stap. In draf, daar zien we wel een iets hoger ritme, maar wel voldoende ruimte in het voorbeen. Ook deze merrie heeft ook een voldoende test gelopen om vandaag kroon verklaard te worden. Dan nummer 277. Dat is een merrie die iets beknapt aandoet. Wel voldoende in verhouding staat. Al een sprekend hoofd. De hals zou iets meer lengte kunnen hebben. Al een bovenlijn zou iets sterker aan kunnen sluiten. Het kruis wat hellend. Wel voldoende qua lengte. Beenwerk zou in zich heel wat meer kwaliteit kunnen uitstralen. De stap is actief. Wel voldoende ruim. Voldoende takmatig. In de draf daar zien we een iets hoger ritme. Er blijft zo iets op de voorhand. In zijn totaliteit vandaag geen promotie naar voorlopig kroon. Dan nummer 275. Dat is een langgelijnde merrie die weer in de romprichting wat opwaarts gebouwd kan zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is wat horizontaal aangezet. De bovenlijn zou wat sterker aan kunnen sluiten. Maar wel een goede kruisligging met een goede lengte erin. Het beenwerk zou wat meer kwaliteit kunnen tonen. Wel voldoende royale hoeven. De stap is ruim. Voldoende actief. In de draf daar zien we wel een goede ruimte. Zou iets meer oprichting kunnen tonen in de draf. Wel voldoende houding. Gezien het totaalbeeld van het exterieur, deze merrie vandaag geen voorlopig kroon. Dan gaan we direct door naar baan 2. Er staat de volgende groep al opgesteld en daarbij geef ik het woord aan Jan Hellings. Ja, dankjewel. We beginnen met paard nummer 222. Paard dat goed in trastype staat, lange hals heeft, voldoende verticaal. Het hoofd is sprekend en de bouw is hij lang gelijnd, goede bovenlijn erin. Ook, een beenwerk, veel hardheid, voldoende hoef, ook voldoende correct in de voorbenen. Het paard dat ruim en taktmatig stapt, voldoende actief erin. Ook een draf veel houding maakt, lichtvoetig en goede houding. Dit paard wordt kroon verklaard. Gaan
Gaan we verder met 217. Dat is een paard met luxe opdruk, ook een goed rastype, edel hoofdje erop, verticale hals, veel behang. En de bouw goede bovenlijnen erin, ook evenredig gebouwd. Hij is wat neerwaarts gebouwd, mogen we meer lengte in het voorbeen hebben. Beenwerk heeft goede hardheid, iets plat in de hoeven van voor. De stap, ja, dat is nu toch wat beperkt, dan missen we de ruimte. Hij heeft ook wel wat hoger ritme. En een draf heeft is hij wel lichtvoetig. Heeft hij goed gebruik van het achterbeen, maar blijft wat op de voorhand. Vandaag geen promovering. Dan paard nummer 223. Dat is een grootramige, langelijnde merrie. Ook royale schouderpartij, goede bovenlijn in, kruis met goede lengte. Ook goed het rastype, lange hals, iets zwaar aan de hoofd-halsverbinding, voldoende sprekend hoofd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook voldoende rechtgesteld. De stap, dan blijft hij toch wat druk. Moet hij wat meer tot rust komen, meer ruimte en souplesse tonen. Ook in de draf heeft hij wel voldoende ruimte en actie in de gewrichten, maar missen we toch de gedragenheid en de souplesse. Dus vandaag ook geen promovering. Dan 219. Merrie die goed in het rastype staat, veel statuur toont, een lange hals heeft. Het hoofd is iets lang en de bouw ook voldoende lange lijn. De schouderpartij is ietsje steil, wel een goede bovenlijn erin. Voldoende lengte in het kruis, beenwerk, voldoende hardheid, wel wat sabelbenig. De stap, voldoende ruimte, maar missen we ook een beetje de kracht en de souplesse. En een draf ook voldoende ruim, lichtvoetig, maar missen we toch ook wel wat ruggebruik en balans. Dus vandaag ook geen promovering. Dan nummer 216. Ook wel een rassig paard. Een mooi edel hoofdje erop. Goed gevormde hals. Wat zwaar in de hoofd-halsverbinding. De bouw evenredig gebouwd is. Wel goed belijnd. Beenwerk is voldoende kwaliteit. Wel wat gehoekt in de achterbeen. Mocht ook wat meer hoeven hebben. De stap missen we ook wat ruimte. Heeft hij voldoende kracht. Mocht hij wat meer souplesse tonen. Ook in een draf wat een hoog ritme. En er moest wat meer balans komen, wel voldoende ruim. Dus geen promovering vandaag. Dan nummer 221. Een royale lange lijnde merrie. Wel neerwaarts gebouwd. Voldoende rastype, lange hals erop. Ook voldoende sprekend hoofd. Beenwerk, voldoende kwaliteit, royale hoeven. De stap blijft hij ook wat kort en wat gehaast. Een draf heeft hij wel voldoende ruimte, maar blijft hij op een voorhand, missen we wat de draging. Dus vandaag geen promovering. Paard nummer 222 wordt uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dankjewel Jan voor de uitleg van deze rubriek 6C. Op kop geplaatst 222. En vandaag kroon verklaard. Daarachter hebben we de eerste premies stermeisjes staan. 217, 223, 219, 216 en 221. En natuurlijk bedankt voor de deelname.
gaan we in baan 2 verder met rubriek 6D. Startende vanaf nummer 224. 4 tot en met 6-jarige sterrenmerries. Jullie mogen naar de baan komen. ...224 staat opgesteld in baan 2. Madeline B., een stermerrie geboren op 7 mei 2020. De vader is Tiede 501. En de moeder is Eveline van der Badwij, een stermerrie uit Heinze. Gefokt en in eigendom van H-Bos uit Hierden. 224 staat opgesteld in baan 2... bij de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Voor de jury 319, Kira van de Herdershoeve, Kroon, dubbel A, geboren op 2 maart 2019. De vader is Johannes 484. De moeder Gilda van de Herdershoeve, ster sport en preferent. Moedersvader Stendert 447. Fokker F. en J. Herder. In Wijnjewoude, in eigendom bij Sebastian Schiller in Schoiditz. Johannes maal Stendert 319, Kira van de Herdershoeve. Het woord is aan Manuel Gasteling. Ja, wij zijn begonnen met rubriek 8E. Bij 1 merrie in de baan, 4 tot 6-jarige kroonmerrie. Ja, gezien de leeftijd kan ze vandaag verder niet promoveren. Dus altijd mooi om te zien dat de eigenaren de moeite nemen om zijn merrie toch te tonen op de centrale keuring. Nummer 319 heeft een merrie met een hele sierlijke beleiding, met een heel goed rastype. Heeft ook veel behang, sprekend hoofd en een goede bovenlijn. Kruis heeft al een goede ligging, voldoende lengte erin. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap vandaag is iets kort en wat gehaast, wel takmatig. In draf daar zien we een voldoende ruimte in het voorbeen. Het achterbeen heeft wel buiging, maar zouden wat meer gedragenheid willen zien.
Maar in totaliteit een hele mooie kroonmerrie met veel rastype, goed gebouwd. Maar voor een uitnodiging voor het kampioenschap zouden we een overtuigende beweging willen zien. Maar dankjewel voor de presentatie. Graag willen wij paarden voor rubriek 6D naar de baan. Rubriek 6D, baan 2, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Willen we graag naar baan 2. Vervolgen we hier met rubriek 8a in ring 1, opgesteld voor de jury 280 Imre SR Sport Triple A, geboren op 2 mei 2018. De vader is Menne 496, de moeder Veerle SR, een kroon en sport Triple A merrie. Moedersvader Torben 466, fokker-eigenaar J. Ruiter in Nijbeets. Nummer 226 staat in baan 2. Minne van de Wijsend. Een ster dubbel A-merrie, geboren op 9 mei 2020. De vader is Alwin, de moeder is Yveske van Wijsend. En dat is een stermerrie uit Duitsen. Fokker is A. Barsingerhorn uit Sint Maarten. En de eigenaar is J.W. van Wessel uit Zwartebroek. 226 Minne staat opgesteld voor de jury Alwin keer Duitsen.
Baan 2 staat 228 opgesteld. Niente van de Valdersen. Een ster AAA Merrie. Geboren op 31 mei 2020. De vader is Nane 492. De moeder is Wilma van het Wildpaard. Een ster Sportmerrie van Thieme. Fokker en eigenaar LNMTA van der Zee uit Dwingelo. Nummer 228 staat opgesteld. Nane keer Thieme in baan 2. ...285. Grietje Geertje van Liets-Grons, Kroon AA, geboren op 1 april 2018. De vader is Johannes 484. De moeder Geke van Liets-Grons, ster en preferent. Moedersvader Tjalke 397. Fokker-eigenaar J. Boonstra Hielkema in Hichtem. Johannes 484 maal Tjalke 397. 285 Grietje Geertje van Liets-Grons. ...279. Hinke van Kippenburg, Kroon AA, geboren 5 mei in 2018. De vader is Julius 486. De moeder Tooske van Veldhuizen, een sterdochter van Maurits 437. Fokker-eigenaar Hendrik Eppenga in Oude Meerdem.
Julius 486 maal Maurits 437, 279, Hinke van Kippenburg. In baan 2 hebben we staan 229 Mette van Raapzelle. Een stermerrie geboren op 8 juni 2020. De vader is Tiemen 503. De moeder is Rosa van Hartstum. Een kroonsport triple A-merrie van Maurus. Fokker en eigenaar is AGG Schrouwen uit Strijen. 229 staat opgesteld in baan 2 Mette van Raapzelle. Tiemen keer Maurus. Twee 25 staat opgesteld in baan 2. Mertensee, een sterrenmerrie geboren op 11 mei 2020. De vader is Menne 496. En de moeder is Surprise van de Shamrock. Een sterrenmerrie uit Wilster. Gefokt bij JMW Cent in Netterden. En in eigendom van Habis en mevrouw N.N. Visser uit 1. 225 staat opgesteld in baan 2. Mertensee, Menne keer Wilster. En bij de kroonmerries hier in ring 1 zijn we toe aan 282. Fleur O, Sport Triple A,
geboren op 25 maart in 2017. De vader is Marcus 491, de moeder Margje O, Kroon Sport met een A. Fokker D. Dijkstra en familie P. Ozinga in Sint-Nicolasga en in eigendom bij Christina Dijkstra in Sint-Nicolasga. 282 Fleur O. Marcus maal Jisse. Dat was alweer de laatste in rubriek 6D. We krijgen de groep in de volgende volgorde binnen. En als eerste 228. 228. U mag binnenkomen. 228, dan krijgen we de nummer 229. 229, 225, 226 en 224. Twee 28, 2 29, 2 25, krijgen we 2 26 en 2 24. En dan hebben we de groep weer compleet. Groep 6E mag alvast naar de vooropstelling komen. Groep 6E graag naar de vooropstelling.
Volgende kroonmerrie opgesteld, 281. Yveske Friesenhof Mervelderbrug. Een kroonmerrie met een AAA-status. De vader is Pier 448. De moeder Aafke G., een sterdochter van Deutschen 420. Geboren op 23 mei 2015. Pier maal Deutschen 281. Yveske Friesenhof Mervelderbrug. Dan gaan we dus snel door in baan 2 en geef ik het woord aan de heer Jan Hellings. Ja, dank u wel. We beginnen met paard nummer 228. Paard dat goed in trastype staat, rijke voorhand heeft, lange hals, ook verticaal geplaatste hals. Voldoende sprekend hoofd, een bouw hoogbenig is, goede romprichting erin. Kon een bovenlijn iets rijker in de bespiering. Het kruis is wel voldoende lengte, iets hellend. Beenwerk heeft goede kwaliteit, royale hoeven, fractie sapelbenig. Paard dat heel goed stapt, ruim actief, met veel souplesse erin, toont. Ook een draf, veel houding maakt, goede ruimte, mooi opwaarts en goed in balans loopt. Dit paard wordt vandaag gepromoveerd tot kroon. Dan nummer 229, ook een paard met een luxe verschijning. Mooi edel hoofdje erop, ook een lange hals, goed geplaatst met veel behang. En de bouw ook hoogbenig is, ook evenredig gebouwd. En beenwerk goed, veel kwaliteit heeft, mocht wat meer hoef hebben, royaler van de hoeven zijn. Paard dat ook taktmatig en ruim stapt. En draf ook goede balans toont, ruimte. Kon erbij voor het mooie nog iets meer opwaarts gaan, maar deze promoveert ook naar voorlopig kroon. Dan nummer 225, ook een merrie met veel statuur, lange hals, verticale hals. Ook voldoende sprekend hoofd en de bouw goede romprichting heeft, ook lange lijn dus. Het korte, iets hellende kruisje stoort wel daarbij iets. Een beenwerk voldoende kwaliteit heeft, veel hoef heeft, royale hoeven heeft, ook rechtgesteld. Paard dat makkelijk stapt, met krachtige, het achterbeen krachtig onder het lichaam plaatst. Nog een draf, veel houding maakt en een goede balans toont. Ook deze merrie wordt gepromoveerd naar voorlopig kroon. Het volgende paard is 226, ook een rassige merrie, veel behang. De lange hals, mocht erbij iets meer kap hebben. Hoofd is voldoende spreking, in de bouw is hij evenredig gebouwd, ook lang gelijnd, fractie neerwaarts. Beenwerk heeft voldoende hardheid, is ietsjes stijl gecoat van voor en een beweging iets week gecoat van achter. Ook kon iets correcter in de voorbindstand. De stap is hij wel actief, maar heeft hij soms wel moeite voor de goede regelmaat. En de draf heeft hij wel ruimte, voldoende balans, maar blijft hij wel op de voorhand. Vandaag geen promovering. Dan nummer 224, ook een evenredig gebouwde merrie. Totaliteit mocht je wat meer rek hebben in het lichaam. Wel ook een rassig, mooie gevormde hals, sprekend hoofdje erop. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Ook kon er iets royaler in de hoeven zijn. Fractie gehoekt in de achterbeen. Ja, de stap is toch een beetje een beperkende factor vandaag. Dan moet je wat meer ruimte maken. En wat meer souplesse tonen. In een draf heeft hij voldoende ruimte en houding. Maar we hadden we ook graag iets meer een balans, iets meer dragend vermogen gezien. En vandaag ook geen promovering. Dankjewel Jan voor de uitslag van deze rubriek 6D. 4 tot en met 6-jarige stermerries, waarvan nummer 228 kroon is geworden. 229 voorlopig kroon en 225 ook voorlopig kroon. En natuurlijk onze dank is ook groot naar nummer 226 en 224. Bedankt voor de deelname.
En de eerste 2 gaan door naar de kampioenskeuring. 228 en 229 zien we vanmiddag nog terug in de kampioenskeuring. Twee 283 Douina SG. Kroonmerrie met een dubbel A. Geboren op 9 mei 2017. De vader is Johannes 484. De moeder Vardouw SG. Ster, preferent en prestatie. Moedersvader Jasper 366. Fokker S. Gilliam in Hennaert. In eigendom bij Pietie van den Berg. De Slappe Terp. 283 Johannes maal Jasper Douina SG. In baan 2, 234, Sanne Wietske, een ster-merrie geboren op 16 februari 2021. De vader is Mathies 504 en de moeder is Bieke Wietske, een ster-merrie van Alwin. Is gefokt bij H. Mering in Twijzelderheide en is in eigendom van H. Kuiper uit Oosterend. Nummer 234 staat opgesteld voor de jury in baan 2, Sanne Wietske, rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. De voorlopige volgorde hier in ring 1, rubriek 8a, 285, 283, 281, 279, 282 en tenslotte 280. Ik herhaal, 285, 283, 281, 279, 282 en 280. Dat is op dit moment de volgorde. En dan gaan we natuurlijk weer rondstappen.
233 staat opgesteld in baan 2. Romy SE, een ster AAA-merrie, geboren op 12 februari 2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Tineke SE, een ster sportpreferente merrie van Torben. Fokker en eigenaar is S. Elzinga uit Oudega. Nummer 233, Romy SE, Auwert keer Torben. En hier is de jury tot een besluit gekomen en geef ik de microfoon met alle genoegen aan Manuel Gasseling om u op de hoogte te brengen van hun inzichten over deze groep. Ja, dankjewel. Ja, we zijn inmiddels al bij de rubriek 8a. Het zijn de rubriek kroonmerries voor eventuele aanwijzing voor de modelverklaring. Voor ons staat nummer 285. Dat is een langgelijnde merrie die een jeugdige opdruk heeft. Sprekend hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn. Ook het kruis is goed gelegen met veel lengte. Laat ook veel kwaliteit in het beenwerk zien. De stap is actief met een goede ruimte. Laat ook een goede takt daarin zien. In de draf zien we veel gedragenheid. Kan daarin ook makkelijk schakelen. Laat veel balans zien. Deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Dan 283, dat is een evenredige merrie, evenredig gebouwd met een goede romprichting, ook een jeugdige opdruk. Merrie heeft ook veel behang, sprekend hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn. Het kruis is iets hellend, maar wel een goede lengte daarin. Merrie laat ook veel kwaliteit in het beenwerk zien, is ook recht gesteld. In stap daar zien we een goede ruimte en ook een actieve stap waarbij het achterbeen goed aansluit. In de draf daar maakt ze houding, is ze opwaarts. Voldoende krachtig achterbeengebruik. Ook deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Dan nummer 281. Dat is een grote ramige merrie die lang gelijnd is. Het hoofd kan misschien een fractie spreken, maar wel een goede lange hals met veel behang. Wel een goede romprichting. Ook een correcte bovenlijn. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is ruim, laat ook een goede takt zien, stapt ook makkelijk door het lichaam. In de draf zien we een goede ruimte, heeft ook een goed zweefmoment, blijft daarin opwaarts. Ook deze merrie wijzen we graag aan voor de modelverklaring. Dan 279, het is wel een jeugdige merrie die wel een voldoende romprichting heeft. Zou in zijn totaliteit wat meer rek in het lijf kunnen hebben. Een voldoende voorhand, voldoende in het rastype. De bovenlijn zou iets sterker kunnen, het kruis is wat hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is voldoende ruim en actief. In de draf daar zien we veel zweefmoment, ook wel voldoende gedragenheid. Maar zou wat meer mogelijkheid tot schakelen kunnen hebben. Maar met name op basis van exterieur krijgt deze merrie geen aanwijzing voor de modelverklaring. Aan 282, een merrie die lang gelijnd is, maar iets opwaartser kan zijn. Wat zwaar is in de hoofd-halsverbinding, verder wel een goede voorhand heeft. Ook een voldoende sterke bovenlijn. Beenwerk is van voldoende kwaliteit, iets sabelbenig gesteld. In de stap, daar zou ze iets meer ruimte kunnen maken, was wel voldoende takmatig. In de draf, daar bleef ze vandaag iets op de voorhand. Wel voldoende houding, zou wat meer gedragenheid kunnen tonen. Maar op basis van het algeheel exterieur krijgt deze merrie geen aanwijzing voor de modelverklaring. Dan 280, dat is ook wel een royale merrie. Die is in totaliteit wat royaler in de rasuitstraling zou kunnen zijn. De hals heeft veel lengte, is wel wat horizontaal. Wel een correcte bovenlijn. Kruis zien we graag iets minder hellend. Beenwerk mag ook iets meer kwaliteit uitstralen. De stap is ruim en actief, laat ook een goede takt daarin zien. De draf is ook ruim. Het achterbeen zou iets meer door kunnen treden. Maar gezien het totaal exterieur vandaag geen uitnodiging voor de modelverklaring. Dankjewel voor de presentatie allemaal. Dankjewel Manuel Gasseling voor je uitleg in deze eerste groep kroonmerries. 3 uitnodigingen voor de voorlopige modelverklaring vanmiddag. Veel kwaliteit derhalve in deze groep.
En het wordt vanmiddag uiteraard spannend of ze die uitnodiging ook weten om te zetten naar een definitief modelpredicaat. In baan 2 staat nummer 236 opgesteld, Rianne van der Hegeterp. Een ster dubbel A-merrie, geboren op 13 maart 2021. De vader is Auwert 514. De moeder is Dunia van der Meijkade, een stermerrie van Epke. De fokker is D. Terpstra uit Marsum en de eigenaar is A. Bosma uit Zondel. Nummer 236 staat opgesteld in baan 2. Volgende groep kroonmerries in de baan 284. Grace Brenda Hop, Kroonsport Elite Triple A. Geboren op 6 maart 2018. De vader is Omer 493. De moeder Branda van Roersma Sate, kroonmerrie met een dubbel A-status. Moedersvader Rindert 406. Fokker L. Hopster in Sipculo in eigendom bij NL Schralen in Oude Haske. De combinatie Omer maal Rindert 284. Grace Brenda Hop. ...232 staat opgesteld in baan 2. Rania Zelma, T. een stermerrie, geboren op 6 februari 2021. De vader is Tiemen 503. En de moeder is Selma Renske T. een stermerrie van Tjalke. Geboren bij stal J. Tonen in Marenkessel. En in eigendom van F.A. Knobben uit Nijverdal. Nummer 232 staat opgesteld. Rania Zelma, Tiemen keer Tjalke.
Opgesteld voor de jury 288, Hiltje van Clayterp, Kroo met een triple A-status. Geboren 28 april 2018. De vader Johannes 484, de moeder Wiltje A. Moedersvader Theeuwis 389. Fokker, de combinatie De Vries in Wommels en in eigendom bij Elzinga De Vries te Slappeterp. Johannes 484 maal Theeuwis 389. 288, Hiltje van Clayterp. Nummer 238 staat opgesteld in baan 2, Pleun M. De ster dubbel A-merrie, geboren op 19 maart 2021. De vader is Arend 515 en de moeder is Anke van de Slengenberghoeve. De ster preferente prestatie merrie van Gjalt. De fokker is J.W. Masman uit Marle en de eigenaar is F. de Jong Commerie uit Damwoude. Nummer 238 staat opgesteld in baan 2, rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. ...286, Ike T. van Sessing. Kroon triple A, geboren op 5 april 2018. De vader is Omer 493. De moeder Tamke van Nico Stebels, model dubbel A. Moedersvader Uldrik 457. Fokkereigenaren familie Tank in Vragender. Omer maal Uldrik 286, Ike T. van Sessing.
239 staat opgesteld voor de jury in baan 2. Pandora van de Alfabrink. Een stermerrie geboren op 18 maart 2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Wiemeke van de Alfabrink. Een stamboekmerrie van Epke. Fokker-eigenaar BA van Wijnkoop uit Putten. 239 staat opgesteld voor de jury. Auwert keer Epke. ...289, Gucci M. Kroo met een triple A. Geboren 25 april 2018. De vader is Alwin 469. De moeder Escada M. Kroon Sport AA. Moedersvader Doodsen 420. Fokker M. Mulgien in Deurningen. En in eigendom bij H. Blom in Weijen. Alwin maal Doodsen 289 Gucci M.
237 staat opgesteld in baan 2. Rosa Ster. Geboren op 20 maart 2021. De vader is Tiede 501 en de moeder is Aafke C. Een stemmerie van Beert. De fokker is A.L. van Tent uit Dieren en de eigenaar is E.B.H. van Onselen uit Ansen. Nummer 237 staat opgesteld voor de jury Rosa. Een stermerrie uit de combinatie Tiede keer Beert. Bij de kroonmerries zijn we toe aan 287. Hotske van de Marne. Een kroonmerrie met een dubbel A-status, geboren op 28 maart 2018. De vader is Alwin 469. De moeder Romy van de Marne, kroon een preferent. Moedersvader Jasper 366. Fokker D. van Voeken in Bolzwart. En in eigendom bij J. Boonstra Hielkema te Hichtem. Alwin maal Jasper 287 Hotske van de Marne. ...235 staat opgesteld in baan 2. Simmer van de Westervoort. Een ster triple A-merrie. Geboren op 5 maart 2021. De vader is Marcus 491. En de moeder is Sandra van de Markzaten. Een modelsport dubbel A-merrie van Norbut. Fokker-eigenaar, familie van Westervoort, Lippenhuizen.
uit Lippenhuizen. 235 staat opgesteld in baan 2, Simmer van Westervoort. Ster AAA, Marcus keer Norbert. Voorlopige volgorde bij deze tweede groep Kroonmerries: 286, 289, 288, 287 en 284. Ik herhaal: 286, 289, 288, 287 en tenslotte 284. Graag een van onze lintendames even naar ring 1. De jury is eruit en ik geef met alle genoegen het woord aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel. Alweer toegekomen aan rubriek 8b, weer een rubriek Kroonmerries. Voor ons staat nummer 286. Dat is een evenredig gebouwde merrie die een goede rasuitstraling heeft, ook een goede romprichting heeft, staat goed in verhouding, sprekend hoofd, goede halsvorm. Wel een sterke bovenlijn, ook een correcte kruisligging met veel lengte erin. Beenwerk straalt veel kwaliteit uit. De stap is ruim en actief, laat ook een goede tact zien in de stap. In de draf zien we een goede ruimte, goed gebruik van het achterbeen, maakt een goede houding daarin. Deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Aan 289. Ook een langgeleide merrie die goed in verhouding staat. Met ook een sierlijke beleiding met een goede halsvorm, correcte bovenlijn. Goede kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. De stap voldoende ruim en actief. En laat ook een goede kracht in het achterbeen zien. De draf, dan zagen we een lichtvoetige draf met een goede gedragenheid. Ook deze merrie wijzen we graag aan voor de modelverklaring. Nee, dat komt in de modelverklaring pas. Alleen de modellen worden uitgenodigd. Ja. En nummer 288, een royale merrie met veel front, lang gelijnd. Ook een fraaie voorhand, correcte bovenlijn. Ook een goede kruisvorm met een goede ligging. Veel lengte erin. Beenwerk is hard en droog, is goed terechtgesteld. De stap voldoende ruim, het achterbeen sluit erbij goed aan. Laat ook een takmatige stap zien. In draf dan maakt ze een goede houding met een voldoende krachtig achterbeen. Ook deze merrie graag een aanwijzing voor de modelverklaring. Ja, dan 287. Dat is ook wel een voldoende langgelijnde merrie die veel rasuitstraling heeft. In de romprichting zouden we ze graag iets opwaartser gebouwd willen zien. Verder wel een fraaie voorhand heeft. De bovenlijn zouden we graag iets sterker zien. Verder wel een voldoende kruisligging. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ook voldoende krachtig en ruim. Ook in de draf daar zien we wel een voldoende kracht en ook een goede gedragenheid.
Voor een aanwijzing zouden we deze merrie iets correcter in het exterieur willen zien. Dan 284. Ook voldoende langgelijnd, die ook wat opwaartser gebouwd zou kunnen zijn. Zou ook iets rijker in de rasuitstraling kunnen zijn, iets meer behang kunnen hebben, wat zwaar in de hoofd-halsverbinding. Verder wel een correcte bovenlijn, het kruis is wat hellend, voldoende kwaliteit in het beenwerk, wel royale hoeven eronder. Stap voldoende ruim en actief. In draf dan zou ze toch wat meer tot dragen moeten komen. Maar met name deze merrie ook zouden we graag iets correcter in het exterieur willen zien voor een modelverklaring. Bedankt voor de presentatie allemaal. Dan gaan we snel door in baan 2 met rubriek 6E. En die willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben. 236, 236, je mag binnenkomen. 239, 235, 233, 234, 237, 232 en 238. Dus 236, 239, 235, 233, 234, 237, 232 en 238. En hier dus 3 uitnodigingen voor de modelverklaringen van vanmiddag. Deze tweede groep. 286, 289 en 288. Die zien we vanmiddag terug. Gaan we door met de 8C, de volgende rubriek, kroonmerries. En als eerste verwachten we zo dadelijk 290 in de baan. ...236 loopt op kop, dan krijgen we 239, 235, 233, 234, 237, 232 en 238. We hebben de volgorde compleet binnenstappen, rondstappen. Rubriek 6E, 4 tot 6-jarige stermerries. ...235 mag 1 omhoog. 235, eentje omhoog. Pagina 148, de kroonmerries uit de rubriek 8C, 291 hier opgesteld. Weesje van Ponhuis, kroon met een AAA-status, geboren op 14 mei 2015. De vader is Djoert 473. De moeder Vetsje van Ponhuis, ster sport AAA. Moedersvader Fabe 348, Fokker TTJ Wijma te Jislem en in eigendom bij dochter Boukje
Wijma te Jisselem. De combinatie Djoert 473 maal Fabe 348, 291. Weeske van Panhuis. De eerste mag opstellen en ik geef het woord aan de heer Jan Hellings. We beginnen met paard nummer 236. Paard dat goed in het rastype staat, royale voorhand heeft, ook een mooi sprekend hoofd. Evenredig gebouwd met een goede bovenlijn en ook een goede romprichting. Beenwerk heeft goede hardheid, voldoende correct gesteld. Mocht erbij iets meer royalere hoeven hebben. En de stap is hij krachtig en ook goede ruimte. En de draf heeft hij veel balans en lichtvoetig. Deze merrie wordt kroon. Dan nummer 235. Merrie die een hele mooie beleiding heeft, ook evenredig gebouwd is. Goed rastype, royale voorhand, goed gevormde hals, ook sprekend hoofd. Beenwerk, ook veel hardheid, veel kwaliteit toont. Ook mocht die iets royaler hoeven zijn. Paard dat vlot stapt met een goede takt, mocht erbij nog iets meer lossigheid tonen. En draf maakt hij veel houding, gaat hij mooi opwaarts en is hij lichtvoetig. Deze merrie wordt ook kroon. Dan hebben we paard nummer 239. Dat is een langgelijnde merrie, sterke bovenlijn. Ook goed het rastype, goed gevormde hals, voldoende lengte erin en sprekend hoofd. Beenwerk heeft goede hardheid. Dus is ietsjes sabelbenig, wel correct en rechtgesteld. De stap heeft hij voldoende takt, mocht daarbij nog iets meer ruimte en souplesse tonen. En de draf heeft hij wel die ruimte en is hij lichtvoetig, mooie houding erin, opwaarts en voldoende schakelend vermogen. Deze merrie wordt voorlopig kroon. Dan nummer 233, een grootramige merrie, langgelijnd. Ook fractie neerwaarts, wel goede bovenlijn erin. Ook rastype, veel statuur, lange hals, goed gevormde hals. Hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk heeft hij voldoende hardheid. Kan iets correcter in de achterbeen standen. Wel voldoende hoefd erin. De stap is krachtig en taktmatig. Ook in de draf heeft hij krachtig achterbeen met ruimte en voldoende souplesse. Deze merrie wordt kroon. Nummer 234 is een luxe, rassige merrie. Sprekend hoofdje, goede lengte in de hals. Mocht er iets meer kappen hebben. In de bouw heeft hij wel lang gelijnd. Kon in de beleiding iets sterker zijn. Beenwerk is fijn en hard. Voldoende hoofd erin, rechtgesteld. De stap heeft hij voldoende ruimte. Mocht er bij iets meer souplesse tonen. In de draf heeft hij ook voldoende ruimte. Maar missen we toch een beetje het dragende achterbeen. Voor deze merrie geen promovering. Paard nummer 237. Paard dat voldoende rastype heeft, een goed gevormde hals, wel iets horizontaal gesteld.
Het hoofd is sprekend, ietsje zwaar aan de hoofd-halsverbinding. De bouw is hij lang gelijnd, hij is wel een fractie neerwaarts. Het kruis is ook ietsjes hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ietsjes stijl gecoat. De stap, ja, dan is hij wel actief, maar missen we wat de ruimte en de souplesse. Een draf ook wel lichtvoetig, blijft hij toch wat op de voorhand. Missen we ook daar een beetje de souplesse. Dus vandaag ook geen promovering. Paard nummer 232, een paard met goede rasuitstraling, mooi gevormde hals, met veel lengte erin, sprekend hoofd, ook behang erop. En de bouw lang gelijnd, een schouderpartij fractiestijl, maar wel lange schouderpartij. Rug is voldoende sterk, kruis heeft ook voldoende lengte, iets hellend. Beenwerk ook wel goede kwaliteit. Ietsjes smalle hoefjes, kon ook iets correcter in de voorbeenstand. De stap missen we ook een beetje de ruimte, wel voldoende kracht. Een draf ook wel iets hoger ritme, voldoende ruim, maar ook moet hij iets meer balans tonen voor een hogere waardering. Dus vandaag geen promovering. En nummer 238. Een paard dat voldoende rasuitstraling heeft, goed gevormde hals, mocht erbij iets meer verticaal geplaatst zijn. Het hoofd is voldoende sprekend en de bouw is hier evenredig gebouwd. Ietsjes strak in die bovenlijn. Kruis heeft voldoende lengte, ietsjes stijl qua ligging. Beenwerk ook goede kwaliteit, rechtgesteld, kon iets royaler aan de hoeven zijn. De stap is wel krachtig, maar we missen daar een beetje de lossigheid en mochten we ook iets meer ruimte maken. In een draf heeft hij wel vermogen, maar missen ook de balans en de souplesse. Dus vandaag ook geen promovering. Paarden nummer 236 en 235 worden uitgenodigd voor de kampioenschap. Dankjewel Jan voor de uitleg van rubriek 6e. 4 tot en met 6-jarige stermerries, waarvan nummer 236 en 235 kroon zijn geworden. En die zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap. 239 voorlopig kroon en 233 definitief kroon. Maar natuurlijk ook dank aan 234, 237, 232 en 238. Hele mooie eerste premie sterrenmerries. Dank voor de deelname en fokkers-eigenaren gefeliciteerd. ...294 staat hier voor de jury opgesteld. Femke van het Kemke. Kroon AA, geboren op 13 mei 2017. De vader is Omer 493. De moeder Reisa van Frieduwig, een sterdochter van Anton 343. Fokker-eigenaar M.J. Friese in Nede. De combinatie Omer maal Anton 294. Femke van het Kemke.
295 in de piste hier op de groep Kroonmerries. Esther van der Marne, AAA Kroon, geboren 4 mei in 2017. De vader is Johannes 484, de moeder Iris van der Marne, een AA Kroonmerrie. Moedersvader Norbert 444, Fokker D. van Voeken in Bolzwart en in eigendom bij J. van Tunen in Raalte. Combinatie Johannes 484 keer Norbert 444, 295 Esther van der Marne. ...243 Riemke van de Alderiet. Een stermerrie geboren op 26 maart 2021. De vader is Marcus 491. En de moeder is Frieske Dame, een kroonsport A-merrie van Johannes. Gefokt door RNG Lemstra uit Kolm en in eigendom van N. Lemstra en AMGJG Kuppens uit Eastermar. Nummer 243 staat opgesteld in baan 2. Rubriek 6F.
242 staat opgesteld in baan 2. Sientje van der Meerbos, een ster dubbel A-merrie van Boet. Geboren op 27 maart 2021. De moeder is Pietrik R.S. van Top en Twel. Een kroon dubbel A-merrie van Norbert. Fokker-eigenaar M. Driesen uit Erp. Bij de kroonmerries 290. Nienke R. van Dedjem, kroon, sport met een A. Geboren 1 januari 2012. De vader is Tjalle 454. De moeder Renske J. van Dedjem, kroon, een preferent dubbel A. De vader van de moeder is Olof 315. De fokker J. Bakker in Dedjem en in eigendom bij Jouke Heitema in Wons. De combinatie Tjalle maal Olof 290. Nienke R. van Dedjem. ...241 staat opgesteld in baan 2. Sinne Anneke van de Skoollene. Een stermerrie uit de combinatie Imme keer Gerben. Gefokt in het eigendom van S. van der Veen uit Ureterp. Geboren op 27 maart 2021. Nummer 241 staat opgesteld in baan 2. Imme keer Gerben.
297 Hanna van de Demro Stables. Kroonmerrie met een AAA-status, geboren op 24 maart 2018. De vader is Johannes 484. De moeder Heddeke van de Demro Stables, ster sport AA-merrie. Moedersvader Jorn 430. Fokker, eigenaren Demro Stables in Mierlo. De combinatie Johannes 484 maal Jorn 430. 297 Hanna van de Demro Stables. Ring 1, 293, Diamond M, een AAA kroonmerrie. Geboren op 5 maart 2017. De vader is Julius 486. De moeder Izzy M, model en prestatie met een AA. Moedersvader Heidse 425. Fokker-eigenaren M. Milgien in Deurningen. De combinatie Julius 486 maal Heidse 425. 293 Diamond M.
245 staat in baan 2 Silke van de Driehuske. Een ster A, Merrie, geboren op 28 maart 2021. De vader is Tiede 501 en de moeder is Rinske van de B. Een ster Merrie uit Beert. De fokker is EHPJ van de Weijer uit Oplo. En hij is in eigendom van Stoeterij Boszorg BV uit Sint-Antonius. Nummer 245, Tiede keer Beert in baan 2. En in ring 1, 296, Ilana Jede. Een AAA kroonsportmerrie, geboren op 20 januari 2018. De vader is Mees 497. De moeder Reza S. Model, sport, preferent en prestatie. Moedersvader Onne 376. Fokker-eigenaren stal Jede in Steenwijk. De combinatie Mees 497 maal Onne 376. 296 Ilana Jede. Voorlopig klassement hier in ring 1, rubriek 8C, 293,
297, 294, 296, 290, 291. Ik herhaal. 293, 297, 294, 296, 290 en tenslotte 291. De jury is eruit en dat betekent dat we gaan luisteren naar Manuel Gasseling. Ja, dankjewel. Ja, de uitslag van rubriek 8C, de kroonmerries. Op kop hebben we staan nummer 293. Dat is een merrie die hoogbenig is, lang gelijnd is. Zo op stand ook veel statuur toont met een fraaie voorhand. En een sterke bovenlijn. Het kruis is misschien iets hellend, maar wel voldoende lengte. Het heeft een goede kwaliteit in het beenwerk, ook rechtgesteld. De stap is ruim, laat een goede tact zien. Voldoende krachtig in de stap. De draf is opwaarts, goed gebruik van het achterbeen, makkelijk in balans. Deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Dan 297, een evenredig gebouwde merrie met een voldoende romprichting. Ook een merrie die een fraaie voorhand heeft met een edelhoofd, correcte bovenlijn. Kruis iets hellend, maar wel een goede lengte erin. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ook ruim en laat ook een goede lichaamsgebruik. Dus laat lossigheid in de bovenlijn zien in de stap. De draf, daar toont ze ook een goede gedragenheid. Goed gebruik van het achterbeen. Voor het mooie zou ze iets meer souplesse, dus iets meer lossigheid in de bovenlijn kunnen tonen. Maar maakt wel een goede houding in de draf. Ook deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Dan 294. Ook een merrie met een jeugdige opdruk.
zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn, maar staat goed in verhouding. Een sprekend hoofd met een goede halsvorm, correcte bovenlijn, wel een voldoende kruisligging. Beenwerk heeft ook een goede kwaliteit, voldoende royale hoeven eronder. De stap, goede tak erin, maakt ook voldoende kracht in het achterbeen met een voldoende buiging erbij. De draf, daar zouden ze iets meer gedragenheid kunnen tonen, maar laat wel een goede houding zien. Laat ook een krachtig achterbeengebruik zien. Ook deze merrie wijzen we aan voor de modelverklaring. Aan 296 zal een langgelijnde merrie die in de romprichting wat opwaartser kon zijn. Wat lichter in de hoofd-halsverbinding kon zijn. Wel een voldoende lange hals heeft. De bovenlijn die zou geslotener moeten zijn. Het kruis is wat hellend. Het beenwerk zou ook iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. De stap voldoende ruim, maar zou wat meer kracht kunnen ontwikkelen. Iets meer buiging in het achterbeen. De draf is ook wel voldoende ruimte daarin. Maakt daarin ook wel een voldoende houding. Maar voor een aanwijzing zouden we graag een iets correcter exterieur willen zien. Dan 290. Een merrie die voldoende in verhouding staat. Iets langer voorbeen zou niet meer staan. In bouw daar zouden ze iets meer rek kunnen hebben. Wel voldoende sterke bovenlijn. Het kruis ook al fractiehellend. Wel een goede kwaliteit in het beenwerk. De stap stapt voldoende ruim. Het zou daarbij wel iets meer taktvaster kunnen zijn. In draf daar zien we voldoende buiging in het achterbeen. Dan maken ze ook wel voldoende houding. We zouden daarin wat meer in verbinding kunnen draven. Ook deze merrie vandaag geen aanwijzing voor de modelverklaring. En dan 291. Dat is ook wel verder wel een royale merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Die zou ook wat opwaartser kunnen zijn in haar romprichting. Ook wat zwaar is in de hoofd-halsverbinding. De hals doet in zich heel wat zwaar aan. Verder al voldoende sterk in de bovenlijn. Het beenwerk zou ook graag wat meer kwaliteit in willen zien. Wel voldoende royale hoeven eronder. Ja, zowel in stap als in draf had ze vandaag toch wel wat moeite om de juiste ritme, om de tak te vinden. Mede daarom vandaag geen aanwijzing voor de modelverklaring. Dank jullie wel. Dankjewel Manuel Gasseling voor je mooie bespreking van deze groep. 3 aanwijzingen voor de modelverklaring vanmiddag. En we gaan natuurlijk vol spanning afwachten hoe die hele procedure zich voltrekt vanmiddag. En of we weer nieuwe modellen kunnen inschrijven in de koningsklasse van ons stamboek, de modelmerries. Het hoogste exterieur predicaat wat we kennen in onze fokkerij voor wat betreft de merries. Nog 1 groep te gaan zo dadelijk hier in ring 1. De laatste groep, kroonmerries dus. 240 staat opgesteld in baan 2. Sienke Uteweren, een stermerrie geboren op 20 maart 2021. De vader is Timen 503. De moeder is Wille RS van Top en Twel. Een sterpreferente merrie van Beert. Fokker is R.J. Pelleboer uit Elburg. En de eigenaar is EBH van Onselen uit Ansen. Nummer 240 staat opgesteld voor de jury. Timen keer Beert. Rubriek 6F. En zo dadelijk hier in ring 1, rubriek 8D, te beginnen met 298 tot en met 316.
Intussen opgesteld voor de jury. Ring 1, rubriek 8D. 303 Hester B. Kroon met een dubbel A. Geboren 17 mei in 2018. De vader is Johannes 484. En de moeder Wendy B. Een sterpreferente dochter van Rindert 406. Fokkereigenaar A.A. de Boer in Cubaert. Combinatie Johannes 484 maal Rindert 406. 303 Hester B. Richtje van Oostenburg staat opgesteld voor de jury in baan 2, 244. Een stermerrie geboren op 2 april 2021. De vader is Auwert 514. En de moeder is Nienke van der Schenwieke. Een sterpreferente triple A-merrie van Beert. De fokker is A. de Hoek uit Drachtster Compagnie. En de eigenaar is Timme Visser uit Lunteren.
Rubriek 6F4 tot en met 6-jarige stermerries. En die willen we graag in de volgende volgorde in de baan. 244. 244 mag als eerste binnenkomen. Dan 241, 243, 240, 242 en 245. Nogmaals, 244, 241, 243, 240, 242 en 245. Dat zijn ze. Volgens mij hebben we de groep bijna compleet bij elkaar. En dan stappen we weer rond. 244, 241, 243, 240, 242 en 245. We hebben de groep compleet. ...298, Hadewig van Bommelstein, Kroonsport A, geboren op 25 maart in 2018. De vader is Elias 494, de moeder Sanne TT, model sport en preferent AA. Moedersvader Alwin 469, Fokker J.J. van der Meulen in Haskerhorne en in eigendom bij NL Schralen in Oude Haske. De combinatie Elias 494 maal Alwin 469, 298, Hadewig van Bommelstein. De jury is eruit. De eerste mag opstellen en ik geef het woord aan Jan Hellings. We beginnen met paard 244. Een grootramig, hoogbenig paard, ook sterk in de verbindingen. Goed in trastype, lange hals. Hoofd is ook wel iets lang. Beenwerk heeft een goede hardheid. Een fractie sabelbenig, ook ietsjes week gekoot. Vloeiende rechtgestelde naar voorbenen. De stap is hier krachtig en taktmatig. En draf ook een goede ruimte. Kracht vanuit het achterbeen mocht er nog iets meer souplesse tonen. Maar deze wordt gepromoveerd. En voorlopig kroon. Dan nummer 241. Een paard met een luxe uitstraling. Mooi sprekend hoofdje erop. Veel front. Lange hals, ook correct gebouwd. Lang gelijnd met een sterke bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook rechtgesteld. De stap heeft hij goede ruimte en takt, mocht daarbij iets meer kracht tonen. Ook in de draf maakt hij goede houding, lichtvoeting en opwaarts en voldoende krachtig. Ook dit paard wordt gepromoveerd en voorlopig kroon. Dan hebben we nummer 243, een paard met een luxe opdruk, mooi edel hoofdje erop, ook voldoende verticale hals. En de bouw evenredig gebouwd. De totaliteit mocht hij misschien net iets meer langer gelijnd zijn, maar wel heeft een goede bovenlijn. Hard en droog beenwerk, royale hoeven, voldoende krekt in de voorbenen. De stap is taktmatig en voldoende ruim. Ook in de draf heeft hij goede ruimte, krachtig achterbeengebruik en opwaarts kan hij ook makkelijk schakelen. Ook dit paard wordt voorlopig kroon.
Dan nummer 240. Paard dat rijk in terrastype staat. Royale voorhand heeft, ietsje zwaar in die hals is en ook wat lichter een hoofd-halsverbinding mocht. Wel een sprekend hoofd en de bouw lang gelijnd dus. Royale schouderpartij, goede bovenlijn met een lang kruis. Beenwerk heeft ook goede hardheid. Voldoende krekt in de voorbeendestand. De stap is ruim en taktmatig. Een draf heeft hij wel goede ruimte. Blijft een beetje op een voorhand. Mocht erbij ook iets meer souplesse tonen. Maar gezien zijn goede exterieur wordt deze ook voorlopig kroon. Dan nummer 242. Paard dat voldoende rastype staat, goed gevormde hals. Mocht erbij iets langer zijn in die hals. Het hoofd is voldoende sprekend en de bouw voldoende evenredig gebouwd. Goede schouderpartij, rug is voldoende sterk. Wel wat hellend in het kruis. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Kon iets correcter in de voorbeenstand. De stap is wel ruim, maar een beetje hoog ritme gehaast. En draf blijft hij ook wat op een voorhand. Mist hij toch vandaag een beetje de balans. Moet toch meer dragend vermogen tonen. Dus geen promovering vandaag. Dan nummer 245. Paard dat ook goed in het rastype staat. Goed gevormde hals. Ietsjes horizontaal gesteld de hals. Wel sprekend hoofd. Behang daarop, goed behang. En de bouw evenredig gebouwd is met een goede bovenlijn. Kwaliteit beenwerk willen we toch iets meer kwaliteit zien. En de stap heeft voldoende ruimte. Maar af en toe overcoat hij daarbij een beetje in een draf. Ook een goede ruimte, maar blijft hij op een voorhand, missen we toch de balans. Dus vandaag ook geen promovering. Paard nummer 244 en 41 worden uitgenodigd voor de kampioenschap. Rubriek 6F, 4 tot en met 6-jarige stermerries. 244 en 241 voorlopig kroon. En zien we vanmiddag terug bij het kampioenschap 4 tot 6-jarige merries. Daarnaast 243 en 240 voorlopig kroon geworden. En 242 en 245. Bedankt voor de deelname. Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. En we gaan zo naar de laatste groep. Nog 4 te gaan en dan gaan we over naar het middagprogramma. Maar we zijn inmiddels al bijna half op de middag. Het wordt een lange dag. Maar we hebben er prachtig weer bij. Hier zijn we toe aan 301. Imme van Veldzicht, een kroonmerrie met een AAA-status, geboren op 28 maart 2018. De vader is Alwin 469, de moeder Joukje van het Rijtveld, sterpreferent met een AA. Fokkereigenaar A.M. Timmermans de Vries in Wijk en Aalburg. De combinatie Alwin 469 maal Dries 421. 301 Imme van Veldzicht. ...251 staat opgesteld in baan 2.
Siemtje van Dulven, een ster A. Merrie, geboren op 29 april 2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Janneke van Dulven, een model preferent dubbel A Merrie van Tjalke. Fokker-eigenaar WPH van Tilborg uit Wijk en Aalburg. Nummer 251 staat opgesteld voor de jury. ...302 is hier aan de beurt in ring 1. Indy C. van de Weidewormer. Een kroonsport triple A Merrie, geboren op 1/5/2018. De vader is Omer 493. De moeder Rieske KV, een sterdochter van Dries 421. Fokker-eigenaar EA Constant in Kwaadijk. De combinatie Omer 493 maal Dries 421. 302 Indy C. van de Weidewormer. .250 staat opgesteld in baan 2. Renske Duitsen R. Een ster dubbel A Merrie van Jurre. Moeders vader is Tjalle. Fokker-eigenaar R. Lichtenberg uit Hardenberg. Nummer 250 Renske Duitsen R. Een ster dubbel A Merrie, geboren op 15 april 2021. De vader is Jurre en moeder is Duitsen W. Een ster Merrie van Tjalle.
Fokker-eigenaar R. Lichtenberg uit Hardenberg. En dan hebben we nog daarna 2 te gaan in deze ring. En dan gaan we straks beginnen met het middagprogramma. Baan 2 staat opgesteld 249. De één na laatste in deze rubriek. Pleun van Pellingstuin. Een stermerrie uit Tiemen. Geboren op 21 april 2021. De moeder is Jildau van de Peesterhoeve. Een stermerrie van Dries. Fokker-eigenaar CM Turksma Bakker en NS Gazendam Vorenkamp uit Norg. 249 staat opgesteld. Tiemen keer Dries in baan 2. Bij de kroonmerries 316 in de baan. Famke van de Demro Stables, kroon met een dubbel A, geboren op 2 februari 2017. De vader is Alwin 469. De moeder Marije van Veeldzicht, model preferent dubbel A. Moedersvader Beert 411. Fokkers Demro Stables in Mierlo, in eigendom bij J. van Tunen in Raalte. De combinatie Alwin 469 maal Beert 411, 316. Famke van de Demro Stables.
Volgende kroonmerrie hier in ring 1, 299, Hielkje van het Kroese Bjemke. Een dubbele A-kroonmerrie. Geboren 19 maart in 2018. De vader is Jurre 495. De moeder Lieke van het Kroese Bjemke, Ster Sport. Moedersvader Wiert 409. Fokker-eigenaar A&O Dekker in Bakkeveen. De combinatie Jurre 495 maal Wiert 409. 299 Hielkje van het Kroese Bjemke. In baan 2 staat 248 Ralina ZR, een stermerrie, geboren op 20 april 2021. De vader is Auwert 514, de moeder is Nalina R, een stermerrie van Tjalke. Gefokt in een eigendom van raaimakers uit Geffen. De laatste in deze rubriek 248. Ralina R, Auwert keer Tjalke. Daarna gaan we deze groep op tal zetten, wat ook in de ring hiernaast zal gaan gebeuren. Dan zullen ze besproken gaan worden en dan hebben we daarna even de tijd nodig om de ring om te bouwen. En zoals het er nu naar uitziet, begint het middagprogramma om 3 uur. Om 3 uur, we nemen even een kleine pauze. Om 3 uur gaan we verder met het middagprogramma. In de piste hier in ring 1, 300 Hiske van Gallinga-Staten. Kroonmerrie met een dubbel A. Geboren 24 maart 2018. De vader Jurre 495. De moeder Japke van Gallinga-Staten. Een sterdochter van Tjalle 454. Fokker Johannes Oosterhaven in Tjum. En in eigendom bij Geert Oosterhaven, eveneens in Tjum. De combinatie Jurre 495 maal Tjalle 454. Catalogus nummer 300 Hiske van Gallinga-Staten. Dan gaan we verder in baan 2.
De laatste groep, 4 tot en met 6-jarige stermerries. En die willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben. 250. 250 mag binnenkomen. 249 mag binnenkomen. 251 mag binnenkomen. En dan 248. ...250, 249, 251 en 248. De jury is eruit en ik geef het woord aan de heer Hellings. Ja, dankjewel. Laatste groep, 4 paarden terug. We beginnen met nummer 250. Een paard die goed in het rastype staat, royale voorhand heeft, iets fractie lang hoofd. En de bouw correct gebouwd is met een sterke bovenlijn, ook goede lengte in het kruis. Beenwerk correct gesteld, ook goede hardheid. De stap heeft een goede ruimte, is hij actief, goede takt erin. En draf maakt hij ook houding, lichtvoetig en een goede balans. Dit paard wordt gepromoveerd. En kroon. Dan gaan we verder met 249. Ook een paard met goede rastype, royale voorhand. Veel frontruntoon, ook een sprekend hoofd. En de bouw evenredig gebouwd. Ook voldoende lang gelijnd. Goede schouderpartij met ook goede kruisligging. Goede romprichting. Beenwerk is voldoende hardheid. Ietsjes grof. Wel rechtgesteld. De stap heeft ook een goede ruimte. De goede kracht en souplesse erin. En draf ook krachtig achterbeen. Goede balans. Ietsjes op een voorhand. Dit paard wordt ook voorlopig kroon. Dan nummer 251, ook een rassig paard. Veel statuur aan de voorhand, lange hals, goed gevormd. Sprekend hoofd, veel behang. En de bouw goede romprichting, ook lang gelijnd. Wel wat hellend in het kruis. Beenwerk heeft ook een goede kwaliteit. Fractie sabelbenig, is rechtgesteld. De stap heeft een goede ruimte, voldoende kracht. Mocht daarbij nog iets kordater doortreden en iets meer lossigheid tonen. En een draf waardeert hij zich wel op. Heeft hij veel sterk gebruik van het achterbeen. Goede balans, mooi opwaarts. Dit paard wordt ook voorlopig kroon. Dan nummer 248. Paard dat voldoende rastype heeft, veel behang erop heeft. De hals is een goede lengte, mocht u wat meer verticaal gesteld zijn. Hij is wat horizontaal geplaatst. Het hoofd is voldoende sprekend en de bouw is hier voldoende lang gelijnd. Hadden we graag wel wat rijker in de bespiering in de bovenlijn gezien. Er is ook wat hellend in het kruis. Paard is hoogbenig met voldoende kwaliteit in de benen. Ook rechtgesteld beenwerk. De stap heeft hij voldoende ruimte, maar missen we toch de kracht en een beetje de souplesse. En draf blijft hij ook wel wat op een voorhand. Moet hij sterker aantreden van de achterhand en meer draging tonen. Vandaag geen promotie voor een hogere waardering. Paard nummer 250 en 249 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. De laatste groep in deze ring, baan 2. 250 kroon, 249 voorlopig kroon, 251 voorlopig kroon en 248.
Blijft de eerste premie ster, maar natuurlijk ook een prachtig resultaat. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. We gaan even een korte pauze houden. Tot 3 uur. De andere groep wordt nu zo besproken. En dan gaan we de baan verbouwen en dan gaan we daarna over straks naar de modelverklaring. Geef ik u vanuit ring 1 nog even snel deze volgorde: 298, 300, 301, 299, 302, 316 en 303. Geef ik het woord aan Manuel Gasseling om deze groep met u te bespreken. Ja, dankjewel. Ja, de laatste rubriek kroonmerries voor vandaag. En ik denk dat we een mooie groep kroonmerries hebben gezien ook. Op kop geplaatst 298. Dat is een hele rassige merrie die veel behang heeft, lang gelijnd is. Een sprekend hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn. Een royale hoeven eronder. Stap is, was ietsjes kort, achterbeen mocht misschien ietsjes verder doortreden, maar is wel takmatig en liet ook wel wat lossigheid zien. In draf daar zagen we een goede houding, opwaarts, krachtig gebruik van het achterbeen. Deze merrie nodigen we graag uit voor de modelverklaring. En dan nummer 300. Evenredig gebouwde merrie met een goede romprichting. Staat opwaarts gebouwd. Met een voldoende sprekend hoofd. Goede halsvorm. Wel een sterke bovenlijn. Een merrie die sterk in de verbindingen is. Ook een goede kruisligging heeft. Veel kwaliteit in het beenwerk laat zien. Fijn beenwerk. In de stap daar zien we een goede activiteit. Goed door het lichaam stappende merrie. Die ook een goede tak laat zien daarin. In draf zien we een goede ruimte in het voorwind. Draaft heel opwaarts met een goede houding. Ook deze merrie nodigen we graag uit voor de modelverklaring. Ja, dan 301. Ook een royaal gebouwde merrie. Ook deze merrie heeft een goede romprichting. Voldoende sprekend in het hoofd. Ook een sterke bovenlijn. Goede kruisligging. Voldoende kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. De stap is voldoende ruim. Laat ook een goede takt zien. In de draf, ook deze merrie draaft opwaarts. Het zou misschien iets meer souplesse kunnen laten zien in de bovenlijn, maar maakt daarin een goede houding. Deze merrie zien we graag terug en wijzen we aan voor de modelverklaring. Dan 299. Ook een merrie die goed in verhouding staat, voldoende lang gelijnd is, een sprekend hoofd heeft. Ook verder een correcte bovenlijn, veel lengte in het kruis. Ook een goede kwaliteit in het beenwerk. Stapt ruim en een goede tak erin. In draf daar maakt ze veel houding, kan makkelijk schakelen, toont veel gedragenheid in de draf. Ook deze merrie zien we graag terug bij de modelverklaring. Nummer 302. Een merrie die op stand veel front heeft, ook lang gelijnd is. Voor het mooie misschien iets opwaarts gebouwd kan zijn, maar wel goed in verhouding staat. Een goede halsvorm, correcte bovenlijn. Het kruis iets hellend, maar goede lengte. Ook een goede kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. De stap is heel resoluut. Stapt ruim en krachtig. In draf daar zien we een functionele draf die ook een goede gedragenheid toont. Ook deze merrie zien we graag terug bij de kroonverklaring of modelverklaring. Nummer 316, dat is ook een royale merrie. Met veel statuur, lang gelijnd, staat goed in verhouding. Een merrie die ook veel behang heeft, sprekend hoofd. Een correcte bovenlijn, ook een goed hard en fijn droog beenwerk eronder. De stap is voldoende ruim en krachtig. In draf dan maakt ze veel houding, draaft ook opwaarts en kan daarin ook schakelen. Ook graag deze merrie zien we terug bij de modelverklaring. Ja, dan als laatste in deze rubriek nummer 303. Een merrie die heel veel rasuitstraling heeft, evenredig gebouwd is.
En ja, veel behang toont. Een fraaie voorhand heeft, ook verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is iets hellend. Beenwerk voldoende kwaliteit, achterbeen is iets sabelbenig. De stap voldoende ruimte, ook wel actief, voldoende krachtig daarin. In draften zien we ook wel een voldoende gedragenheid, toont daarin ook balans. Helaas heeft deze merrie, hebben we geconstateerd dat ze toch een C-lijn heeft, dus we nodigen haar daardoor niet uit voor de modelverklaring. Wel een hele mooie kroonmerrie die verder op alle punten goed scoort. Dank jullie wel. Een fantastisch resultaat bij deze laatste groep kroonmerries. 6 uitnodigingen voor de voorlopig modelverklaring later vanmiddag. Dat wordt een hele spannende aangelegenheid. En we gaan het meemaken straks. En dan is dit het eerste deel van het keuren. In de rubrieken, we maken ons op voor het middagprogramma. Na een kleine pauze dan kan men de piste in gereedheid brengen voor het middagprogramma. En dan zien we u straks graag allemaal weer terug.
Er is een mobiele telefoon gevonden met pinpassen op de naam A.H. Idema. Deze mobiele telefoon is af te halen bij het secretariaat.
Hallo. Ja. Koopmans, hebben jullie nog 1 microfoon erbij? Hier zo in het midden de vraag. Zo, we gaan beginnen voor het middagprogramma. We hebben een buitje voor de stof gehad. En we gaan natuurlijk zo op naar de modelverklaring. Daarna de kampioenschappen, een aantal tuigrubrieken nog. Maar voordat wij daaraan gaan beginnen, geef ik eerst het woord aan onze voorzitter Ton Wortel. Dankjewel, Dick. Ik kom eens naar u toe, want ik sta zo op grote afstand. Alhoewel, daar zit natuurlijk ook een hele groep mensen. Dus we gaan maar een beetje hier in het midden staan. Onder de paraplu. Namens mijn collega's Henk Lasje, Wim Bak en John Boot, van harte welkom. We zijn natuurlijk al een aantal dagen aan de gang. Maar toch, nu heb ik de gelegenheid om tegen u wat te zeggen. En als eerste zou ik toch even stil willen staan bij de organisatie. We hebben geluk gehad tot nu toe. Ik was hier zelf afgelopen donderdag. En dat ging allemaal fantastisch. Totdat de algemene jeugdkampioen werd benoemd. En prompt daarna barstte het los. En kon het programma binnen worden doorgezet. Nu hebben we halverwege de dag een fikse bui. Maar laten we hopen dat het verderop toch nog goed gaat. Maar voor het overige loopt de organisatie gewoon als een zonnetje. Het gaat hartstikke goed. Mooie paarden. Goed georganiseerd. En ik denk dat een compliment naar de organisatie onder leiding van onze directeur Mechtelt van der Kooi echt wel op zijn plaats is. Mag ik voor u een applaus voor alle mensen die dit festijn organiseren. Ik ben ook blij dat we ik weet niet precies, maar ik kom hier zelf nu 4 jaar achtereen, maar misschien is het nog wel langer. In het verleden was het in Drachten. Maar dat we hier, Manege Gaasterland, gebruik mogen maken van de faciliteiten. Het is gewoon heel goed georganiseerd, een fijne locatie. En ik denk dat wij als vereniging dankbaar mogen zijn dat we dit op deze plaats mogen doen. En ook aan deze mensen van Manege Gaasterland heel hartelijk dank voor jullie gastvrijheid hierin. Dank je, Agen. Geef me wat goede voorbeeld. Ja, we hebben inmiddels heel veel gezien, moois gezien, beoordeeld. Vanmiddag vindt er nog een aantal kampioenschappen plaats. Waaronder natuurlijk de modelverklaringen, belangrijk. En aan het einde van de dag de algemeen kampioen. Dus het belooft nog een heel mooi event te worden, althans dat hopen we. En daar gaan we wel vanuit, ook gezien de kwaliteit van de paarden die we gezien hebben. En wat dat betreft kunnen we tevreden zijn. En als ik hier zelf met mensen spreek, en dat doen mijn collega's ook, dan horen we gewoon heel veel enthousiasme. Heel veel passie en betrokkenheid, maar ook betrokkenheid bij de vereniging. En is het toch raar, eigenlijk vreemd, dat die vereniging toch in zo'n enorme, rumoerige periode zich begeeft en bevindt. We praten over 4 bestuurswisselingen in 5 jaar tijd. Dat zegt iets. En dat is niet fijn en niet mooi om te constateren, maar dat is wel de realiteit waarmee we te maken hebben. En dit bestuur heeft de handschoen opgenomen, dit nieuwe bestuur. En ze wil proberen rust te herstellen als belangrijke opgave voor watgene ons te doen staat, om van daaruit te bouwen naar de toekomst. Dat willen we doen. En dat willen we met u doen. Samen met u doen. Dus spreekt u ons aan, ook vandaag. Als we hier zijn, spreek Henk aan, spreek Wim aan, spreek John aan en spreek mij aan. Want wij willen graag uw zorgen horen. En we willen graag van u vernemen wat u daarvan vindt. En maak van die gelegenheid gebruik. Want wij doen er echt iets mee. Daar kunt u echt van uitgaan. En de vereniging die we met elkaar hebben, die wordt gemaakt door mensen. En die mensen zijn wij, die mensen zijn de organisatie, die mensen zijn de fokverenigingen erachter. Maar die mensen zijn ook de vrijwilligers. Want zonder vrijwilliger kan een vereniging niet meer draaien. Een evenement als vandaag zal onmogelijk zijn om uit te voeren zonder vrijwilligers. En wij vinden het belangrijk om daarbij stil te staan bij vrijwilligers, omdat die de verbinding zijn in het realiseren van zaken die tot stand moeten komen binnen een vereniging. En we hebben gedacht, we moeten gewoon maar eens een paar vrijwilligers die hier iedere keer actief zijn, niet alleen hier bij al die evenementen, eens in het zonnetje zetten. En wij zouden dat eigenlijk op die manier willen illustreren naar alle vrijwilligers. We kunnen ze onmogelijk natuurlijk allemaal naar voren halen. Maar we zouden er in ieder geval vandaag maar eens 3 naar voren willen halen. Die er altijd zijn, die altijd zichzelf inzetten, belangeloos. Die iedereen ziet en waar iedereen waardering voor heeft. En dat zijn onze lintendames. Annemarie,
Rita en Vroni. Willen jullie hier naartoe komen onder een hartelijk applaus? Een groot applaus, mensen. Fijn. Dat is mooi om te zien en mooi om te horen. Jullie delen altijd de bloemen uit. En nu krijgen jullie vandaag van ons de bloemen. Bij wie mag ik beginnen? Bij Vroni. Vrone. Sorry dat ik het niet goed zeg. Alsjeblieft. Welgemeend. Welgemeend. En Annemarie. Goed, hè? Hartelijk dank. Goed, mensen. Ik heb de opdracht om het kort te houden, dus ik hou het ook kort. Om meerdere redenen. Ik wens u nog een hele fijne middag. Dank namens Henk, Wim, John ook. En laten we met elkaar genieten van het Friese paard. Dank u wel. Dankjewel, Ton. Voor deze mooie woorden. En dan gaan we direct door naar het middagprogramma. En we gaan beginnen met de merries die aangewezen zijn voor de modelverklaring. Dat doen wij in 2 groepen. En de eerste groep mag nu naar de baan komen. Dat is 281, 283, 285, 286, 288, 289, 293 en 294. Deze paarden willen wij graag naar de baan hebben. We gaan het in 2 groepen doen. En daarna proberen we de merries in 1 groep in de baan te krijgen die model verklaard gaan worden. Na de modelverklaring gaan we onze jongfokker van het KFPS bekendmaken. Stond nog iets verder op in het programma, maar dat doen we na de modelverklaring. Dan krijgen we een prachtige rubriek merries voor de chase. En dan krijgen we een défilé van de modelmerries. En zo wandelen we door het middagprogramma heen. Met natuurlijk daartussendoor de kampioenschappen. 3-jarige kampioenschap is gisteren al beslist. Daar hebben we een prachtige kampioen en reservekampioen. Vanmiddag krijgen we nog de 4 tot de 6-jarige daarbij. Dan de 7 jaar en ouderen. En uiteindelijk zullen we dan aan het eind van de middag, en ik denk wel beginavond bijna, de kampioen en de reservekampioen gaan bekendmaken. We willen nu toch graag paarden naar de baan. 281 mag komen, 283 mag komen, 285 mag komen, 286, 288, 289, 293 en 294. Deze groep willen we als eerste in de baan. Maar dat houdt ook in dat de nummers 297, 98, 99, 300, 301, 302 en 316 zich al langzamerhand kunnen gaan klaarmaken om ook straks in de tweede groep zich te presenteren. Nogmaals een verzoek aan de eigenaren en trainingsstallen. 281, 283, 285, 286, 288, 289, 293 en 294. Deze paarden willen wij als eerste hier in deze baan. Vanmorgen gekeurd in hun rubriek en doorverwezen na vanmiddag om misschien wel een kans
te maken om het felbegeerde modelpredicaat binnen te halen. Een geweldig gezicht om deze paarden in de vooropstelling te zien aan te komen. Allemaal kanshebbers. Maar het zijn natuurlijk al prachtige paarden, kroonmerries. Maar we weten, binnen stamboek is er nog 1 predicaat te halen hoger dan kroon. En dat is model. En daarvoor zijn deze paarden uitgenodigd. Ringmeester Harm Mulder kijkt of hij ze allemaal binnen heeft. En dat zijn ze bijna, denk ik. En dan gaan we opstellen voor de ring. Prachtig gezicht. Deze mooie Friese merries. En dan komen ze binnen. Nummer 281, Yveske Vreesenhof. Melvelderbrug, kroon AAA. Pier keer Duitsen. Dan krijgen we 283, Douwine SG. Een kroon AA-merrie, Johannes keer Jasper. Dan krijgen we Grietje Geertje van Liets Grons. Een kroon AA-merrie van Johannes keer Tjalke. Dan krijgen we 286, IKT van Sessing. Een kroon AAA-merrie van Omer uit een Ulrik moeder. Dan krijgen we 288, Hilsje van de Kleiterp. Een Johannes keer Theeuwers. 289, Koetsie M, kroon AAA, Alwin keer Duitsen. 293, Diamant M, kroon AAA, maal Julius maal Heitse. En dan krijgen we Femke van het Kemke, een kroon AA-merrie, Omer keer Anton. En deze sluit de rij, nummer 294. En dan mag de eerste binnen blijven. En die kan zich opstellen bij de jury. Dan hebben we de eerste Yveske Vreesenhof, Melvelderbrug, kroon AAA, Pier keer Duitsen, gefokt bij Margriet Huffes in Dulmen, Meerveld en in eigendom van J.J.A. Vrolijk uit Ommeren, nummer 281. Dan mag binnenkomen 283, Douwine SG, kroon AA. Johannes keer Jasper. Fokker S. Gilliam uit Hennaert. En eigenaar Pietie van den Berg uit Slappeterp. Nummer 283. Dan gaan we naar 285. Grietje Geertje van Lietsgrons. Een kroon AA-merrie. Johannes keer Tjalke. Gefokt en in eigendom van J. Boonstra Hulkema uit Hichtem. Nummer 285. Krijgen nummer 286. Ikke T. van Sessing. Een kroon AAA-merrie. Omer keer Ulrik.
Gefokt in een eigendom van de familie Tank uit Vragender. Krijgen we nummer 288. Hultje van de Kleiterp. Johannes Keer Theeuwers. Gefokt bij De Vries in Wommels. En in eigendom van Elzinga De Vries in Slappeterp. Nummer 288. De volgende groep modelkandidaten mag zich alvast naar de vooropstelling begeven. 289. Gucci M. Kroon AAA. Alwin Keer Deutschen. Fokker M. Michiel uit Deurningen en in eigendom van Hablom in Weijen. Nummer 289. Krijgen we de presentatie van 293. Diamond M. Kroon AAA. Mag binnenkomen. $293. Julius Keer Heitse. Fokker-eigenaar M. Michiel in Deurningen. Nummer 293. En dan krijgen we de laatste van deze groep. 294. Femke van het Kemke. Kroon AA. Omer Keer Anton. En gefokt. En in eigendom van M.J. Vrieze in Nede. De groep mag weer binnenkomen. En dan wordt ook bekend welke merries uit deze groep model verklaard zullen worden. En eigenaren, hou u alvast paraat, want u wordt dan bij uw merrie verwacht. Ze stappen mooi rond. Een bijzonder moment op deze keuring. Het hoogste predicaat wat er te behalen is binnen het KFPS. Het modelpredicaat. Ze zijn al ver gekomen. Ze hebben allemaal het kroonpredicaat. Maar ja, er is nog één streven om misschien dat model binnen te halen. Fokkers eigenaren, hou u alvast gereed dat u zo binnen kunt komen als we de merries neerzetten. Moeten ze natuurlijk wel model verklaard worden. Het is natuurlijk een prachtig gezicht om de fokkers en de eigenaren even bij uw prachtige nieuwe modelmerrie op de foto te zetten.
Volgens mij is de jury eruit. En dan geef ik het woord aan Sabine Zwaga. Ja, dank u wel, Dick. We hebben een lange ochtend gehad, maar heel veel kwaliteit in de baan gehad. En voor de modelverklaring hebben we paarden geselecteerd die lang gelijnd zijn, die goed in het model staan, die veel rasuitstraling hebben en die duurzaamheid in beweging tonen. En zoals u kunt zien is dit een hele mooie groep goed gemodelleerde paarden die vrij uniform is. En de paarden hebben we nog een keer laten stappen en draven. En nu gaan we kijken welke paarden dan ook daadwerkelijk model verklaard kunnen worden. En die uitslag geven we op catalogusvolgorde. We beginnen bij catalogus nummer 281. De paarden zijn vanmorgen al uitgebreid besproken, dus ik zal het kort houden. Een grootramige merrie met veel behang, lang gelijnd, goede bovenlijn, goede kruisligging. Merrie die wordt vandaag model. ...283, ook merrie met een sierlijke belijning. En deze merrie mag ook model worden vanaf vandaag. Deze merrie wordt al wat gespannen, want zou deze merrie zich ook kunnen voegen bij de twee voorgangers? Wat denkt u? Model! ...286. Hele fraaie merrie qua model, ook heel goed stappen en draven. Model! En daar komt weer zo'n fraaie merrie aan met een hele goede belijning, veel rasuitstraling, fraai gemodelleerd. Ook deze merrie mag zich vanaf vandaag model noemen. Dan nummer 289, merrie met heel veel rasuitstraling, heel goed in het model, fraai exterieur en in beweging heeft ze zich ook bewezen. Ook deze merrie is vanaf vandaag model. En dat geldt eveneens voor het catalogus 293. En zullen we de laatste merrie van deze groep dan ook maar meenemen? 294, model. Gefeliciteerd. Dankjewel Sabine voor de uitleg van deze groep prachtige merries. De eerste groep die aangewezen waren en die ook allemaal model worden. Graag even de fokkers en eigenaren bij de merrie. Fokkers-eigenaren even graag bij de merries. Nummer 281, Yveske Vriesenhof. De Pierke Duitsen. Gefokt bij Margriet Upkes. En in eigendom van Vrolijk uit Ommeren. Van harte gefeliciteerd. 283, Davina S.G. De nieuwe modelmerrie Johannes K. Jasper. Gilliam Hennaert heeft hem gefokt. En is in eigendom van Pietie van den Berg uit Slappeterp. Nummer 285, Grietje Geertje van het Lietsgrons. Johannes Keer Tjalke, gefokt en in eigendom van J. Boonstra, Helkema. 286, IKT van Sessing, kroon AAA. Maar nu model AAA. Omer Keer Ulrik. Gefokt en in eigendom van Tank uit Vragender. 288, Hilsje van de Kleiterp. De nieuwe modelmerrie uit Johannes Maal Theeuwers. Gefokt bij combinatie de Vries, Wommels en in eigendom van Elzinga de Vries, Slappeterp. Krijgen we nummer 289, Gucci M.
Vanmorgen nog Kroon triple A. Nu model triple A. Alwin keer Deutschen. Gefokt bij M. Michiel in Deurningen en in eigendom van H. Blom in Weijen. Dan krijgen we 293, Diamant M. Model triple A inmiddels, Julius keer Heitse. Gefokt en in eigendom van M. Michiel in Deurningen. Dan krijgen we 294, Femke van het Kemke. Kroon dubbel A vanmorgen nog, maar nu model dubbel A. Omer keer Anton. En gefokt en in eigendom van M.J. Vriese uit Nede. Fokkers, eigenaren, van harte gefeliciteerd. Na deze groep krijgen we de volgende groep. En dan maakt de jury bekend welke paarden doorgaan naar het kampioenschap voor 7 jaar en ouder. Een prachtige groep merries. Wat doen we, Rijn? Zetten we de eigenaar even in het midden hier? Of het eruit uit de baan? Even in het midden, hè, van de baan. Ja, we blijven allemaal staan. Eén clubje bij elkaar. Als we gaan, dan gaan we allemaal. Nee, even allemaal hier in het midden. Dan maken we even een... Gefeliciteerd. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. En geniet nog even van jullie mooie fokproduct. Eigendom. Sommigen zelfs gefokt en nog in eigendom. Van harte gefeliciteerd. En geef deze merries een geweldig applaus. En natuurlijk hebben we een muziekje eronder. Van mij zit er wat water in de boksen, heb ik het idee. Mag wel harder hoor. Kampioenschappen en modelverklaring, daar willen we muziek bij. En dan kijken we even naar het voorterrein of wij al de volgende paarden hier
in nabijheid hebben 297, 298, 299, 300, 301, 302 en 316. ...297, 298, 299, 300, 301, 302 en 316 willen we graag in de vooropstelling. En als ze die daar hebben, dan mogen jullie, mits de ringmeester toestemming geeft, dan mogen jullie naar binnen komen. 297, Hanna van de Dembro Stables. Op dit moment nog kroon triple A. Johannes keer Jorn. Gefokt in een eigendom van de Dembro Stables. Mierlo komt nu binnenstappen. Dan krijgen we 298. Hadewig van Bommelstein. Elias keer Alwin. Gefokt door J.J. van der Meulen, Haske Horne en in eigendom van Nienke Schralen uit Oude Haske. Dan krijgen we 299. Hulkje van de Kroeze Beemke. Jurre keer Maurits. Oh, Jurre keer Wiert, sorry. Fokker-eigenaar A.O. Dekker uit Bakkeveen. Dan krijgen we nummer 300. Hiske van Galinga-Staten. Jurre keer Tjalle. Gefokt door Oosterhaven Sum. En in eigendom van Geert Oosterhaven in Sum. Dan krijgen we 301. Imke van het Veldzicht. Alwin keer Dries. Gefokt in een eigendom van A.M. Timmermans de Vries uit Wijk en Aalburg. Dan krijgen we 302. Indie C. van de Weidewormer. Gefokt in een eigendom van Ed Constant Kwadijk. En dan krijgen we 316. Famke van de Dembro Stables. Alwin keer Beert. Gefokt door de Dembro Stables en in eigendom van J. van Tunen uit Raalte. Dat was nummer 316. En als de laatste de baan verlaten heeft, dan mag de eerste nummer 297 weer in draf binnenkomen. ...297, Hanna van de Dembro Stables. Johannes keer Jorn. Gefokt in een eigendom van Dembro Stables, Mierlo. 297. Krijgen we 298 binnen. Hadewig van Bommelstein. Elias keer Alwin. Gefokt bij J.J. van der Meulen, Haske Horne. En in eigendom van Nienke Schralen uit Oude Haske. Nummer 298. En zoals ik het net al zei, de kandidaten voor vanmiddag 4 jaar en ouder kampioenschap halen wij zo uit deze 2 groepen. 4 merries zullen daarvoor aangewezen worden. 299, Hulke van de Kroeze Beemke. Jurre keer Wiert. Gefokt in een eigendom van A.O. Dekker uit Bakkeveen. Krijgen we nummer 300. Hiske van Galinga-Staten. Jurre keer Tjalle. Fokker Oosterhaven Tsum. Johan en
in eigendom van Geert Oosterhaven uit Zum. Nummer 300. Ja. 301. Ime van Veldzicht. Alwin keer Dries. Gefokt en in eigendom van A.M. Timmermans de Vries uit Wijk en Aalburg. Krijgen we 302. Indie C van de Weidewormer. Omer keer Dries. Gefokt in eigendom van Ed Constant uit Kwaadijk. Nummer 316, Famke van de Demro Stables. Alwin keer Beert. Fokker Demro Stables Mierlo. En in eigendom van J. van Tunen uit Raalte. En dan hebben we de tweede groep ook gehad. En Fokkers-eigenaren, houdt u zich al paraat om misschien zo wel plaats te nemen naast uw nieuwe modelmerrie. En 316 is ook binnen. Dan hebben we de groep weer compleet. Prachtig. Zo kan het verkeren voor een half uurtje terug nog. In een dikke regenbui en nu een prachtig zonnetje op deze merries. Weer een hele mooie collectie. En de jury bekijkt ze nog even een keer goed. Maar volgens mij zijn ze eruit en geef ik het woord aan Sabine Zwaga. Ja, en dan het tweede gedeelte van de merries die aangewezen zijn voor de modelverklaring. Een hele mooie opbrengst in de eerste groep. En ik weet niet hoe het met u zit, maar wij krijgen hier kippenvel van deze prachtige rasvertegenwoordigers hier in de baan. En ja, dan moeten ze nog een keertje bewegen om te kijken of ze ook modelwaardig zijn. En dat is altijd een heel spannend moment. We zullen ze weer één voor één op catalogusvolgorde toelichten, of tenminste de uitslag geven, want toegelicht zijn ze al vanmorgen. We beginnen bij catalogus nummer 297. Hele correcte merrie met goede rasuitstraling, opvallend goede stap. En een merrie die zich in draf voldoende presenteerde, waardoor ze vandaag model wordt verklaard. Nou, als we het over rasvertegenwoordigers hebben, dan staat hier een merrie die aan het ideaalplaatje voldoet. Heel sprekend hoofd, veel behang, mooie halsvorm, sierlijke belijning. Merrie die
ook correct is in stap en draf en vanaf vandaag door het leven gaat als modelmerrie. Dan verder met catalogus nummer 299. Een merrie die zeer goed in het model staat, correcte bovenlijn, goede kruisligging. Merrie die ook opvallend goed draaft. Model. Catalogus nummer 300. Diep zwart van kleur, hele goede bovenlijn, goede romprichting. Ja, en dan als je ook al kroon bent en je hebt voldaan aan de sporteis, dan word je vandaag model. En dat geldt ook voor catalogus nummer 301, model. Catalogus nummer 302. Grootramige merrie, goede bovenlijn. Merrie die goed stapt, goed draaft en vanaf vandaag model is verklaard. En ik laat u niet langer in spanning, ook nummer 316 wordt vandaag model. Van harte gefeliciteerd met de behaalde resultaten. Uit deze kerstverse modelmerries kiezen we 4 merries uit die deelnemen aan het kampioenschap 7 jaar en ouder. En dat zijn de nummers 283, 286, 298 en 299. Dat was mooi. Nogmaals, de nummers die uitgenodigd zijn voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. 283, 286, 298 en 299. Een prachtig resultaat natuurlijk. 297. Hanna van de Dembro Stables. De Johannes K. Jorn. Model verklaard. Hadewig van Bommelstein vandaag. Model verklaard. 299. Hulkje van de Kroesebemke. Model verklaard. Nummer 300. Hiske van de Galinga Staten. Model. Imme van het Veldzicht, nummer 301, model. 302, Indy C. van de Weidewormer, model verklaard. En 316, Famke van de Dembro Stables, eveneens model verklaard. Een prachtige collectie. En daar maken we natuurlijk weer even een paar hele mooie foto's van. De bloemen worden uitgedeeld aan de fokkers en eigenaren. En 283 en 286 en 298 en 299 zien wij terug vanmiddag voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Gisteren hebben zich daar ook al 2 3-jarige merries geplaatst voor dit kampioenschap, het alheeldag kampioenschap. En nu gaan we zo nog over naar de 4 tot 6-jarige
kampioenschap. Als eigenaar komt u even in het midden staan. Kunt u uw paard nog even mooi aanschouwen vanuit het midden. Gaan we even een beetje bij elkaar staan in het midden. En dan gooien we weer een mooi muziekje onder. En op aanwijzen van de ringmeester stappen wij mooi rond. En geven deze modelmerries, Kessen voor modelmerries, nog even een applaus. Dat hebben ze verdiend. Wat een geweldige paarden. Vandaag hier naartoe gekomen als kroonmerrie en je gaat naar huis als modelmerrie. Wat wil je nog meer als fokker en eigenaar om in het bezit te zijn van zo'n prachtige merrie? Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. Dan gaan we nu over, het staat later in het programma, maar dat gaan we dus nu doen. De jongfokker van het jaar. En daarbij vraag ik Merle Slagers even om naar het midden te komen. Merle, je mag naar het midden komen. Ja, het Jong KFPS natuurlijk een bloeiende vereniging. Je kunt daar lid van worden tussen de 16 en 35 jaar. En je betaalt slechts €20 contributie. En ik kan u vertellen, ze doen heel veel activiteiten in het jaar rondom. Zowel beoordelingen, maar ook andere uitjes doen ze. En ze hebben natuurlijk ook een mooi initiatief genomen om een jong fokker van het jaar elk jaar in het zonnetje te zetten. Een vereniging met meer dan volgens mij 700 leden in het binnenland. En misschien ook nog wel wat buitenlandse leden erbij. Wat dat betreft is het Jong KFPS ook al internationaal. Ik denk, Merle, dat jij gaat vertellen wie de jong fokker is. Heb ik dat goed, Merle? Goed zo, dan geef ik jou de microfoon. Goedemiddag allemaal. Dit jaar mag ik namens het Jong KFPS de jonge fokker van het jaar 2025 bekendmaken. Dit is een stimuleringsprijs waarbij wij een dekking ter waarde van €1000 gesponsord door het KFPS weg mogen geven. Het Jong KFPS is een vereniging dat jongeren tussen de 16 en 35 jaar probeert te enthousiasmeren voor zowel de sport als de fokkerij van het Fries paard. Dit doen wij door middel van het organiseren van vele activiteiten. Denk daarbij aan lezingen, clinics, discussieavonden, maar ook excursies in binnen- en buitenland. Wij vinden het dan ook erg mooi om te zien dat er ook veel jongeren actief zijn binnen de fokkerij.
Er zijn weer veel jong KFPS-verenigingen op de keuringsbanen verschenen. En ook zijn er ster- en kroonmerries gefokt door jong KFPS-leden. Dan ga ik nu over naar de bekendmaking, want het gaat niet te lang het paard verklapt het misschien al wel. De jonge fokker, haar succes, begon vorig jaar hier op de centrale keuring. Een merrie werd voorlopig kroonverklaard en mocht meedoen aan het kampioenschap. Kort na de CK werd deze merrie een AAA-score behaald in de ABFP-test en is hierdoor definitief kroon geworden. Het succes zette zich voort doordat er ook 2 stermerries aan dit rijtje toegevoegd mochten worden. De merrie die we hier in de baan zien is Zwanenblom van de Luts. Deze merrie is kroon AAA. De naam zegt het denk ik al, jonge fokker van het jaar is geworden Emma van der Woude. Emma, van harte gefeliciteerd. Emma, we willen jou graag even in het midden hebben. Jong fokker van het jaar. Jan Wietse, kom er ook even bij. Geweldig. En misschien, heel misschien, is de toekomstig jongfokker van het jaar er ook al wel weer bij. Prachtige dekking gewonnen ter waarde van €1000. De felicitaties van de voorzitter. Prachtige merrie bij haar ook. Zwanenblom van de Luts, de kroon AAA merrie van Marcus. Heeft gisteren ook meegedaan aan de Friso Florian bokaal. En natuurlijk willen we Emma even mooi op de foto. Emma, we willen even jou met Jan Wietse en Jan Merle erbij. Met z'n allen even bij elkaar. Jan Wietse ook. Je mag ook even op de foto, Jan Wietse. Een geweldig portret, geweldig. Een mooi momentje. Jongfokker van het jaar, Emma van der Woude. Trots naast haar merrie. En ze gaat nog even een ereronde maken. En dan doen we even een muziekje onder. En dan gaan wij genieten van onze Emma van der Woude, fokker van het jaar, jong KFPS. Geef haar een applaus. Nog een keer een applaus voor Emma. Jongfokker KFPS van het jaar 2025. En als u ziet, kleine Jantje bekijkt toch al eens even de baan. Die denkt, hier ga ik later ook lopen, denk ik.
Geweldig. Voor een goed uur terug dachten we nog, komt dit goed met het weer? Nou, het kan niet mooier. Onder een stralende zon hebben wij genoten van onze jongfokker van het jaar, KFPS, Emma van der Woude. Van harte gefeliciteerd. Even voorzichtig, even rustig uitstappen. Dankjewel. Even afscheid nemen van de merrie. En nog heel veel succes in de toekomst met jullie fokkerij. En dan geef ik nu het woord aan Henk Dijkstra. Dankjewel, Dick. Ja, dames en heren, we hebben een heel aantrekkelijk onderdeel van de centrale keuring aanstaande. Het kampioenschap Friese merries voor de Sjees. De jury die is er klaar voor, die staan hier al in de piste. De dames Veenstra en Slootjes en de heer Lammertel, de voorzitter van de SAS, de Stichting Aangespannen Sport, die gedrieën gezamenlijk dat kampioenschap gaan bepalen. 9 combinaties aan de start zo dadelijk en ik stel ze aan u voor bij binnenkomst. Mag ik u voorstellen aan de eerste combinatie. U hebt het silhouet van de menner wellicht al herkend. Ik heb het natuurlijk over Henk Hammers. En hij presenteert Wende van de Zonne van de hengst Alwin 469. En die is van Rosanne Palermo in Erie in USA. 178, Wikker de Wik van Hielpen. Die is van de hengst Torben. Die is in eigendom bij Jilles en Marit de Vries uit Hinderlopen en die wordt gereden door Marit de Vries. Vervolgens 98, Bernau van de Herdershoeve en die is van Johannes 484 van de maatschap F&J Herder uit Wijnjewoude en die wordt gereden door Jimte Okkema. 127, Vokelien van de Wikkesliede en die is van Mewes 437 en die is van Stefanie Dietrich in Meinershagen en die wordt gereden door Esther Liano. 85, Hovenierswester Anneke van de hengst Pier 448, stoeterij Hovenier Wester, de eigenaar in Tjerkgaast en gereden door Linda Wester. 307, Marie-José van de Noesterhoeve, 304, herstel, 304, Marije José van de Noesterhoeve en die is van Ulbron 502 met in de sjees eigenaar-rijder Pieter Okkema. Vervolgen we met 203. Wieke van Buma, die is van Alwin 469 en die is van Ali Buma en Liekele Hoekstra in Oosterzee. En die wordt gereden door Richard Hofstra. 25, Ikje van de Wolwaren en die is van Nane 492 in eigendom bij mevrouw Vaatstra van der Ploeg in Oudega. En hij wordt gereden door Sieberen Minkema. En 166 met aan de leidsels Jelmer Chardon stel ik u voor aan Kaatje van den Neshoeve. Eveneens van Nane 492 en die is van Dirk de Groot in Wervershoof. En dat is het hele veld compleet. De jury onder voorzitterschap van Lammertel. En het gezelschap wordt gecompleteerd door Jenny Veenstra en Jolanda Slootjes. Waarvan nu de inspectie in gang gezet wordt. Een prachtig deelnemersveld. Allemaal fraai uitgedost in die mooie traditionele Friese kostuums. Een plaatje wat op zo'n centrale keuring van onze koninklijke vereniging, het Fries Paardenstaanboek, natuurlijk volledig tot zijn recht komt.
We zijn een rijke vereniging van tradities en daar hoort zeker de Friese sjees, de Friese kostuums, die horen daar zonder meer bij. En we zijn ontzettend blij dat we u vandaag hier iets van kunnen laten meemaken. Belangrijk onderdeel, de inspectie. Vandaar ook dat de volledige jury die inspectie voor zijn rekening neemt. In tegenstelling tot gewone wedstrijden waar geen kampioenschap op de rol staat. Dan is de rol van de arbiter ook meestal degene die de inspectie verzorgt. En blijven de dienstdoende juryleden vervolgens gewoon hier in de midden van de piste opgesteld staan. Uiteraard aan alle deelnemers het vriendelijke verzoek om elkaar vooral de ruimte te bieden. We hebben een prachtig mooie, royale en ruime piste. Alle gelegenheid om uw kampioensaspiraties optimaal tentoon te spreiden, zou ik willen zeggen. Een zeer kleurrijk gezelschap. En we zijn natuurlijk heel benieuwd naar de verrichtingen van al deze potentiële kampioenspaarden. Uiteindelijk zal de huldiging uiteraard straks aan het slot van deze wedstrijd 1 ten deel vallen. En dat wordt de nieuwe kampioen van de Merries 2025. Als je er dan zo achter eens even langs loopt, dan zie je allemaal strak gespannen gezichten, vol concentratie. Want nu moet het gebeuren natuurlijk. Deze schitterende entourage hier bij Manege Gaasterland met die fantastische bodem. Alle mogelijkheden om jullie paarden optimaal aan de jury te tonen. Wat een rijkdom aan cultureel bezit hier vanmiddag in Harig te bewonderen. En onze ringmeester Harm van der Meulen, die heft zijn hoed en dat betekent dat de wedstrijd los is gebarsten. En hou voldoende afstand, let op elkaar. En neem vooral ook de ruimte. Bied de paarden optimaal de gelegenheid om hun talenten te tonen. We willen graag een mooi, niet te snel tempo zien. Dat die paarden ook de gelegenheid krijgen om hun talenten volledig mooi op eigen benen te tonen. We zien natuurlijk graag een mooi rijk front, een mooi grijpend voorbeen met veel knieactie en daarbij natuurlijk een aansluitend sterk ondertredend achterbeen. Dat is waar het in deze wedstrijd op aankomt. Felle strijd en met Henk Hammers aan het hoofd gaan we van hand veranderen. En let op, we zijn aan het hand veranderen. Allemaal op de linkerhand intussen aanbeland. Als ook Jelmer Chardon van hand is veranderd. En kijk die felle strijd eens even aan. En u hebt natuurlijk wellicht zelf al een favoriet uitgekozen. En natuurlijk is applaudisseren van harte toegestaan. Want de strijd is in een beslissende fase aanbeland. Opstellen 91,
166, 25 en 203. 91, 166, 25 en 3. ...304, 98, 127 en 85. Ik herhaal. 304, 98, 127 en 85. ...304 en 178. Uiteraard, ten alle tijden is een kampioenschap niet in één keer beslist. Dat betekent natuurlijk dat we een hele spannende finale tegemoet kunnen zien. Want we gaan overrijden tot en met Richard Hofstra tot en met 203. Die 4 heren, Henk Hammers, Jelmer Jardon, Sibere Minkema en Richard Hofstra, zij gaan bepalen in deze allesbeslissende finale wie hier het goud gaat grijpen in deze finale. Wordt het Wenne van de Zunne? Wordt het Kaatje van de Neshoeve? Wordt het Iekje van de Wolwarren? Of wordt het Wieke van Buma? U mag aanmoedigen, dames en heren. Doe maar even lekker mee. Wie is uw favoriet? De applausmeter staat aan. Kijk ze eens rijden voor wat ze waard zijn. Alle 4 routiniers in deze sport. Ze weten dat de prijzen nu in deze finale verdeeld gaan worden. De strijd is spannend. En we komen zo langzamerhand in de buurt van een beslissing. Kijk eens wat de support langs de kant. De kampioen is Henk Hammers met 91. En dan het zilver, dat gaat naar Siberen Minkema. En het brons, dat is voor Jelmer Jardon. En tenslotte, bijzonder eervol toch, ook in deze overkamping, Richard Hofstra. Wende van de Zunne, die Dekselse merrie van Rosanne Palermo met zijn vaste trainer en rijder Henk Hammers, die grijpt hier het goud, dames en heren.
En dan gaan we natuurlijk over tot de huldiging. En de voorzitter van de vereniging Het Friese Tuigpaard, Mechtelt van der Kooi, die mag de kampioen de eresjerp uitreiken. En natuurlijk een brede glimlach op het hoofd van Henk Hammers. Gisteren hier al heel succesvol met de winst. En dan vandaag herhaalt hij dat kunststukje met die Dekselse Wende van de Zonne, die al zoveel ereprijzen heeft vergaard in zijn loopbaan in de tuigsport. Nou, voordat we gaan luisteren naar het volkslied, Henk, toch even een korte reactie. Dit is jouw tweede succes dit weekend. Je hebt wel eens dagen dat het iets slechter verloopt, denk ik. Dankjewel. Nee, dat klopt. Ik heb wel eens dagen dat het ook minder gaat. Gisteren liep natuurlijk hartstikke best met Lopke. En nu met Wende wisten we natuurlijk wel dat we niet kansloos waren. Maar goed, je hebt te maken met tegenstanders. En dus je kent het niet altijd inschatten. Maar Wende hebben dit jaar natuurlijk fantastisch gedaan. Kampioen open klasse, sportmerrie geworden. En dan nu kampioen fokmerries is toch wel de kers op de taart. Nou, geweldige, imponerende seizoensafsluiting voor Henk Hammers. En om natuurlijk deze... En de overige prijzen worden natuurlijk nog even uitgereikt. Dan gaan we nog eventjes in het gelid allemaal. En u gaat natuurlijk zo dadelijk allemaal even staan. En dan gaan we ons opmaken voor een grootse huldiging. Voor een werkelijk grootse merrie. Wende van de Zonne. Maar we wachten uiteraard even het moment af dat alle deelnemers hun prijzen in ontvangst hebben genomen. Van de voorzitter van de vereniging Het Friese Tuigpaard. Dank ook aan onze juryleden Jolanda Slootjes en Jenny Veenstra en voorzitter Lambert Tel. De voorzitter tevens van de SAS, de Stichting Aangespannen Sport. Waar de 3 disciplineverenigingen de samenwerking hebben gezocht en zich hebben verenigd in de SAS. De Hackney Club, de vereniging van tuigpaarden bij het KWPN en natuurlijk ook de rijders van het Friese Tuigpaard. Ja, dat heb je met een groot deelnemersveld. Dan duurt het even voordat alle prijzen zijn uitgereikt. Maar ik zei het u, zo'n traditioneel onderdeel op zo'n dag, die verdient ook op zijn traditionele wijze afgesloten te worden. Met onze fraaie, in Fries kostuum geklede lintendames. Waarmee ook stijlvol op dit moment de huldiging zijn beslag heeft gekregen. En als de voorzitter intussen ook weer met een gezwinde pas hier naar... Dan vraag ik Jeroen, heb jij het volkslied klaarstaan? Dames en heren, uw aandacht voor ons Friese volkslied. Dank u wel voor uw enthousiasme en het meezingen bij deze huldiging van deze fantastische nieuwe kampioen 2025. En ik zou zeggen, Jeroen, een passende muzikale ondersteuning. En een ereronde voor
Wende van de Zonne. Uiteraard voortreffelijk gereden door Henk Hammers. Kijk eens even, nu heeft hij zijn ritme te pakken. En hij heeft bewegingen in huis om van te watertanden. En dan komt hij nog een keer aan en dan staan we natuurlijk allemaal met een ovationeel applaus voor Henk Hammers en Wende van de Zonne. Het zilver, Siebren Minkema en Ike van de Wolwarren. Kaatje van de Neshoeve met Jelmer Chardon. Richard Hofstra. Pieter Okkema. Jimte Okkema. Esther Liano. Linda Wester. En Marije de Vries. En dan komt hij nog een keer zo dadelijk voorbij, dames en heren. Kijk hem eens genieten. Henk Hammers. En Siebren Minkema, ook hij geniet volop. En brons voor Jelmer Chardon. En natuurlijk de 4 finalisten, ook Richard Hofstra. Wat een fantastische finale. Dat was het kampioenschap van de Friese merries voor de Friese sjees. Een hoogtepunt tot dusverre in dit middagprogramma van het KFPS. En uiteraard ook applaus voor de overige combinaties die dit tot een fantastisch geheel hebben gemaakt. Dank voor uw enthousiasme en we gaan terug naar mijn collega Dick Brummel. Dankjewel Henk voor deze prachtige commentaar bij deze rubriek. Altijd weer een geweldig gezicht, de Friese merries. Voor die prachtige chasen. En dan gaan we over naar de volgende rubriek, de modelmerries. Presentatie modelmerries en willen we graag ook weer de jury in de baan. Zoals we de laatste jaren weten worden de modelmerries 1 voor 1 geshowd in de baan. Zowel mag dat aan de hand of in de lange lijnen. Daarna zullen ze allemaal rondstappen, worden ze voor de tribune opgesteld. En zullen ze een bos bloemen in ontvangst nemen met de eigenaren. En dan zal de jury vertellen welke 2 er naar de kampioenskeuring gaan. We kijken even naar de vooropstelling of daar al modelmerries klaar staan. Doe jij er ook wat? Kijk even naar de ringmeester Pieter. Of hij al modelmerries voor heeft staan.
Wat ons betreft mag de eerste binnenkomen. Het mooiste zou zijn wel op catalogusvolgorde 305. Altijd wel weer een leuk moment. De modelmerries. Vanmiddag hebben we de kerstverse modelmerries gezien, maar dit zijn de al wat oudere modelmerries. En als het goed is, dan krijgen we 305. Klopt dat, Rijn? Krijgen we 305 binnen? Ja, 305 komt binnen. En we hebben net natuurlijk de kerstverse jonge modelmerries gezien. Maar hier hebben we een oudere 305. Bijtske van Oostende, model Sport AA, Jerke keer Olof. Gefokt en in eigendom van Henk en Johanna Brinks uit Wapserveen. Bijtske worden aan de hand gepresenteerd door Tom Venema. 17 jaar oud. Het oudste paard hier op de keuring. En zo te zien staat ze er nog fris voor. Model geworden in 2017. Ze is fokdagkampioen geweest in 2017 bij de fokvereniging Wolvenga en omstreken. Haar moeder is dubbel preferent, oftewel kroonjuweel, geworden in 2025. Ze heeft inmiddels 6 nakomelingen. En zoals de familie Brinks haar omschrijft, het is een eerlijke, vrolijke merrie die graag wil werken. En dat zien we ook wel. 17 jaar oud en ze staat nog te popelen om zich even te laten zien. We stappen even een driehoekje om de bloebakken heen. En daarna gaan we in draf. 1 ronde. En dan mogen jullie de baan verlaten. Zo doen we ze allemaal. En daarna komen ze in de groep rondstappen. Worden ze even besproken. En maken wij 2 merries bekend die doorgaan naar het kampioenschap 7 jaar en ouder. 305 Bijtske van Oostende, model Sport AA. Jerke keer Olof. ...305 Bijtske van het Oostende, model Jerke keer Olof. 17 jaar oud. Gaan we naar de volgende kanjer in dit défilé van het allerbeste wat ons stamboek te bieden heeft. De parade van modelmerries. 306 is in aantocht. Verschrikkelijk fraai rastypisch bij de eerste aanblik. Deze Silke van de Ridderdiek, een dochter uit de combinatie Eibert 419 keer Wopke 403. Fokker-eigenaren, familie Duiven in Hartwerd. Ze wordt aan de hand gepresenteerd door Stal de Mersken. Ze is 12 jaar oud. Ze werd model verklaard in 2020 toen ze een veulen van 2 maanden aan de voet had.
Triple A-status dankzij de mentproef met 83,5 punt. 9 nakomelingen, waarvan 1 modelmerrie Vardau, die komt straks nog. 2 kroonmerries, Lieske en Sterre, 2 keer AA en 1 keer triple A. En daarmee is ze dit jaar prestatie geworden. Dit jaar een hengstveulen van Kanne en ze is drachtig van Sieberen 547. En uiteraard, ik zei het al, haar modeldochter Vardau gaan we straks nog bewonderen verderop in dit eredefilé van de modelmerries. In 2022 had ze op de centrale keuring een enterdochter Sterre van vader Auwert 514. Die reservekampioen werd bij de enters. En inmiddels is die Sterre kroon met een dubbel A achter de naam. Dat zegt toch wel iets over de fokkracht van deze Silke van de Ridderdiek. Ze heeft een gouden karakter, is altijd scherp en staat gelijk aan. Uitermate werkwillig, maar boven alles een fantastisch lief en aanhankelijk paard. Zeer mensgericht, houdt van aandacht en komt in de wei altijd gelijk naar je toe. En ze kan ontzettend genieten van een ritje voor de wagen in het vrije veld in de omgeving van Hartwer, waar ze gehuisvest is natuurlijk bij die trotse familie Duiven, eigenaren van 2 modelmerries. En kijk er nog eens bewegen. En zo mooi en rijk rastypisch voorkomen. Met een mooi front erop. Werkelijk waar, de koningin van de stal bij de familie Duiven in Hartwerd. Deze Silke van de Ridderdijk model met een AAA-status. En dit jaar dus prestatie geworden. Een prestatie van formaat. Dat kunnen we rustig concluderen. We gaan naar de volgende en die wordt uiteraard gepresenteerd door mijn collega Dick. Dan gaan we naar nummer 307 als het goed is. Romy H. van Twillens. Een model Sport Triple A Merrie. Gjalt keer Sapen. Daar staat ze. Het standbeeld. Romy H. van Twillens model Sport Triple A. Gefokt en in eigendom van Ger Boersma en Jacqueline Bijlaert. Inmiddels 12 jaar oud, model geworden in 2020. Triple A, dankzij 82 punten in IBOP. 6 nakomelingen. Zelf is ze opgeleid door Ger, Jacqueline en dochter Bernadette. De dressuur ZZ Licht loopt in het showteam Nemosbern, waar Romy een opvallende verschijning is. Verwantschap van 15,9, dus een laag verwante merrie. In combi met model, sport en triple A, een waardevolle merrie voor de fokkerij. En zoals we ook al aan de hand zien, en zo wordt zij ook omschreven door de eigenaren. Ze wil altijd werken, ze staat altijd aan, ze is bijzonder slim. Maar het allerbelangrijkste, ze is zeer eerlijk. Je zou er bijna een kind op kunnen zetten en hem mee wegsturen. Ze is stabiel, schrikt niet snel van spannende dingen en uiterst vriendelijk in de omgang. Met andere woorden, ze heeft een gouden karakter. Ger, Jacqueline en Bernadette beschrijven haar dus ook eigenlijk gewoon. Zij is de koningin van de stal. En ze schrijven het ook in een stukje. En natuurlijk wensen we ze dat ook toe, dat ze nog vele jaren plezier van deze prachtige, mooie model Sport Triple A merrie hebben. Romy H. van Twillens, Gjalt mal Sapen, zal zo overgaan in draf. En u mag haar rustig een applaus geven hoor. 307, Romy.
Als het klopt, dan zijn we nu in afwachting van de binnenkomst van 308. Renske Carmen van de Visserwei. Model Sport Elite Triple A. Carmen Renske van de Visserwei. Van vader Tjalke uit een Olof 315 moeder. Ze is gefokt door en in eigendom bij Elvera Scholten in Nijbeets. Ze wordt voorgesteld door het team van de Kadiek, onder leiding uiteraard van Tjalling de Boer. Ook deze Renske Carmen is op dit moment 12 jaar oud. Ze is model verklaard in 2020 en ze is inmiddels in de dressuur gevorderd tot het Grand Prix niveau. Ze heeft tot dusver 3 nakomelingen voortgebracht en is nu op dit moment drachtig van Nisse 544. Toch wel heel bijzonder, veulens op de wereld zetten en ondertussen ook nog Grand Prix worden met Henny Roffel. Toch wel heel opvallend. Dat zegt iets over de instelling van deze Tjalke Keer Olof. Ze heeft een IBOP achter haar naam staan met 84,5 punt. En uiteraard een bijzonder fraai exterieur. Anders dan loop je natuurlijk ook niet in deze ereparade van het beste wat ons stamboek te bieden heeft mee. U hebt haar kunnen bewonderen in de Frisian Proms op de Hengstenkeuring 2023 en 2024. En let wel, we hebben haar op deze centrale keuring al 3 maal kunnen huldigen als winnaar van de Xerxina trofee. Eigenaar en fokster Elvera omschrijft Renske Carmen als een karakter met een gouden randje. En voor haar veulens echt een supermoeder. Met haar prestaties echt een one-of-a-kind Friese merrie. Model, sport en elite met een AAA-status. Beter vind je ze nauwelijks. Een eresaluut voor Renske Carmen van de Visserwei. .309, Janneke van Dulven is vandaag niet aanwezig. Gaan we naar 310. 310, Yveske van der Klei, model AA, Beert keer Tjalke. Gefokt zijn in eigendom van de familie Braam uit Voorst. Tom Venema en Marvin Riepkema stellen deze prachtige modelmerrie voor. 10 jaar oud, model in 2022 geworden. Yveske heeft 5 nakomelingen en is nu drachtig van Tiemen 503. Ze heeft inmiddels ook een volle zus die model is. En een zus die kroon is AA. En een eerste premie sterzuster. Allemaal het Lopke Joukje Ster Preferent Prestatie. Yveske is in 2019 kampioen geweest bij de 4 tot 6-jarige stermerries op de Fokdag in Midden-Nederland. En bij de centrale keuring in 2019 mocht zij meedoen met de kampioenskeuring. Zoals de familie Braam haar omschrijft, een vriendelijke en makkelijke merrie in alle opzichten.
En ze wordt recreatief gereden. Altijd weer vlotdrachtig. En een goede moeder voor haar veulens. Yveske van der Klaai, model AA, Beertke Tjalke, wordt nu gepresenteerd hier in de hoofdring. Gaan we naar de eerste presentatie in de lange lijnen, als ik het goed heb. Naar de volgende kanjer. Een op- en top sportpaard 311 IRCC model sport met een triple A status. Dochter van Hessel 480 uit een Beert 411 moeder. Fokker Gert Sent in Netterden. In eigendom bij Yvette Pen in Heelweg. En ze wordt voorgesteld, en u hebt hem natuurlijk allemaal herkend, in de lange lijnen door Jasper van Manen. 10 jaar oud. Model verklaard in 2023. 4 nakomelingen, waarvan haar eerste 2 zonen ster zijn geworden. Simmermoon van de Lietse Generaal werd in zijn debuutjaar reservekampioen bij de Horses to Fly met Udo de Haan. Als 3-jarige won ze de FTC, als 4-jarige de Pavo Friso bokaal. Ze is 3 maal AAA onder het zadel, in het mennen en in het tuigen, respectievelijk met 89, 89 en 93 punten. Sport in de dressuur, ZZ licht en ZZ plus 35 punten in mennen dressuur. Daarnaast loopt ze graag in tuig. Een hele veelzijdige sportmerrie die nu in handen van de zusters Roling weer op het Nederlands kampioenschap mennen liep en in het najaar in het hogere werk in de dressuur gaat starten. Bijzondere anekdote. Op 3-jarige leeftijd werd ze niet opgenomen in het stamboek. Hoe schitterend is haar revanche geweest. Ze is een ontzettende, lieve, zachtaardige merrie die erg van knuffelen en appels eten houdt. Ze heeft een ontzettende werkinstelling. Of het nou aan de longe is, onder het zadel of voor de wagen. Ze blijft maar doorgaan op karakter. En ze biedt altijd meer aan dan gevraagd wordt. Naast een fantastisch sportpaard ook gewoon een hele beste moeder. Naast haar 1-jarige dochter Oudliek FLG loopt ook moeder Ulkje C naast haar in de wei. En het zet uit dit lijntje van Gert Sent allemaal toegankelijke en prettige paarden met extra inzet in het werk. En dan gaan we genieten van deze kanjer uit de sport. 3 AAA-scores in de dressuur, in het mennen en in het tuigen. Met Jasper van Manen in de lange lijnen.
Zo werden Friese paarden vroeger op fokdagen ook veel voorgebracht. Dat mocht toen nog. En het is prachtig om dat op deze manier, op deze centrale keuring, toch weer een stukje historie terug te kunnen bewonderen. Wat heeft ze nog een beweging in huis? Deze topper uit de fokkerij van Gert Sent. En het paard waarmee Udo de Haan grote triomfen heeft behaald. Uw applaus, dames en heren, voor deze kanjer bij deze modellenparade. Dankjewel, team Van Manen, in het bijzonder Jasper Van Manen. En er komt 313 binnenstappen, als het goed is. Bernau van Herdershoeven. Johannes Keer Stendert, gefokt in het eigendom van Fokke en Maaike Hedder uit Wijnjewoude. 9 jaar oud, model geworden in 2014. En een IBOP-score van 95 punten. ZZ Licht startgerechtigd met Marta van der Meulen vanaf zomer 2025 in de tuigsport met Imte Okkema. Ze heeft 3 nakomelingen. Haar tweede zoon Timo Ster werd aangewezen voor de voorrijdagen. Een bijzonder gebeuren was op het concours Siegerswoude vroegen Anneke en André van der Staal of Bernau met hun Fokke GPD samen in het span mocht voor de chase. Wij vonden dat prima, zij reden met veel plezier. Bij het uitspannen hoorden Anneke en André dat Benno nog nooit eerder in het span had gereden. Zo betrouwbaar is dus deze merrie. Fokke en Maaike rijden Benno deze zomer ook voor de wagen. Met een goud, eerlijk karakter. En voor een klein half uurtje terug liep deze merrie zelfs nog voor de chase in het kampioenschap. Wakkere, actieve merrie, die altijd wil je veel werken. Gemakkelijk in de omgang. Een lief karakter, geduldig en veel vertrouwen in haar gebruikers. Met andere woorden, het is gewoon een geweldig, fijn gebruiks- en familiepaard. Bernau van de Herdershoeven, Johannes Keer Stendert, 9 jaar oud. ...314. Vardau van Ridderdiek, model AAA. Een fraaie modeldochter van Epke 474
uit een Eibert 419. Moeder Silke van de Ridderdiek. Gevakt en in eigendom deze Vardouw door de familie Duiven uit Hartwerd. Inmiddels 8 jaar en vorig jaar model verklaard. Ik zei het u, 8 jaar jong, vorig jaar model verklaard. Ze vertoont heel erg veel overeenkomsten met moeder Silke. Hoewel die toch echt de koningin van de stal is, doet deze Vardouw niet heel erg graag voor haar onder. Ook deze Vardouw is zeer werkwillig en een fijn sportpaard. Zowel onder het zadel als voor de wagen. Zij heeft een fraaie IBOP-score van 86 punten. Intussen 3 nakomelingen. En de eerste werd dit jaar als ster met een eerste premie en mag zich ook presenteren op deze CK. Ze had dit jaar een merrieveulen van Wieboud 511 en ze is nu drachtig van Mans 543. Vardouw van de Ridderdijk, model Epke keer Eibert. En dan stapt inmiddels de volgende alweer binnen. 315. Elbrich van de Hendershoeve. Johannes keer Beert. 8 jaar oud. Vorig jaar op de centrale keuring model geworden. Tegelijk met haar nichtje Bernau van de Hendershoeve. Dressuur inmiddels Z2 met Marta van der Meulen. En sinds afgelopen zomer rijdt Fokke, de eigenaar, ook met haar voor de wagen. Gewoon lekker recreatief. Ze is al jong beleerd bij Stal de Mersken. En ze heeft inmiddels 3 nakomelingen. In november komen 2 hengsten, Ulbran en Martsen, uit de opfok. We zijn heel nieuwsgierig natuurlijk wat deze hengsten gaan brengen. Elbrich is op dit moment niet zelfdrachtig, maar heeft een draagmoeder. En volgend jaar mei hopen zij een veulen van Hilbert te krijgen. Een imposante merrie, een grote merrie. Maar een groot paard met een prachtig karakter voor groot en klein. En zoals ze er nu ook staat, ze is de koning van de stal en dat laat ze weten ook. En ze is nog wel eens een beetje ongeduldig als ze niet altijd haar aandacht krijgt. Nummer 315, Elbrich van de Hendershoeve, Johannes Keerbeert, 8 jaar oud. Z2 dressuur met Marta van der Meulen.
320. Maartje van Bangazaten, model Sport A. Van vader Tjalle 454. Uit een tamme 276 moeder. ...13 jaar oud. Een fokker Dick Rijding uit Tersoel. In eigendom bij Otto Agricola in Ter Itzart. Deze Maartje van Bangazaten is model verklaard in 2018. Ze werd in datzelfde jaar derde in de Pavo Friso bokaal in de dressuur. En ze komt uit de succesvolle fokkerij van Dick Rijding, die afkomstig is uit Merriestam 8. En ze schreef meerdere kampioenstitels op haar naam. En ze is vorig jaar aangeschaft door de man die haar hier presenteert, Reinder Agricola en zijn familie. En ze hopen hiermee een goede basis voor de fokkerij te hebben aangeschaft. En na een succesvolle sportcarrière met Thea Dijkstra, waarbij ze dus sport is geworden, is ze ingezet voor de fokkerij. Ze heeft inmiddels 5 nakomelingen en is momenteel drachtig van de hengst Alger 522. En er zijn enkele zeer interessante embryo's ingevroren. En Maartje loopt momenteel ook weer in de sport op Z-niveau. Dat was Maartje van Bangazaten in deze modellenparade. En hier hebben we dan ook een kersverse modelmerrie. Voor een paar weken terug model geworden in Denemarken. Gin af Finbo, model AAA, Nane keer Norbert. Gefokt in een eigendom van Helle Finbo uit Denemarken. En die is ook met de hele familie hier aanwezig. Zoals ik net al zei, ze is van enkele weken terug model geworden in Denemarken. Haar moeder is de modelmerrie en staat in de VS. Lisanne van de Olde met de Maarten uit de bekende fokkerij van Anton Schut. En volgens mij is die ook nog aanwezig.
volle zuster van Gin is Kroon Sport AAA. Gin heeft 2 nakomelingen, een merrie van Hilbrand en een hengst van Friso 518. En ze is op dit moment drachtig van Alger. Ze wordt omschreven als een prettige merrie, een werkwillige merrie, die altijd haar best wil doen. Een leergierig karakter. En nu met het modelpredicaat zal zij gebruikt worden voor de fokkerij. Opgesteld staat Gin af Finbo model AAA Nane keer Norbert. Speciaal uit Denemarken overgekomen. Gin af Finbo model AAA. En dan mag de groep weer binnenkomen. 1 stap. Graag allemaal weer 1 stap binnenkomen. En dan stellen wij ze zo op. Dan zal de voorzitter van de jury een klein woordje doen en zal bekendmaken welke 2 merries doorgaan naar het kampioenschap 7 jaar en ouder. Ze zullen in het algeheel besproken worden. Ze zijn al heel vaak besproken totdat ze model werden. Dus ze worden niet allemaal zo individueel meer besproken, maar in de groep. En dan zullen er dan 2 doorverwezen worden naar het kampioenschap 7 jaar en ouder. Jullie mogen opstellen. Dan geef ik zo het woord aan de voorzitter van de jury. En dan zullen er 2 merries bekendgemaakt worden die doorgaan naar het kampioenschap. En de fokkers
Eigenaren, u mag even plaatsnemen bij uw modelmerrie. Dus als u even klaar staat, komt u alstublieft gelijk mee de baan in. Een verzoek aan de fokkers en eigenaren van deze modelmerries. Even in de baan. En dan zal de jury bekendmaken welke merries doorgaan naar het kampioenschap. En dan geef ik het woord aan de voorzitter van de jury, Popke van der Meulen. Ja, dankjewel. Nou, een hele diverse groep van qua leeftijd, qua jong en qua statuur denk ik al we allemaal prachtige merries hebben gezien. Het is ook hartstikke mooi dat we hier weer terugzien op deze keuring en dat ze hun toch weer laten presenteren. Aan ons de eer om er 2 paarden uit te zoeken. Dat is natuurlijk niet makkelijk, maar voor ons is dat nummer 307 en 315 gaan mee naar de kampioenskeuring. 315. 307 en 315. Dankjewel, Popke, voor de uitleg. 307 en 315 zien we straks terug voor het kampioenschap. Dus 307 en 315 zien wij terug voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Daarbij aangevuld 283, 286, 298 en 299. De merries staan opgesteld, de eigenaren staan erbij. De bloemen worden in ontvangst genomen, de foto's worden gemaakt. Een mooi moment weer, de kroonmerries, of de modelmerries die opgesteld staan. Volgens mij zijn bijna de bloemen uitgereikt en de enveloppen. Voorzitter Ton Wortel doet dat. Volgens mij zijn we bijna klaar. En gaan we zo even nog genieten van een prachtige ereronde van deze modelmerries. Ik kijk even naar de ringmeester. Hoe ver zijn we? De mooie modelmerries staan opgesteld. De eigenaren mogen wel even in het midden komen. Even een stapje naar achteren, eigenaren. Komt u hier. En dan gaan we genieten zo met een geweldige muziekje eronder
van deze groep modelmerries. En het mag wel in draf hoor. Jussie C doet zo met de muziek mee. De modelmerries. Geef haar een applaus. Jussie C. Kom nog één keer voor de tribune langs. Hou hem vast, Jasper. Dankjewel. Dankjewel voor deze presentatie. En dan gaan we door naar het volgende onderdeel. Open klasse 2 spannen. Daarbij geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra. Op voorhand alvast een compliment aan de deelnemers aan deze rubriek dat u zo lang hebt moeten wachten omdat het programma iets uitliep. Op voorhand onze erkentelijkheid voor uw geduld. Ja, dames en heren, we hebben nog een prachtige afsluiting van het aangespannen gedeelte van deze centrale keuring in het middagprogramma. 6 tweespannen voor de Krompanelen Friese Sjees maken zo dadelijk hun opwachting hier in deze piste. Een prachtig podium voor de deelnemers en voor u als publiek. Een lust voor het oog. De jury is onderweg. De dames Slootjes en Veenstra en voorzitter Lammert Tel. Zij zijn verantwoordelijk straks voor de plaatsing in deze rubriek tweespannen van nationaal niveau. Dan gaan we naar de eerste combinatie die zo dadelijk binnenkomt. Ik heb het over Jasper van de Stjelpdiek en Alfier Woutman, respectievelijk van Norbert en Tjalle. In combinatie eigendom bij Elbert Wim Andela en Feike Holtrop. En hij wordt gereden door Feike Holtrop. Dan 184. GPD Aaron van Jouwe 485. En GPD Heine van Johannes 484 van de Friese Kraamstal van de Vierhoek en Sibrandenburen met aan de leidsels Augustinus Hoekstra. Dan met 18 aan de sjees. Murk van de Piekestjelp van Nane 492. En Vrijheid van de Stjelpdiek van IJssen 489. Van de combinatie Bauma en Andela uit Welsrijp, gereden door Elbert Wim Andela. Met 34. Stal Okkema's Kees, en die is van Schalke 397. En Stal Okkema's Wesley, en die is van Vonger 478. Stal Okkema in Brits wordt eigenaar en gereden door Jelte Hoekstra. Met 58. Falco VDK, die is van Tjalle 454, van Jelle van der Kooi. En Jesse van Bokkum, en die is van Tieme 503, van Bouke de Boer in Nes. En ze worden gereden door Jelle van der Kooi in Sint-Nicolasga. En last but not least, met 207 aan de sjees.
Meino, en die is van Reinder 452. En Wart, die is van Torben 466. Stal van Pa en Ma in Opeinde, gereden door Gerard Pama. Een stijlvolle afsluiting van onze aangespannen rubrieken hier op deze centrale keuring in 2025. En we hopen dat u alleen al geniet van de aanblik van al die culturele rijkdom die wij hier in Friesland met elkaar in stand houden. En waar we met hart en ziel aan verbonden zijn. De trots van Friesland, de tweespannen voor de krompanelen Friese sjees en de heer en de dame in traditioneel Fries kostuum, wat refereert aan de periode 1850-1860. In vroeger tijden het gala-rijtuig van de Friese boer. Die ging op zondag naar de kerk op deze wijze, of op familiebezoek. Een beeld uit vervlogen tijden en wij prijzen ons gelukkig dat we dat beeld nog altijd in ons midden hebben en dat het springlevend is zelfs. En laten we er met elkaar voor zorgen dat het behouden blijft. En de vereniging Het Friese Tuigpaard is daarin een bepalende factor. En het is verheugend om te zien hoeveel jonge mensen toch ook aan deze sport, in deze schitterende uitmonstering deelnemen. De wedstrijd is begonnen. Kijk en geniet, dames en heren, zou ik willen zeggen. We zoeken naar een ideaal tweespan. 2 gelijkopgaande paarden, met name ook in hoofdhouding gelijklopend en dan natuurlijk bij elkaar passend, ook qua type en zeker ook in de bewegingsvorm. Een mooi grijpend voorbeen met veel knieactie, een goed aansluitend en ondertredend achterbeen. De paarden het liefst de oortjes er mooi op. Dan hebben we een volmaakt beeld van een Fries tweespan voor de Friese sjees. Een ereparade als afsluiter van onze aangespannen 2 rubrieken hier vanmiddag. Het kampioenschap voor de merries hebben we gehad. En dit in stijl. Een afsluiting, een ereparade, een ere saluut ook aan onze Friese culturele rijkdom. Niets meer en niets minder. En dan kijk ik even naar mijn dienstdoende ringmeester. En onderwijl zijn Jolanda Slootjes en voorzitter Lammertel drukdoende om een juist klassement te produceren. En zijn ze van hand veranderd met Fijke Holtrop aan het hoofd. En let op. Schitterend zoals er gereden wordt, elkaar de ruimte biedend. Zo zien we het graag, zodat elk optimaal zijn paarden aan de jury kan tonen. Opstellen 67, 184 en 58. (18) 34 207. En hoewel wij een relatief niet al te groot deelnemersveld hebben, is de strijd nog niet gestreden.
En we gaan om het goud, het zilver en het brons nog een keer overrijden. En dan wordt het menens, mijn heren. Nu moeten de puntjes op de i worden gezet in de allesbeslissende overkamping. Het is aan Fijke Holtrop, Augustine Zoekstra en Jelle van der Kooi. Om die 3 ereprijzen, het goud, het zilver, dan wel het brons, om die te verdelen. En u mag uw voorkeur best laten blijken, dames en heren. Niks op tegen. Ik zei het u, een mooi front, gelijk oplopende paarden. Ook indien mogelijk gelijk opgaand in de bewegingsvorm. En mooi op eigen benen lopend in een niet al te hoog tempo, zodat die paarden volledig mooi op eigen benen hun talenten tentoon kunnen spreiden. En wordt het in dit geval, nu we in de beslissende fase zijn aanbeland, wordt het Fijke Holtrop of wordt het Augustine Zoekstra? Of grijpt Jelle van der Kooi deze kans aan om zijn positie te verbeteren? Ze rijden voor wat ze waard zijn. Dat mogen duidelijk zijn. En wie heeft de meeste sympathie? Kijk eens hoe ze strijden voor het eremetaal hier vanmiddag. Ja, en dan zie je dat zo'n overkamping wel degelijk effect heeft, want de winst die gaat naar 58, Jelle van der Kooi. En dan het zilver voor Fijke Holtrop en het brons tenslotte voor 184. Terwijl ze op gaan stellen, geef ik met alle genoegen het woord aan de voorzitter van de jury, tevens voorzitter van de SAS, Lammert Tel. Dankjewel, het was een beetje stuivertje wisselen, zoals dat heet, met het overlopen. We hadden een hele duidelijke kopgroep vandaag bij deze spannen. En we hebben gekozen om nummer 58 op kop te plaatsen. Had niet het meeste spektakel, maar wel het meest gelijkwaardige span, ook qua fronten. En er gingen heel mooi gelijk op. Ze waren het samen goed eens. En dat was voor ons de winnaar. En dat ging nu even ten koste van nummer 67. Die heel goed begonnen, maar toch een beetje water bij de wijn moesten doen met het overlopen. En nummer 184, dat zijn ook 2 paarden met heel veel macht en heel veel front. Maar het begon toch iets te rommelen met het overlopen. En dat was voor ons de overweging voor deze plaatsing. Dank u wel. Keurig verwoord. Dankjewel, Lammert Tel. En aan de voorzitter van het Friese Tuigpaard de eer om haar echtgenoot met de overwinning te feliciteren en de prijs te overhandigen. En dat zal niet zo vaak voorkomen, denk ik. Ja, wel dat hij wint, maar dan zit ze er meestal naast. Maar ja, vandaag is het te voet gesteld als stamboekdirecteur en natuurlijk ook nog steeds voorzitter van het Friese Tuigpaard, Mechtelt van der Kooi. Een prachtige strijd met toch een uiteindelijk verrassende winnaar. Vanaf positie 3 naar positie 1 klimmen, dat is een teken dat je de wedstrijd goed hebt ingedeeld en dat je in de finale daar dan ook de beloning voor ontvangt. Een hele mooie strijd.
En nadat al deze schitterende aanspanningen zijn voorzien van een fraaie prijs en een fraai boeket voor de dames. Felicitaties van stamboekbestuurslid Wim Baks. En met het vriendelijk verzoek aan Jeroen om er een passend muziekje voor de ereronde alvast klaar te hebben staan, gaan wij natuurlijk zo dadelijk als publiek al deze 6 combinaties nog eens onze dank overbrengen middels een ovationeel applaus wat mij betreft. Goed. De lintendames weer even in veiligheid. En als mijn ringmeester Harm van der Meulen de hoed heft, dan is de eer aan Jelle van der Kooi om deze ereronde met Falco VDK en Jisse van Bokkum aan te voeren. Jasper en Alvier met Feike Holtrop. En natuurlijk GPD Aaron en GPD Heine. Het brons. Dan Elbert Wimandela, Jelte Hoekstra en Gerard Pama. En dames en heren, uw applaus en waardering. En kijk die Jelle van der Kooi eens even genieten. Hij is zo trots als een pauw en dat mag, Jelle. De culturele rijkdom van onze Friese paarden, de chaisen en de dames en de heren in het kostuum. Dan komen ze nog een keer en zeker ook voor de aanstormende jeugd maak ik ruimte. En een blije Gerard Pama. Ze genieten allemaal of ze nou winnen of laatste worden. Ze beleven een ontzettende veel plezier aan deze sport. Dank, dank, dank voor uw enthousiasme. En deelnemers, nogmaals, heel, heel hartelijk dank. Dick, aan jou het woord. Volgende programma-onderdeel mag ik de dames Rinsema en Kamminga verzoeken om de piste te betreden. We zijn toe aan het uitreiken van de Xerxina-trofee, een jaarlijks gebeuren op deze centrale keuring. Niet nadat ik onze juryleden voor de tuigrubrieken uitzonderlijk mijn dank heb betuigd. Lambert Tel, Jenny Veenstra en Jolanda Slootjes, heel, heel hartelijk dank. Ik neem even het woord over van Henk Dijkstra, de Xerxina-trofee. In het leven geroepen door wijlen van Petra van de Heuvel.
Degene die Petra van de Heuvel kenden was een zeer enthousiaste Friese liefhebster. Veel betrokken geweest bij het Friese paard. En de prijs is ook genoemd naar haar merrie, die geboren is in 1969. Zij was iemand van keuren, sport, exterieur. Alles behoorde bij het Friese paard. De prijs is 3 keer gewonnen door Carmen. En dit jaar voor de 5e keer zal die uitgereikt worden. En daarbij geef ik het woord aan een van de dames, denk ik. Nee? Karen Bijaard, die is inmiddels al binnen met het paard. En de prijs wordt gewonnen door Grace Branda Hop, de Kroon Sport Elite AAA merrie Omerkeer Rindert. Eigenaresse is Nienke Schralen en die willen we graag in de baan hebben. Fokker Bert Hopster en Amazone Karen Bijaard. Jullie mogen allemaal even in de baan komen. Grace Brenda Hop, Kroon Sport Elite AAA. Omer als vader. Is nog maar net 7 jaar oud. Deze zomer werd ze met Amazone Karen Bijaard Sport Elite. Ze is niet voor niets vandaag op de CK, op de Fokdag van het Frieske Ruitlieden. In juni behaalde ze weer een eerste premie. Ze heeft vandaag geprobeerd om een gooi te doen naar het modelpredicaat. Maar dat is helaas nog niet gelukt. Maar wie weet is dat nog een latere bekroning op deze merrie. Dan mag je nog even een paar rondes de merrie voorstellen. En dan mag je hiervoor plaatsnemen. Grace Branda Hop, Kroon Sport Elite AAA. Een dochter van Omer. En de dames Dukke en Rieneke zullen de prijs nu gaan uitreiken. Dukke en Rieneke reiken de prijs uit aan Nienke Schralen, eigenaresse van deze prachtige merrie. Het is een wisseltrofee met een leuke geldprijs van €750. 3 keer gewonnen Renske Carmen, vorig jaar door Teunke van de Slachterdiek. En door deze prachtige merrie. En ik moet uit naam van Nienke zeggen dat dit een super combinatie is, denk ik. En dat zien we ook wel. Ze stralen het ook uit. Prachtige foto's. En dan gaan we zo even genieten van een hele mooie ereronde met een mooi muziekje eronder. Winnaar van deze prachtige trofee. Grace Branda Hop, Kroon Sport Elite AAA, een dochter van Omer, gereden door Karen Bijaard.
Van harte gefeliciteerd bij deze prachtige trofee. Nienke, Amazone en de prachtige Mary. En we wensen jullie nog heel veel succes in jullie sportcarrière. Dankjewel. En dan gaan we over naar het kampioenschap 4 tot en met 6-jarige stermerries. Kampioenschap 4 tot en met 6-jarige stermerries. Was even wat verwarring hoe het programma verder zou verlopen. Maar volgens mij gaan we nu over naar het kampioenschap 4 tot en met 6-jarige stermerries. Pieter, we laten de eerste 10 even binnenkomen en rondstappen. De eerste 10 binnenkomen en rondstappen even. De andere 10 wachten nog even. Nummer 200, Keetje van de Brillenhof. Ster, inmiddels kroon, of voorlopig kroon. Keetje van de Brillenhof. Hette keer Ulrik staat inmiddels in de baan. De eerste 10 mogen in de baan komen. We laten eerst de eerste 10 in de baan rondstappen. Daarna de volgende 10 rondstappen. En dan wordt bekend welke merries terug mogen komen voor draf. Nummer 200 staat inmiddels opgesteld. Keetje van de Brillenhof. Dan krijgen we 205. Laurine W. van de Sprong. De IJzer keer Beert. Dan krijgen we 206. Ja, jullie mogen gewoon rustig aanstappen. 205, 206. Lotte van de Bloemhof. Johannes keer Stendert. 210. Klaske van de Lage Landen. Alwin keer Onne. Dan krijgen we 215. Mette van de Wolwarren. Heike keer Maurits. Krijgen we 220. Mintje van Wetterzicht. Omer keer Tjalle. Krijgen we 222. Mare van de Boornwerd. Marcus keer Beert. Krijgen we 227. Maribel. Jouwe keer Duitsen. 228. Zie ik zo. Klopt dat? 228. Niente van de Valderse. Dat is de Nane keer Tieme.
En dan krijgen we 229 Mette van Raapshelle. Tiemen keer Maurits. Het kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. Ze worden eerst even in stap beoordeeld door de jury. En dan zullen we zo eerst ook de volgende groep in stap in de baan krijgen. We stappen nog 1 ronde door of... Nog 1 ronde doorstappen, jury, of ringmeesters. Ja, nee, hun laten ze eruit halen. Ik zeg. Ja, dat zei ik ook maar. We stappen 2 rondes. Kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. 2 rondes in stap. De jury bekijkt deze paarden. Dan gaan we zo de volgende groep van 10 rond laten stappen. En dan zal de jury bekend maken welke merries terug gaan komen om zich in draf te laten zien. Een grote groep merries. Vanmorgen veel rubrieken gekeurd in deze categorie 4 tot en met 6 jaar. En dan mogen jullie de baan verlaten en dan mogen de volgende 10 zo in stap de baan binnenkomen. En dan mogen de volgende binnenkomen. Als eerste komt binnen Romy uit de Grachten. Mathies keer Dries. ...231 is dat, dan krijgen we 235. De jonge Marcus keer Norbert. Simmer van Westervoort. Dan krijgen we nummer 236. Rianne van de Hegeterp. Auwert keer Epke. Krijgen we 241. Sinne Anke van de Schoolhene. Ime keer Gerben. Krijgen we nummer 244. Richtje van Oostenburg. Auwert keer Beert. Dan krijgen we 249. Pleun van de Pelingstuin. Tiemen keer Dries. Dan krijgen we 250 Renske Duitsen. De Jurre keer Tjalle.
Dan krijgen we 255 Sietske van de West-Friesenhof. Mathies, keer Meeuwis. 261 Smaragd van de Zomerstaten. Jouwe, keer Lodewijk. En dan krijgen we als laatste nummer 264 Rompje van de Vierhuizen. Willem, keer Alwin. Een hele collectie 4 tot 6-jarige merries. We stappen nog 1 keer rond. En dan ga ik zo informeren bij de jury welke van deze merries we zo terug gaan zien voor draf. En gaan voor het kampioenschap en het reservekampioenschap. De volgende paarden komen terug voor het kampioenschap. Nummer 200, 205, 206, 220, 228, 231, 244, 249, 255 en 261. Dat zijn de nummers die terug gaan komen voor het kampioenschap. En die gaan we één voor één zo gelijk in draf de baan in. Nummer 200, 205, 206, 220, 228, 231, 244, 249, 255 en 261. Dat zijn ze. Deze paarden krijgen we zo één voor één ronde dravend in de baan. Jullie mogen bij binnenkomst in de baan gelijk gaan draven. Dus nogmaals, 200, 205, 206, 220, 228, 231, 244, 49. Daar hebben we de eerste, nummer 200 komt binnen. Keetje van de Brillenhof. Het keer
Ulrik. ...205, Laurine W. van de Sprong. IJzen keer Beert. In eigendom en gefokt door Anita van Kempen Elberse uit Rijkenvoort. ...206, Lotte van Bloemhof. Johannes Kirstendert, gefokt door F. Bloemhof en J. Bloemhof... ...en in eigendom van H&F van Rossum uit Marem-Kessel. Dan komt binnen 220. Mintje van Wetterzicht. De vader is Omer, de moeder is Hildau van Wetterzicht. En deze prachtige merrie is in eigendom en gefokt door Margriet Griffioen en Gert van Dijkhuizen uit Vollega. Inmiddels 228 in de baan. Minte van de Valderse. Nane keer Tieme. Gefokt en in eigendom van LMTA van de Zee uit Dwingelo. ...231 inmiddels in de baan. Romy Juttegrachten. Mathies keer Dries. Gefokt en in eigendom van Schorthorst uit Soest. Nummer 231. ...244. Richtsje van Oostenburg. Auwert keer Beert.
Fokker A. de Hoek uit Drachtster Compagnie. En in eigendom van Tieme Visser uit Lunteren. ...2,49 in de baan. Pleun van Pelingstuin. Tiemen keer Dries. Gefokt in een eigendom van Turksema. Bakker en NS Gazendam. Vorenkamp uit Norg. Nummer 249. Tiemen keer Dries. ...255. Sietske van de Westfriesenhof. Mathies keer Meeuwers. Fokker en eigenaar S. Vriend Boekschoten uit Bakhuizen. Nummer 255. Sietske, Mathies keer Meeuwers. ...261. Smaragd van de Zomerstaten. Arend keer Lodewijk. Fokker-eigenaar Zomerstaten BV Mijnserensland. En dan mag de groep weer in stap binnenkomen. Dan mogen deze 10 weer in stap binnenkomen. En dan willen we de groep weer graag in stap in de baan. Nummer 200 mag binnenkomen, 205. 206. 220. Lange dag. Laat me zitten. 200, 205, 206, 220, 228, 231, 244 hebben we inmiddels binnen. 249, 255 en 261. Hebben we de hele club weer compleet. En wie wordt er kampioen? 4 tot en met 6 jaar.
En zoals u ziet, de jury bekijkt ze nog even weer. Volgens mij is de jury eruit en geef ik het woord aan de heer Jan Hellings. Ja, dankjewel. Nou, we zijn met een hele grote groep gestart. Dat betekent ook dat de kwaliteit in die rubriek de 4 tot 6-jarige sterren heel hoog is. Ja, dan moet je toch wel een selectie maken. We hebben ze eerst allemaal individueel laten rondstappen, hebben de typen en de bouw meegenomen. En dan maak je een eerste selectie. Dan hebben we uiteindelijk 10 laten overkampen in de draf. Ja, dat zijn allemaal toch paarden die heel goed in trastype staan, correct gebouwde paarden. Ook goed stappend, hebben we ook wel goed op gelet. En dan ook in de draf, mooi vertrekkend vanuit het achterbeen. Ja, dan zijn de verschillen niet zo groot, maar je moet dan toch een keuze maken. En dan gaan we toch voor de meest complete paarden. Ja, de ene is dan toch net iets luxer, de andere overtuigt dan net iets sterker in het achterbeen. We hebben het zo gemeen te doen. Reservekampioen van de 4 tot 6-jarige sterrenmeester hier op de Centrale Keuring 225 is nummer 200. Gefeliciteerd. En de kampioen, dat is een paard die ook heel ruim en makkelijk los door het lijf stapt. En dat zien we terug in een draf. Mooi erin klimt, heel ruim. Wegzettend voorbeen is en het achterbeen er goed aansluit. Mooi in balans is. En dus nummer 228. Gefeliciteerd. Reservekampioen 200. En kampioen. En kampioen 228. Reservekampioen Keetje van de Brillenhof, nummer 200. De jonge Hette uit een Uldrikmoeder. Gefokt door Wilms van de Meerakker uit Hunsel. En in eigendom van stoeterij Boszorg uit Sint-Antonius. En nummer 228, de kampioen 4 tot en met 6-jarige merries. Nienke van der Valdussen, Nane Keertieme, fokker-eigenaar L en MTA van der Zee uit Dwingelo. 228. Niente kampioen, 4 tot en met 6 jaar. En nummer 200, reservekampioen.
gaan we nog even genieten van een prachtige ereronde. Daar gaan ze nog een keer. En een applaus voor deze merries. En op naar straks het kampioenschap. Inmiddels al kampioen 4 tot 6 jaar en reservekampioen. Maar we gaan ze straks nog een keer weer terugzien. Samen met de 2 3-jarigen. En er zullen zo nog 2 7 jaar en ouderen bijkomen. En dan houden we 6 paarden over. Dan zou ik graag even Sabine in het midden willen hebben. Ach. Sabine is inmiddels in het midden en die geef ik de microfoon. We would like to welcome Deb Maas to the arena. Deb Maas, can you come here? Maas en de dochter. Ja. Hello. Hallo. Hi. Hi. Hello. Hello. What is this? So, it's wonderful that you are here, all the way from down under, to represent your late husband, Hans Maas. As you already know, I thought you would know, Hans is now posthumously honored with a silveren speld for his great services to the Frisian horse. And I'm now going to tell something about Hans in Dutch, so all the people can understand. Yes? Okay. Hans Maas was een toegewijde pionier en bruggenbouwer in de wereld van het Friese paard in Australië en Nieuw-Zeeland. Geboren in Amsterdam en later geëmigreerd naar Australië, wist Hans zijn technische achtergrond moeiteloos te combineren met zijn diepe passie voor het Friese paard. Vanaf de vroege jaren 80 was Hans nauw betrokken bij de Australian Frisian Horse Society, waar hij jarenlang als bestuurslid en voorzitter diende. Ook had hij zitting in de ledenraad van het KFPS. Zijn inzet richtte zich niet alleen op de fokkerij, maar ook op het versterken van kennis, kwaliteit en verbondenheid binnen de Friese paardenwereld in zijn nieuwe thuisland. In 1987 richtte Hans zijn eigen fokkerij op, Frieske Hinderstut. Onder deze naam fokte hij 13 Friese veulens, waaronder recent nog een merrieveulen van Teun 505, een kleindochter van de uit Nederland geïmporteerde stemmerrie Nienke Zee uit paard van het jaar Boukje Zee. Hans was dé schakel tussen het KFPS en de Australische fokkers en stond altijd klaar met kennis, enthousiasme en een warme glimlach. Hij was jarenlang een vertrouwd gezicht tijdens de KFPS Education Week in Nederland, waar hij kennis opdeed om die vervolgens in Australië te delen. Met een vertaalde presentatie in de hand trok hij vol enthousiasme het land door om uitleg te geven over keuringen en om mensen te motiveren hun paarden voor te stellen. Ook begeleidde hij jarenlang de uit Nederland overgekomen juryleden tijdens hun rondreizen door Australië en Nieuw-Zeeland. Voor zijn uitzonderlijke verdiensten voor de Friese paardenfokkerij buiten Nederland werd Hans in 2019 al onderscheiden met de Royal Frisian Pin. Na zijn overlijden eind vorig jaar werd zijn levenswerk op passende wijze herdacht. Tijdens de Australische keuringen van 2025 werd de
Maas Memorial Award in het leven geroepen, uitgereikt aan het beste veulen van de Australische Keuringstoer. Hans Maas was meer dan een fokker of bestuurder. Hij was een mentor, verbinder en inspirator. Een man met een groot hart voor mens en dier. Zijn werk heeft de Australische Friese paardenwereld blijvend veranderd en verrijkt. En als ultieme erkenning ontvangt Hans Maas postuum de zilveren KFPS-speld. Een eervolle bekroning op 40 jaar tomeloze inzet voor het Friese paard in Australië en Nieuw-Zeeland. So Hans Maas will now posthumously receive a silver speld for his 40 years of tireless dedication to the Frisian horse in Australia and New Zealand. Congratulations. Congratulations. Dankjewel, Sabine. Voor dit mooie verhaal over Hans Maas. De bruggenlegger in Australië en Nieuw-Zeeland. En dan geven we haar even een grandioos applaus met het prachtige span van Augustinus Hoekstra en de Landauer. Wat zijn nog even rondgereden. Een applaus. Prachtig gezicht met het zonnetje erop. Prachtig span. En zo zien we, maar dat weten we ook allemaal. Onze Friese paarden zijn internationaal. Van Australië tot Canada, tot Mexico, Brazilië. Noem alle landen maar op waar onze prachtige Friese paarden lopen. En dit waren de initiatiefnemers, de grondleggers van het Friese paard in Australië en Nieuw-Zeeland. Nog een keer een geweldig applaus. En dan gaan we zo over naar het kampioenschap 7 jaar en oudere merries. En dan stellen we even netjes op. Dankjewel, Augustinus, voor de prachtige aanspanning. En dat weten we dat het bij jou altijd in goede handen is. Heel verzorgd en netjes en prachtig spannen ervoor. Geef ook Augustinus nog even een applaus. Ja, je ziet wel, Augustinus is een tuiger. Hè? Moet nog even getuigd worden, zie ik wel. Dan gaat Augustinus nog 1 keer, dankjewel.
En dan willen we zo de volgende paarden in de voorrangsopstelling. 283, 286, 298, 299, 307, 315. En dat waren ze. Volgens mij staan ze al klaar op de brug. Op het voorterrein. ...283, 286, 298, 299, 307... Dat zijn de kandidaten voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Als u ze klaar hebt, Rijn, dan mogen ze wat mij betreft... Oh, we missen er nog 2. 1 ronde stappen. 1 ronde stappen. We zijn met niet zo'n grote groep. De jury is er klaar voor. Kom binnen. ...7 jaar en ouder... 283, 286. 283, Douina SG. Johannes keer Jasper. Gefokt door S. Gilliam Hernaert. En in de eigendom van Pitty van den Berg uit Slappeterp. 286, Ikke T. van Sessing. Omer keer Uldrik. Gefokt in een eigendom van Tank Vragender. Dan krijgen we nummer 298, Hadewig van Bommelstein. De jonge Elias uit de Sanne TT Alwin Merrie. Gefokt door J.J. van der Meulen uit Haskoorne en in eigendom van Nienke Schalen. 299, Hieke van der Kroeze Bemke. Een Jurre keer Wiert. Gefokt in een eigendom van A.O. Dekker uit Bakkeveen. En dan krijgen we 307, Romy H. van Twillens. De jonge Gjeld uit de Sapenmoeder. Gefokt in een eigendom van G.J.J. Boersma en J. Bijlaat uit Stegeren. En dan krijgen we nummer 315, Elbrich van de Herdershoeve. De jonge Johannes keer Beert. En gefokt en in eigendom van F.J. Hedder uit Wijnje-Woude. Dat zijn de kandidaten voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Jullie mogen even allemaal de baan verlaten en dan 1 voor 1 binnenkomen. Kampioenschap 7 jaar en ouder. Vandaag hier in Haricht, 13 september 2025. Wie wordt er kampioen hier op de CK? We beginnen met 283, Douina SG. Johannes keer Jasper. ...286 mag binnenkomen. 286.
Ike T. van Sessing. Omer keer Uldrik. Fokker-eigenaar tankvragender. Nummer 286. Omer keer Uldrik. ...298 Hadewig van Bommelstein. Elias keer Alwin. Fokker J.J. van der Meulen Haskehorne. Eigenaar NL Schralen uit Oude Haske. ...299 Hulkje van Kroeze Beemke. Jurre Keewiert. Fokker-eigenaar A.O. Dekker uit Bakkeveen. Nummer 299. ...307 Romy H. van Twillens. Geld keer Sapen. Fokker-eigenaar G.J.J. Boersma en bijlaat uit Stegeren. ...315 Elbrich van de Heddershoeve. Johannes keer Beert. Fokker-eigenaar F&J Hedder Wijnjewoude. Nummer 315 Johannes keer Beert. En dan mogen jullie weer in stap binnenkomen. In catalogus volgorde. En dan zal ik zo het woord geven aan de jury.
7 jaar en ouder. De modelmerries stappen weer rond. Welke 2 gaan er straks opnemen tegen de 4 tot en met 6 jaar en de 2 3-jarigen? Ik geef daarbij het woord aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel Dick. Ja, aangekomen bij het 7 jaar en oudere kampioenschap. We hebben 6 hele mooie merries in de baan. 4 kerstverse modelmerries en 2 merries die al model waren. Ik denk over het geheel gezien, mooie kwaliteit in de baan. De reservekampioen. Ja, dat is voor ons een merrie die goed in het rastype staat. Die een sterke bovenlijn heeft, ook goed gebouwd is. Laat ook een goede stap zien weer. En een krachtige draf met een goed achterbeengebruik. Voor ons wordt vandaag reservekampioen 7 jaar en ouder 299. Ja, en dan de kampioen. Kampioen voor ons, merrie die in de groep ook toont heel veel statuur. Heeft een heel correct exterieur. Stapt ook heel resoluut met een goede ruimte, goede kracht. In draf laat ze net ook weer een krachtige draf zien met een goed achterbeengebruik. Komt makkelijk in balans. Voor ons een hele complete merrie. Kampioen 7 jaar en ouder wordt 286. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Kampioen vandaag bij de oudere merries 286. IKT van Sessing en reservekampioen 299. Hulkje van de Kroeze Bemke. Twee prachtige modelmerries. En ik denk dat de tanks, die nemen volgens mij het kratje bier mee naar het middenterrein volgens mij. Nee, toch niet. Ze waren al in een feeststemming. Maar nu wordt het natuurlijk helemaal mooi. Kampioen 7 jaar en ouder. 286 IKT van Sessing. En reservekampioen 299. Hulke van de Kroeze Bemke. Fokker-eigenaar A.O. Dekker uit Bakkeveen.
286, kampioen, 7 jaar en ouder. En die merrie gaan we zo natuurlijk terugzien. IKT van Sessing, Omer Keruldrik. En de reservekampioen 299, Hulkje van de Kroezebemke, zien we zo ook terug. 2 prachtige modelmerries. En geweldig om te zien, de blijdschap. Rijn, heb je ze inmiddels klaarstaan? En dan gaat de duim omhoog. Dan gaan we natuurlijk na 4 dagen centrale keuring. Veel onder het zadel gezien, tuigen gezien, van alles gezien. De jeugd gezien op donderdag. En dan komen we vandaag, laat in de middag, begin van de avond, komen we bij het algemeen kampioenschap centrale keuring 2025 hier in Harig. Als eerste komt daarvoor in aanmerking nummer 111, de 3-jarige vorstin A van de Heemstede. De jonge Teun uit Amalia van de Heemstede, gefokt in een eigendom van J.G. Peek Lanser uit Houten. Dan krijgen we nummer 118, Troefke van Bijntamahoes. De Boetkeer Johannes, fokker-eigenaar J. de Boer Sibrandius. Dan krijgen we het nummer 200, Keetje van de Brillenhof. De Hette Keer Ulrik, fokker Wilms van de Meerakker uit Hunsel. En eigendom van Stoeterij Boszorg BV uit Sint-Antonius. Dan krijgen we Ninte van de Valdersen. De Nane Keer Tieme, gefokt in een eigendom van LMTA van der Zee uit Dwingelo. Dan stapt daar rond 286 IKT van Sessing. De Omer Keer Ulderik van de familie Tank uit Vragender. En het rijtje wordt gesloten door Hulkje van de Kroezebemke. De Jurre Keer Wiert, gefokt en in eigendom van A.O. Dekker uit Bakkeveen. De 3-jarige kampioen en reservekampioen. De 4-jarige kampioen en reservekampioen. En de 7 jaar en oudere kampioen en reservekampioen. 6 stuks houden wij over na 2 lange dagen keuren. Wie wordt kampioen en wie wordt reservekampioen?
mogen jullie de baan verlaten. En dan komen we 1 voor 1 in draf in de baan. Als die er klaar voor is, mag binnenkomen. Vorstin A van de Heemstede. Teun Keren Johannes. Fokker-eigenaar J.G. Peek Lanser uit Houten. Was de presentatie van nummer 111, krijgen we nummer 118. Troefke van Bentemahoes. Boet Keer Johannes. Fokker-eigenaar J. de Boer. Sibrandehoes. En natuurlijk mag u applaudisseren voor uw favoriet. Nummer 200, Keetje van der Brillenhof. Het Keer Ulrik. Willems van der Meerakker is de fokker van deze mooie merrie uit Hunsel. En de eigendom van Stoeterij Boszorg uit Sint-Antonius. ...228, Nienke van der Valdersen. Nane Keer Tieme. Fokker-eigenaar LNM en TA van de Zee uit Dwingelo. Krijgen we binnen nummer 286, Ike T. van Sessing. Omer Keer Uldrik. Fokkers-eigenaren, familie Tank uit Vragender.
299, Hielke van de Kroesenbemke. Jurre Keerwiert, fokkereigenaar A.O. Dekker uit Bakkeveen. En dan mogen jullie weer in stap binnenkomen. Een prachtige collectie paarden. 6 kampioenen zijn het in principe al. Kampioen, reservekampioen. Alle 6 hebben ze al een titel. Maar er kan er nog 1 titel bij komen en dat is kampioen centrale keuring 2025 hier in Harig. En reservekampioen. Wie gaat het worden? Wie zullen het worden? 6 stuks. Ik geef het woord aan de jury. Ik geef het woord aan Corrie. Ja, dankjewel Dick. We zijn aan het einde gekomen van deze centrale keuring. 3 hele mooie keuringsdagen gehad met heel veel kwaliteit. Zowel bij de veulens en de jeugd als ook vrijdag bij de 3-jarigen. Hele grote groepen met veel kwaliteit. Vandaag hebben we ook een topdag gehad met heel veel nieuwe modelmerries die allemaal goed in het type staan. Ook maar hele makkelijk bewegende paarden. En dan nu het kampioenschap van deze dag. Het spannendste moment. Maar voordat ik de kampioen en de reservekampioen bekend ga maken, wil ik eerst mijn collega's van vandaag en van gisteren bedanken voor de goede samenwerking. Ook verder het hele jurykorps, denk ik, die het hele voorjaar en de zomer op alle keuringen hebben klaargestaan. En ook met z'n allen de schouders er weer onder gezet hebben om alles goed te laten verlopen. Ik denk dat dat wel een heel groot applaus waard is. Ze staan er altijd maar weer en ze staan altijd klaar. Ik denk dat je van zulke vrijwilligers wel heel blij kunt worden als stamboek. Dan hebben we deze 3 keuringsdagen heel veel ondersteuning gehad van het secretariaat. Die dames staan daar allemaal. Die hebben heel veel werk verricht om alles goed te laten verlopen. Ook een groot compliment. Het is niet altijd makkelijk om alles in goede banen te leiden, maar goed gelukt. Ook de speakers en de ringmeesters van vandaag. Goed team gevormd met elkaar, denk ik. En heel fijn dat u hier allemaal vandaag aanwezig was met heel veel publiek en ook met veel enthousiasme. Dan gaan we ons nu weer richten op de paarden. 6 heel mooie merries terug voor een toch heel spannend kampioenschap. Merries die goed stappen, heel goed in het rastype staan, correct qua bouw zijn. Een groep die erg aan elkaar gewaagd is. We gaan een kampioen en een reservekampioen aanwijzen. En ik begin met de reservekampioen.
De reservekampioen is een heel rassig paard met een hele correcte bouw. Een actieve stap. En een draf met een heel krachtig achterbeen die veel balans ook laat zien. En ook veel zweefmoment. De reservekampioen van de centrale keuring 2025 is nummer 286. En dan nu het aanwijzen van de kampioen. Een merrie die een hele luxe rasuitstraling heeft. Goed gebouwd is, heel modern is, heel veel uitstraling heeft. Ook heel correct is in het beenwerk. Een goede stap laat zien. En in draf haar kwaliteiten heel goed toont met een hele lichtvoetige draf. Met veel souplesse, heeft niet heel veel tempo nodig, loopt mooi op eigen benen. Dat is een beweging zoals we hem graag zien. De kampioen van de centrale keuring 225 is nummer 111. Eigenaren gefeliciteerd met de kampioen en de reservekampioen en de andere eigenaren. En ook gefeliciteerd met deze toppaarden. Bedankt. ...286 Ike T. van Sessing, reservekampioen op de centrale keuring. De Omer Keer Ulrik van de familie Tank uit Vragender. En nummer 111 Forstin van de Heemstede. De Teun Keer Johannes van JG Peek Lanser uit Houten. Kampioen centrale keuring. Het is al aan de ereronde begonnen. Even rustig, dan pakken we haar weer. We gaan het nog even een keer proberen. Even uit rust. Misschien zelf even doen. Nummer 111, de kampioen centrale keuring. 2000. Geduld is een schone zaak. Zo zien we maar. Even geduld nemen. Nummer 111. Forstin A. van de Heemstede. Kampioen 2025. En de prachtige reservekampioen Ike T. van Sessing 286. De reservekampioen.
wel met die man, hè? Ja. Ja, die hebben we er ook bij. Show. Er zijn wel wat opvallen. Inmiddels zijn bijna de felicitaties in ontvangst genomen. En dan gaan we zo even mooi opstellen naast elkaar voor het Wilhelmus. De eigenaren feliciteren elkaar nog even. Het wordt elkaar gegund. Het staat dicht bij elkaar volgens mij. 2 prachtige merries. Een genot om te zien. We stellen ze even mooi op. De eigenaren bij de paarden. En dan gaan we het Wilhelmus. Even naast de paarden-eigenaren. En dan krijgen we het Wilhelmus. Dankjewel. En dan gaan we natuurlijk nog genieten van een prachtige ereronde met een geweldig muziekje eronder. En Corrie heeft het al verteld. Iedereen ontzettend bedankt voor de deelname natuurlijk. Vooral de deelnemers. Want zonder jullie hadden we geen centrale keuring. Maar ook de organisatie, het stamboek, de juryleden. Iedereen die meegewerkt heeft aan deze prachtige 4 dagen. Ontzettend bedankt. En iedereen wel thuis. En hopelijk tot volgend jaar. De kampioen 111. En dan krijgen we de reservekampioen nog 1 keer. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. Een einde aan een heel mooi keuringsseizoen, denk ik. Er staan nog een klein aantal keuringen op het programma. Volgend weekend hebben we alweer een prachtig evenement in Houten. Nederlands kampioenschap. Zeeuwse dressuur. Iedereen dank en iedereen wel thuis.